Goedemiddag en welkom op het Sjoekelaan in Frencher. De dag dat de 171ste PC verkeerd wordt op een, staat ze in het Nederlands zeggen, zonovergoten Sjoekelaan. Dat de meesten heerlijk genieten van de zinnen, maar ik van het keertsen. Dat de bal weer in de koepel hinget, in het tentje dat de permanente commissie zit. En de vraag is, waar krijgt die bal Joen om mijn nekken? Wordt het werd Jesse Steenstra, die het misschien zijn trilogie helpt, dit hier de allerbeste, het zien van de 15 partijen woen? Of wordt het toch een oor, een verrassing? We weten het nou nog net, we zitten in de laatste partij van de eerste omloop. En die eerste omloop, Bogusa. Fusic weer omheen, het handshake. De PC is los, maar deze man, Jan Nicolai, de opslager die van het laatste meedoet onder de PC Joert Arski neemt. En shot dat er een keersdeel aan lukt. De PC is wel los. Jan Nicolai, de man die de eerste slag maakt en misschien niet voor zwaar dat zijn parcours als eerste trok hit naar de tweede omloop. Sterker nog, dat bad ik op deze parcoursslag heel goed is van Hessel Posma. En derde wint het parcours maar 4 rijden en 6-2 van de parcours van Johan Sitma, Joram Elzinga en Jan Tiemen IJsma. Zij als eerste trok dus het parcours van Jan Nicolai naar de tweede omloop. Klaas Pier, Volkensma onder de opslag. Hij zit voor de tweede keer op de D, maar zijn parcours en slaat de bal nou ik boeten. En dat betekent dat zij de Ruudlissen, debutante parcours van Gerrit de Vries, Jeroen de Boer en Klaas Pier Volkensma. Hadden wel van 3 op 4 van de trein en zij is gelijk al op de D. Kamer nog waarom dat 4 van Fjouwer. Maar de parcours van André van Dellen, Pieter Jan Plat en Thomas Dijkstra. Hier toch terug naar de tweede omloop. 4 van Fjouwer, 6-2 de vastsprong van zijn parcours. Dit is Rick Minnesma, maar de opslag brengt hem voorin bij de man waar hij de hele wedstrijd al bij onder bakkeleien is. De man die eventjes waarom kwam op het keersveld, Hans Wassenaar. Maar hij gaat er voilà, de winnaar van Vrienden hier. Hans Wassenaar dan. Zijn parcours, maar Remmel Bauma en Kevin Jordi Hiemstra verliest in de hele wedstrijd een eerst voor. Ons 4 Fjouwer om het rijden. Toen werd het 4 van Fjouwer en 6-2 in het voordeel van de parcours van Steven Koster, Gerben de Boer en Rick Minnesma. Ze wonen dit seizoen al 3 haardklasse partijen. En binnen daar maar hier van de outsiders zitten in de goede helft van de lotting. En gaan dus ik terug naar de tweede omloop. We hebben trekken het doorhellen. Het rijden is zoals gelijk waar iemand eerst voor staat. In de trekken pak ik in. Zelfs 2 keer 6 Fjouwer voor, pakken we hem bijna net. Reken ik mezelf, ik kom iemand Fjouwer rijden, 6 Fjouwer voor, keers voorbij de middellijn. Ja, ik liet ze uit en gaat die boeten. Nou ja, dat zijn wel de slagjes. Als je die pakken, dan is de trekker oerhellen. En ja, ik heb dat zelf ook net in. Dus ja, wat dat betreft, hand in eigen boezem. Wie steekt nog wat on bakkeleien, maar Rick Minnesma, wie daar nog wat on? Ja, nou ja, je weet het, verbaal geweld. Is mooi, dat doe ik zelf ook heel goed om mij. Maar ja, daar ben ik bepaalde momenten dat het dan... Ja, ze zijn nog jong, dus ze weet nog net waar ze maar de grens loopt. Nou ja, dan mag je soms ik weer even wat van 7. Nou, dat kind, dat is prima. En daar hebben we het over een oor in, ander oor uit. Ja. Dus het is wat dat betreft jet besport. En het jet vooral ook bij emotie, want ik denk dat dat voornamelijk daaruit voortkomt. Als je barst in adrenaline, ja, dan komt er ook wel eens wat uit wat je net helemaal achterste in naar de tijd. Nou ja, dat heb ik wel eens aan. Ik ben ik jong geweest. Dus wat dat betreft hoort erbij. Het is part of het kaatsen en wat dat betreft... Ja, wie denk ik wel een mooie partij. Je ziet emotie in de partij. Nou, dat maakt je, want daar komen de meesten voor. Jelle Atema. 6, het 6e matchpoint al. Dit keer gaat het wel goed. 6 keer voor het parcours van Bouke Triemstra, Lars Pieter van Straten en Peter Skeepstra een matchpoint voor het werkje. Maar deze keer maakt het Jelle Atema maar een opslag. Wol die werk. En dus wint dat parcours. Maar 4 van Fjouwer en 6 Fjouwer en gaat Jelle Atema terug naar de tweede omloop. Gert-Anne van der Bos op de stand van 4 van 2 en 6 Fjouwer brengt de bal voor bij René de Haan. Die bal gaat krek weer, ja, gaat weer. En dus is de partij die in en gaat een van de gevaarlijke outsiders van deze dag. Doel van Gert-Anne van der Bos tegen Triemstra en RWS Ilstra toch relatief eenvoudig. Maar 4 van 2 terug een overwinning op het doel van Paul Driekstra, René de Haan en Riemer Hoekstra.
Dit Riepster parcours zit op de D. Jorrit Nanninga zit maar 400 rijden en Skinnersijs efter in het parcours van Marten Bergsma, Jonas van Beem en dit is Hendrik Koostra die de bal op deze staan. Flint boppen slaat. En dus winnen zij maar 400 rijden en Skinnersijs van de parcours van Jorrit Nanninga, Mark Minnesma en Brent Timmerman. En zij krijgen we haast in de tweede omloop de kreker tussen het parcours van Marten Bergsma en Gert-Anne van der Bos. Ja, want neem eens nog eens mij naar een Ierlien. Hoe ziet het er toen bij? Of hoe leidde het er toen bij? Ja, toen ging het even een stuk minder. Ik werd plotseling heel ziek. Ik had een bacterie met een aangeboren longafwijking, waar ik niks van af wist. Dus gelukkig in het ziekenhuis. Ik heb eerst een week in het MCL gelegen. En daarna ben ik met spoed naar het UMCG gebracht. Gelukkig was daar een arts, meneer Klinkenberg, die heeft tot wonderen gezorgd. De eerste operatie ging helaas net niet goed. Maar gelukkig de tweede operatie heeft hij mij tot leven gehouden. Had longmachine moest erbij wezen. Ja, het was echt kritiek. 3 keer heb ik bij de rand van de dood gestaan. En dat vond ik nu ook zo mooi. Ten eerste dat ik hier mag kaatsen. Maar ten tweede dat mijn arts hier vandaag is, dat doet mij heel goed. Hij kwam aan in een bed hè, met aan de beademing. Dus dat was heel ernstig ziek. Dus ja, dat was wel even heel anders dan wat we hier nu aanschouwen. Hè. Dat is... Maar hoe is het dan om hem dan vandaag zo te zien? Ja, fantastisch toch? Dat is echt hartstikke mooi. En dat heeft hij echt goed gedaan ook. Hè? Want nou ja, hij heeft het van heel ver moeten halen. Hè. Het is echt op het randje geweest. En je levert enorm veel in als je zo ernstig ziek bent en aan de beademing ligt. En dat allemaal door moet maken. En dan in een jaar tijd zo herstellen, dat is fantastisch. Ja. Het is Joet, het te kloppen parcours van Menno van Swieten, Gabian van Popta en de winnaar van de laatste 2, Jesse Steenstra. Zit hier vorig, maar Skinner 4 wist ervoor. En Sijs Fjouwer en deze bal gaat kweer. En dus gaan zij heel eenvoudig terug naar de tweede omloop. Jury de Groot, Pieter van der Skoort en de oudste debutant van deze PC, Sibren Poelsma. Was hij 32 hier. Gitteren A. En dus gaat het parcours van Menno van Swieten heel eenvoudig terug naar de tweede omloop. En Sabim Jundel bijpraat hoe die eerste omloop. De laatste partij is de Hermai Onegong. Die stiet op 4 van Fjouwer 6 gelijk. Dus dat kan ik uitwijzen aanst. Of nee, Fjouwer eerst gelijk stiet het, sorry. Maar daar komen we dadelijk op waarom. Want wij hebben het Savisa even maar Johan van der Meulen oer die eerste omloop. Want Johan van der Meulen is Joert de hele dag op televisie de co-commentator. Woonde PC in 2006, 2013 en 2007. En die neem ik als laatste omdat hij doe ik koning waar. Johan, eerst eventjes oer 2007. Hoe bijzonder wie dat? Ja, op zich wel heel bijzonder natuurlijk, want elke PC-win is bijzonder. Ik maak wel steeds minder bijzonder als 2006, want ja, de eerste, dat bloot je eigenlijk toch wel het meeste bij. Bij 2007 hier echt wat, want ja, we staan in de finale een heel lang voor. Uiteindelijk werd het na 4 weken gelijk, 6 gelijk. Maar een keert van sigaret, nou ja, en die laatste bal mocht ik opslaan en dat zie je het alles zien en dat voelt gelukkig uw kant op. Hoe eng is dat, die laatste? Ja, op dat moment heb je zelf nog iets in de gaten. Als je daar steeds een keertje, dan doe je dat gewoon. Dat denk je net benauwd. Als je nou aan de kant zit, dan denk je bliksem. Dat is spannend genoeg. Ja, spannend genoeg. Maar op dat moment heb je dat zelf net in de gaten. Nee, je doet je ding en nou ja, dat pakt er goed uit. Maar dat hier gelijk goed de kant uitvallen kan. Ja, maar dan is de focus er. Laten we het even over de dive van Joert hebben. De eerste omloop. Nou, er was al zijn mooie lotting. Laten we even over het algemeen. Wat viest van de keertserij, ontnota? Op een enkele partij nou, vind ik dat er heel mooi keertst wordt. Maar passie wordt voor elke bal wordt keertst. Nou, dat komt misschien ook wel terug het mooie waar. Dat gewoon alles fit is en soepel is. Maar dat wordt gewoon met passie strijden. En dat is mooi om te zien. Ik heb weinig slechte omlopen nog zo. Ja, we hebben een opvallende herintreder, zeg maar. Hans Wassenaar. Die moest het in Steven Koster en die opnemen. Ja, ze gingen er al. Hoe is het nou nice aan iemand die dan waarom komt? Hij zei het zelf, ja, je mist toch wat ritme. Ja, boven dat om even om te komen, wie wil de mooiste omloop van de eerste omloop. Ja, de mooiste partij. Ja, daar zie je spanning in. Daar zit spanning in, daar zit emotie in. Ja, daar zit alles in wat een toeschouwer hier hebben wil en zien wil. Dus ik hoop dat die man het parcours van Steven Koster uiteindelijk terugloopt de hele dag. Want dan kan het een heel lang komen. Maar even om te komen op Hans. Ja, tuurlijk snap ik dat hij ritme mist. Hij heeft natuurlijk net zo volle trainer zoals.
hij kan makkelijk mooi. Hè, dus Dat zei hij zelf, ik ken makkelijk mooi. Maar goed, dat je dat ritme missen. Ja, en dan zie je maar weer hoe moeilijk opslaan is. Want hij zei het zelf al, het uitslaan, dat de hek het zicht nou wel op en dat gaat wel. Ja, het opslaan, hij zei, daar mis ik gewoon het ritme. Nou ja, ze herkomen ze gewoon om de partij nog aan te lopen. Hij ze net in. En mooi een hele goede Rick Mindersma die echt wel heel goed ziet de keersen. Die op alle fronten uiteindelijk Hans de baas weer. Ja, dan hebben we de Gert-Anne van der Bos en Paul Dijkstra 4 voor met 2 makkelijk. Of wie het net makkelijk? Ja, dat is makkelijk. Want soms zei het uitslag niks. Nee, de eerste bal begon gaat dan al mijn overloop volgens mij. Nou, toen dacht ik, god ja, dat is gek zo'n bal als die goed even net lekker inkomt. Nou, dat doet er 2 eerste gelijk en daarna pakken ze terug. En nou ja, maar goed degelijk eerst een teken die goed uit zien te slaan. Dus ja, ik denk dat ze goed nog wel in de gaten horen. Het win PC-keertjes. Ja, en het dan zijn. Ja, natuurlijk ze hebben wat een kwakkelend seizoen. Dat heeft natuurlijk echt zijn redenen. Maar ik denk dat deze dag voor hun het wel een heel soort goed match in het seizoen. Ja, ik heb net bij alle partijen West de laatste keren wel. De uitstraling, daar kan nog wel wat om gebeuren, toch? Even die pit liep het er soms wat uit. Ja, maar dat zou je al. Maar dat komt misschien echt mooi winnen. Hè? Winnen en omloopmatje, dat heeft misschien weer maar vertrouwen te matchen. Misschien ben je net in staat of dwaaien misschien net de emotie te tonen die je op dat moment hebben. Maar als zij een beetje in de dag groeien kunnen en seizoen aan de tweede omloop winnen. Ik acht het net onmogelijk. Net onmogelijk. Niks is onmogelijk op een dag van de PC. Dan de partij van de torenhege favoriet. Zo zullen ze toch, Menno van Swieten en die. Ja, en nou, met gemak naar de volgende ronde. Tuurlijk, daar zit natuurlijk een heel soort spanning op en heel soort druk op. Dus ja, dan is de eerste omloop wel heel belangrijk. Hoe begin je de dag? Nou ja, ik moet zeggen, als je de PC winnen willen, dan wil je het eerst zaterdag beginnen. Ja. Zo weinig mogelijk energie verspillen, goed keertsen. Ja, en wat ze eigenlijk het hele seizoen al hebben, ze staan eigenlijk het hele seizoen, iedereen al in 2-0 voor. Ja, die man keert ze hunzelf er eigenlijk aan. Dus het geloof, het er nooit west. Dat keert ze dan wel makkelijk voor die man. Maar die favoriete rol van Menno van Swieten, en Jesse Steenstra, hoe volle druk jouwt dat? Of denk je dat het wel wat taf valt bij hem? Dus het zien van de 15 partijen won dit hier. Ja, en daarna is ik nog wel in de finale, dus eigenlijk, ze zijn er eigenlijk altijd bij. Ja, en dat ik zeg, wat ik nou weer jongen had, is het gewoon goed en degelijk keertsen. Nou ja, en dat ze dat de hele dag zien zitten, dan kun je ze alleen van hunzelf verliezen. Dus ja, we zullen het zien. Ja, we zullen het zien. Binder van de wat minder bekende betoeren nog een peer weer van Zeist. Gaan ze in de gaten? Nou ja, dan na de eerste omloop, wat ik jongen heb, hoop ik dat Rick Mindersma dat niveau verst horen kan. Ik krijg ik even maar Steven Koster van, nou, let het los jongen, geniet je van deze dag. En maak je ervan. En als hij dat aan zijn doggen, en die komen los en die keert ze, ja, dan achter ik die een heel lang. Dan kunnen ze misschien vleugels krijgen. Nou ja, en het publiek heeft het bij. Hè? Want uiteindelijk, zo'n ze in die finale komen, ja, wij er wist van dat het publiek op hun hand is. Wij zullen het afwachten, Johan. Doe kies naar mijn collega Roelof de Vries om het commentaar te aan. En Roelof, ik denk dat we in het stutje zitten van Vivjen Zegtje, of net? Ja, zeker. Dit is een belangrijke slag zelfs. We hebben op dit start nice joggen, maar er komt nog geen beslissing. Waar we nog geen 4 wisten gelijk hoorn. Het zou wijzen kunnen dat hij er nou wel aan komt. Al is het nog 4 voor mijn fjouwer op dit start. 4 voor mijn fjouwer in het voordeel van het parcours van Peter van Suden. Maar ja, je zag het linksonder, Seis Fjouwer. Wie Seis 2 dus. Nou kijkt Seis Fjouwer in het voordeel van het parcours van deze man. Auke Boomsma uit Moara, Noord-Friesland. Jan Banstra komt uit Jesten Nijtjerk. Deze keert ze dan nog maar Jelmer Minema. En er zit nummer op in deze 2 man Jelle Kroesen en Willem Heringa. Deze bal komt voorin en die bal komt voor Touring Perk. En ik heb nog een keer eruit, maar het liep mij net dat hij, nou, daar is, ja, daar komt hij te listen. Een heel iets keertje. Dat liep mij ik. En Jelle Kroesen, dimt en hebben mij ik vrij gauw. Had er vrij gauw wel vrede mee. Dit is dus de laatste wedstrijd op de eerste omloop. De winnaar van deze partij komt haast in het tweede omloopje. Het favoriete parcours van Menno van Swieten. En dit is Peter van Suden. Die ken je misschien nog wel. Hij keert te lang. 29 hier die tussen en woning. Tattoos het 18. De PC.
de man uit Bolsward. Kiet steekt maar zijn broer, Thomas van Zuiden. Die intussen kan ophouden is, dwongen eigenlijk. Thomas Zuiden. Peter van Zuiden op die belangrijke opslag. Ja, dit is een keer de goed uur, maar kind denk ik weer waarom toch Peter van Zuiden. Dan is de vraag of hij nog keert weer een keer op 10. Oh, wat stuitje komt hij dan weer waarom? Wat dorst jongen, Auke Boomsma. Ai. En daar toch een keer die bal nog correct weer waarom slaan worden. Ik geef het voetsje omheeg. Onder de kant van het parcours van Peter van Zuiden. Want ja, hier komt hij nog correct voor de stuit weer waarom. Terug Jelle Kroesen. En die zorgt er wel voor dat het voor het eerst in deze wedstrijd dus een matchpoint is. Het parcours van Boomsma nou op de eerste hit. Peter van Zuiden bij die stand van 4 voor mijn fjouwer en zij is gelijk achterin. Git kweer of gaat hij hoe de boppen? Hij gaat hoe de boppen, ja. Het is Libby ze nog. En treffen we het. Wat zag je de eerste 4 gelijk in de eerste omloop. En Jo weer er live bij. En mijn collega Johan van der Meulen. De eerste 4 gelijk. Dit is de eerste echt spannende partij. Zoals kreeg ik al heel mooi, Johan. We hadden nog net echt saai keert. We hadden best wel wat leuke partijen op Nauta. Vind ik wel. Alle omlopen die ik jongen heb, zie in ieder geval de wil in om te winnen. En keert ze voor elke bal. Nou ja, dat heb ik wel eens doorjongen dit seizoen. Ja, zeker. Takje 4 van jou, Sjoen onder de oren. En dit is Peter van Zuiden onder opslag bij die 4 Wisking League dus. Jelmer Minema. En die komt weer rond, denk ik. Dus je gewoon een soort hin- en werkkeertsen. Dat is altijd leuk, dus je wel graag naar. Daar is keertsen van bedoeld, hè? Ja. Nou ja, wat is laatst hier Nick Wollers wat evolueert naar krachtkeertsen, houwerij. Ja, dat is wel een punt. Ja. Het is een heel soort op directe winst. Ja. Of kantelt het weer een beetje misschien? Ik hoop het. Ja. Nou, dit de NICN. Goed. Op hoopje. De laatste wedstrijd dus op de eerste list. De winnaar dus Aastje Menno van Swieten. Aan de andere kant zien ik al de partij tussen nummers 2 en 3. Het parcours van André van Derland in het parcours van Steven Koster. Er zit het op de stuit 12 min van het parcours van Steven Koster. Dus daar deze partij is GBD vanzelf de taart. Deze bal gaat kweer. Dus de eerste punten in dit laatste eerst. Onder de Telegraaf in het voordeel van het parcours van Peter van Zuiden. Het is echt wel een beetje al hun staan om deze omloop te winnen. Hè? Het parcours van Menno Peter van Zuiden bedoelt. Ja. Ronde Snij nog winnaar in Engeland. Eerste klaspartij. Het is Willem Heringa. Die we niet gek in beeld zeggen al. Man maar aardig door de finding. Nog een keer al Martin onder de PC. Dan wordt het Prieskoen. Manu Tjemerum, onopslag. Die komt er net uit, Jelmer Minema. Die op fjouwer gelijk, 6 gelijk sloeg hij de bal nog kweer. Toch de eerste 4 weersten naar het toer van Peter van Zuiden gong. Dat is al een misser van Jelmer Minema. Dus weer wat moeilijker dan die van Doel. Goeie opslag. Dus de skier de fjouwer in het voordeel van het toer van Peter van Zuiden. Die kijkt dus al haar een eerste matchpoint zien. En een mooie keert lezen, dus de Frits zegt ben goed. Heringa achterin. Komt weer rond, denk ik. Nou, de keert is eigenlijk op dezelfde hichte als de eerste keert. Ja, dit Jelmer Minema er nog wel heel lang niet mee om. Maakt het dan niks meer uit. Die peermeters. Ze eigen dat wel een beetje, ja. Peter van Zuiden. Ronde Snij, winnaar in Engeland. Ja. Woensdag de hele finale nog van de PC-tour van 2016. Maar Jan Dirk de Groot, Hans Wassenaar en Reens Hiemstra. Zo, in een seniorenparcours. Ja. Kun je dan toch wel bij heel veel komen. Ja, ik zie er eigenlijk een beetje vanuit dat ze het winnaars doen.
Ze moesten toch bepaalde punten inleveren. Jan Banstra. Voorin. Nee, hier is het een keer. En die bal is goed jongen. Terug de Friese Jelle Knossen. En ja, dan gaat het toch in een rap in het laatste eerst. Die kijkt zien ze dus al haar een eerste matchpoint te pakken. Maar nou is het zelfs een keer. Dus krijgen ze Sabisa jouw keer de kans om de wedstrijd dien te matchen. Mooi. Die tweede keer nog. Van de middenlijnen. Mooi de opslager, Auke Boomsma. Weg voorin. Die keert Wolf voorbij. En die maat weer omkomen. Toch Auke Boomsma had net goed het zicht erop. Maar keert hem toch heel toekje. Dat doet hij heel goed, Zou er nog even trekt. Dat doet het goed. Ja, dat is net altijd de opslagers eigen. Maar dit doet hij heel knap. Zijstra. Was toen toch een optie, Johan? Als opslager? Doop is natuurlijk opslager best altijd. Ja, ik denk in dit stadium wat er blieft is dat er erin is en keert wordt. Dan gaat hij zijn plicht dingen. Ja. Die gaat door de poppen, denk ik. Of gaat die kweer? Die gaat kweer. Ja, die gaat Hij gaat kweer. Nog net in. Hij juicht naast al hier het idee. Deze is Jelle Knossen. Het wie de bal de ballen voor. Ja. Ja. Zij is fjouwer. Dus het kind op een goede kant. Dus ja, dit wie wel de bal om het uit te matchen. Hij wie in, zoals toch zo. Ja. Ben je op dat site dan al, ja, je staat op de D, ben je dan op dat site al blij dat hij in is? Ja, dat luidt hoe goed hij in de daar zit. Ja. Maar hij slaat op zich wel goed op. Dus dat... Zie nou die dat nou wel leven, die kind. Auke Boomsma. Strak 4 voor. Ai. De frustratie natuurlijk bij Auke Boomsma. En zien Maarten, ze gaan er toch. Krijgt je in alles onderhangen. Ze krijgen wel het applaus van het publiek. Auke Boomsma, Jelme Miedema, Jan Banstra vliegen. 4 gelijk, 6 fjouwer. Van de parcours van Peter Verzuiden, Jelle Knossen en Willem Heringa. En dan is er een kleermatje van de kanon Cheers en Menno. En Gabriel. Maar ja, die slaat net op, dus dan Nee. wat goed is. Ja, dan maakt ze een planmaatje om het de kloppentoer te verslaan. Aast. En wat ik zo had de eerste omloop, dan is dat heel moeilijk. Ja. Je bent er wist van, je maakt geen fouten maken. En je maakt het eigenlijk een beetje, je maakt voorkomen. Dat je achterkomt in die man, dan wordt het heel moeilijk. Maar Safir, ben we er nog net. We gaan eerst door naar de eerste wedstrijd op de tweede omloop. We hebben Xia naar een van de favorieten. De grote favoriet is dus het parcours van Menno van Swieten. We hebben die gekeken door hier. Maar toch wel zeggen dat als een boekmakers winnen, dan soort parcours van Steven Koster. We hebben nou naar Xia die komt try om hier voor te staan. Dat hij dan op 12 staan, toch? Hier de Toto. Ja, absoluut. En ik kan wat ze bovenste list zitten, bovenste helte. Ja, dan kan je eigenlijk haast net door dan had zij dat druk komen maken. Nee. Toch inzet in de eerste omloop best wel dreigt. In Rembel Bauma, Hans Wassenaar en Kevin Jordi Hiemstra. 10 fjouwer om 3 voor. Boen 4 voor mijn fjouwer. Ja, dat hier wel loskin. Want de man heeft ook gewoon om de partij naar haar op dat te lopen. Dat dienen ze net. Dus die man bleef de hele omloop in de wedstrijd. En op een gegeven moment Rick Minnesma die het echt die omloop naar hem taluts, maar goed keertsen. En verbaal uitdagen van Hans Wassenaar. Ja, ze kunnen het publiek wel eens mooi krijgen. Het groene parcours zullen we maar eventjes nou nemen. Spelen dus in het groene shirt. En sturen ze een romp voor op dit stuit. Maar 3 om hier naar 6-2. Of waar je naar de fjouwer om misschien wel. Ja, en dat ligt het bij Steven Koster. Ik wil iets dat hij het een beetje los laten kan.
In de eerste omloop had ik wel het idee dat hij heel gespannen was. Had hij dat los laten kunnen en een beetje genieten kunnen, dan komt dat wel goed. Dit is hem, Steven Koster van Tjom. Het is toch oors als je van het eerste mei nog onder per se als een van de favorieten. Want dat is voor hem wel de eerste keer. Pieter Plat retourneert die bal nog aardig tot een redelijk dikke keerts. Maar een hele mooie opslager. Ja. Ik denk de komende jaren dat we daar nog een heel soort van zien kennen. Wat maakt het hem een mooie opslager? Ja, een stilist. Hij kan goed plaatsen. Er zit een goede kap op. Ik ben wel fan van hem. Dat hij een beetje zo'n diezelfde ding. Oors, denk ik. Zit ik een goede kop op. Dank je, Rolf. En hoe zou Oors? Nou is ik degelijk. Ja, maar moeilijk. Het is, ik ga mezelf nooit echt keertjes doen. Dus nee. Ja. Dus de opslag is... komt even rond bij hem. Ja, dan is hij keertje net voorbij. Dus liepen ze in dit eerst nog. Ik ben wel benieuwd dat deze man Takkum seizoen nog bij me kan blijven. Of dat er hier en daar een aanbieding om zit te komen van vrienden van die man. Ik had het idee dat ze toch meer wist. In deze weet ik net meer. Maar had ik zeer goed een Rick Minnesma op het heden keert, ja, die klapt het wel onderdoor. Ja. Ik heb het letterlijk nog wel even hoe de mogelijke stellerij naar de PC is. Deze opslag even mooi pikken. Komt achterin, maar ik Vleen kweer. En dus zij is gelijk. Als ze nou weer rondkomen kunnen, dan deel je natuurlijk wel even een lietstikje uit. Het doel van Steven Koster zit dan wel maar 3 om hier op dit tijd vol. Maar ja, 3 om 2 of 4 om hier, dat is natuurlijk wel op skill. Ja, je krijgt weer wat hoop. Of het is een beetje de granaklap. Ja. André van Dellen, Pieter Jan Plat en Thomas Dijkstra. Die nou bij de onderopslag zit. Jonge Beltsemer. Ja, en de verbergersnaam van André van Dellen. Dus ik heb 4 boppen. Moet nog wel een keer terug Pieter Jan Plat. Diet. Onder de weekend nog keerste. En zeg dat hij schouder te komen. Ja, wat ik net had hem zelf weer inzetten. Die was in linker, dus hij had er weinig hinder van. Hij zal vast wat medicatie jongen hij doet, maar ik zeg net dat hij leest het. Nee, dus er net onordentje wat dat betreft. Nou ja, gewoon hij pakt Steven Koster deze keerts en dan is het Fjouw Romien. Dikke keerts te verdedigen. Ja, je zoon ze op voering net al de heeg dan in deze wel binnen. En wat ik het nog hij kan heel goed plaatsen, dus en het zit goed in het kopje bij deze jongen. Ja, deze jongen, Steven Koster. Zie ik het de bal voor je. Neemt nog wat risico maar die opslag. Ja. Ja, dan is het net Fjouw Romien, maar 3 om 2. Ja, nou, ik heb wel het gevoel dat het er aardig in de wedstrijd ziet, maar dat wie in deze bal net is. Hè? Ja. Ja, dan hing de vlaggen er weer heel los bij. Sahin die kijkt dus hoe de scouter van Pieter Jan Plat, de Varinse, nou intussen trouwens de Achterinse in het perk bij deze wedstrijd. Hij kijkt nou de bal. Ja jongen, hier is die bal staan op slaan dan hit de Kleerwest. Ja, die is correct. Ze is natuurlijk al dit in. Maar stel wel eens die scouter te komen hoor. Nee, ik zit heel goed in mijn koorden. Nou ja, dat is natuurlijk wel een beetje het verhaal van dit seizoen. Maar Dylan Drent, die er spietig genoeg net bij is.
Ik denk als keertser, als je langer al keertser, dat elke ding wel eens een dingetje gewoon heeft. Ja. Ik heb in enkelband wel eens afgescoord. Ja. Ik heb enkel wel eens stikken gewoon. Dus ach ja, dat, in 2013 toen ik de PC won, toen heb ik de hele voorbereiding ik meestal omdat ik enkel stikken hier. Dus, Het uit niks. het zou uiteindelijk niks. Maar ja, voor Dylan Drent, de Hazer is het natuurlijk wel een licht drama. Dat hij, nou het had nou West-Oorleerlien denk ik wel daar ongeveer. Dat hij scoutritten komt hier. En vrienden Wieke in ieder geval zijn treien rond race min ik even in Holland maar gaat. Maar dat hij scouter weer uit de kom volledig. Dat heeft toch in de jongen bij zijn toer werd hij om mij was hoe is er trouwens al aan. Toer van Bouke Triemstra, Lars Pieter van Straten nam zijn plakkoer. En Patrick Skeepstra binnen al aan. Ja, nou, dat kon roemloos. Ja, roemloos. Dat wie echt een fout te verstaan. Ik zou kijk sinds Simone dat alle omlopen eigenlijk wel goed keert zijn weer. Dat wie alles behalve die omloop net echt een heel soort boete slaan. Ja, van Bouke Triemstra banaan. Alleen van Bouke al plus ja. Ja, en dat hoeft op zo'n keertschild in deze arena hoeft dat net. Hè. Gerwin slaat licht op, dus ja. En ze liet je staren gewoon weer op te komen in de wedstrijd. Het doel van Van Dellen. Nou, al is het nog maar eens een keer de jouw eerst in dit eerst. Achterin bij Plat. Ja, ze moet al even bij de les blijven. Just ik wil dat er iets minder enthousiasme in zie dat de eerste omloop. Dat het wat minder volledig keert als Tjen Hans. Ja, daar zag het ook hoor heel wat op. Hè. Rick Minnesma. Zoon van Simon Minnesma, ik keertje van zelfs. En de broer dan weer van Mark Minnesma. Het verhaal wat je niet kijk nog jet hebben. Die iets ziekenhuis laai van hier. Dit tijdstip. Maar je hoort gelukkig erbij weer. Dit is een van die Minnesma's onder opslag. Brengt hem achterin bij Plat. En Steven Koster. Je kijkt als Minnesma. Ik al eens een keer de Freulewoen. Die keert hem. Dus wissel je van kant. Steven vergelijk de Freule een beetje met de PC. Ik denk ook om naar de wedstrijd vregen dat hij dat toch wel een beetje oorzoet denkt. Wat zou er dan? Nou ja, in de voorbereiding die wel een beetje dat wel een beetje hetzelfde weer. Hetzelfde gevoel hier. Doe is dat er net maar eens? Nee, ik vind wel dat dit nou wel iets meer... Nou, ik ga hem net keert, maar als verslagjouwer vind ik dat ik. Dit is al hier, kijk even grutter. Ja. Freule is ik grut natuurlijk. Dat bloot wel jongenskeers. Dat is wel weg, hè? Ja. Dus is kind al weer rond op Pieter Jan Plat. Die kind dat wel, maar ken ik nog eens een keer weer waarom. Nog Gerben de Boer. Ja. En als dan juist hoe hij deze bal in het tussenspel pakt, ja, dan heeft hij weinig leest volgens mij, want hij gaat er 100% voor. Fjouwe Glik. Opslag bij Thomas Dijkstra. Ja, en een hele mooie uitslag van Rick Minnesma. Deze bal hoeft net niet aan, want dan slaat hij achter, dan slaat hij voort. Plinier, Wienzo, Tredde, Koster en Minnesma. Ja, die man gaat wel stappen maken. Jij bent de man van de takkomst, toch? Ja, absoluut. Ja, dit wordt Segero bij de top, maar dit wordt de absolute top. De helden van de toekomst. Ja, op dit tijd is dat dus het... nou, eigenlijk Tjisse Steenstra vooral natuurlijk. Dan wil ik Menno van Swieten en Gabriel van Pop daar net uit wissen, maar... Nee, dan wil je die man net te kwad van, maar... Ja, hier komen ze op jou het water. Nog een mooie opslag van Gerben de Boer.
Maar Jis is natuurlijk wel de grote motor van dat parcours. Ja, absoluut. Ja, absoluut. En dan kiest nog deze man nog even zien. Hè. Zijn man zet het nog even om. En dan is het wel weer clear. En ik snap eigenlijk net waarom het een andere Van Del net opslaat. Hij had op wand gewoon in het tussenspel. Dus ik vermoed toch dat er iets van een blessure is. En er is eigenlijk nooit geen mensen in het tussenspel met de wand om. Nee. Prachtige muzikale mooie eruit van het stedelijk muziek ook de harmonie onder leiding van Blue Vikings. En vervolgens zelf de drumband Halleluja maken in het soort met Jan een drum applaus. En Jan trekt dat mooie mensen aan de wc. Dankjewel. Ik nog wel rond, denk ik. Ja, en een kind de boppen. Toch Steven Koster. Goed oplet, attent. Daar rennen ze staar gewoon een beetje uit. Ja, die bal die kist hem wel loslitten. Ik een hele goede perkspeler. Zullen die op zich extra mooi kennen. Ja, als het hebben over deze man, dat misschien wel de toppers van de takkels binnen, of dit staat zelfs al, dan heet ik wel een beetje Thomas Dijkstra, denk ik toch? De achterin zo aan de kant van dit parcours, die nou onder de opslag is dus. Ja. Jonge Beltsemer. Mega talent. Ja. Zou wel in Keertsen als dit voetbal echt een... die had eigenlijk het laatste stap even mooi. Misschien ook wel dat hij een iets op het toer heeft, dat hij dat stap gewoon mooi kan. Maar hij heeft de potentie absoluut. Opslag. Ja, goed op, ja. Die bal kijk naar de kreeg. Volgens mij kwam deze bal net in de wand, maar volgens mij hield deze op de pols. Ja. Makkelijk. Een keertje op de middenlijn, dus goed genoeg. Mis wel een beetje de uitstraling bij Thomas en zijn maten. Viewer. Het viewer, de wil om te winnen. De opslag achterin komt er moeilijk uit. Ja. En dan is er makkelijk de keert de punten van het parcours van Steven Koster. Ja, ik denk dat die man nou dit eerste genadeklap hebben. Het geloof aan die kant is er absoluut net. Ze binnen in het perk bij al wisselen. Thomas die een heel soort perk neemt. Dat zou wel iets. Steven Koster voor de tweede keer. Ja, die bal weer clear. Dat is dan Versailles. Ja. En dan gaat het naast een hut. De opslag weer bij Steven Koster. Om van de zwaardigheid dat er
5 eersten op de Telegraaf komt. Maar die bal is nog boeten. Of is hij binnen? Nee, hij is binnen. Ja, vliegt op. Mooi op, hè? Oh. Dus stiekem wil ik kiezen wel even aan de zijkant zien aan de man die het nooit zou kiezen. Want dat zit waarschijnlijk niet of die 2 man zo laatst. Ze is het opnemen maar in de hele finale. Ja, Skeklia staat natuurlijk naar die partij tussen Hajo Nicolai en Jelle Atema. Dat het dus uit een eerst vastsprong is voor het parcours van Hajo Nicolai. Maar hier nou, er staan dus op 4 om het 2. En de opslag van Steven Koster. Achterin bij Thomas, die nou weer achterin zit. Hij rekt hem wel goed. En Steven Koster net. Nee. Die nog kijkt waar de boppenslag keert worden. Ze hebben aan alle plekjes weer innaam. Pieter Jan Plot zit weer voorin. Thomas Dijkstra zit gewoon weer achterin. Ja. Is dat onder het mom? We matten toch wat? Ik denk onder het mom, ik denk als het gelijk heeft, ja, je maakt er wat, beziek je wat. Ja. Ze keert ze gewoon te makkelijk achterin. Dus ja, Pieter Jan Plot krijgt ze er net wel. Zo wel de opslag van Koster als nou Minnesma binnen nog, ja, had ik geen grip op. Hey, en de beide man kan goed plaatsen, dus uiteindelijk maakt het hun niks uit. Nee. En als je Safir voorkomen, dan keert ze het heel makkelijk. Dan kun je ze del lezen wat je wil. Nou, ik ben er net al te dikke keert. Nee, hier een keer ze bij boven en een heel lietse keert. Dus dat bij Nicolai en Atema nou een eerste gelijk worden is. En Thomas Dijkstra onder opslag zit. Misschien naar deze Vanisse. Gerben de Boer komt er net. Komt er achterin bij Minnesma. En die ziet de Poppelien er maar even op. Ja, ja. Dat doet hij heel fraai. En dan hebben we vanzelf nog de omloop waar het om gaat. Ja. Gerard van der Bos en Martin Bergsma. Ja, die partij krijgen we hier naar. Nou ja, Van Dellen die pakken de eerste keertjes. Die heeft een hele dikke. Is nog Twakkelik. Ja, Twakkelik. Thomas Dijkstra dus weer onder de opslag. Voorin. Makkelijk uit. Hij laat hem heel bewust del heen. Geen gekke dingen. Weet wat zijn opslagers kennen. Laat gewoon echt bewust een keertje. Gerben de Boer uit de ex-Moira. Nog een van de trakkeertjes uit ex-Moira. Thierry maar Pieter Jan Leijenaar. Ja. Liedwerp in de buurt van Snits. Toch leuk dat hij dat van me kan krijgen. Ja. En dat dit de man uit ex-Moira nou ik wel goed. Ja, hij had echt zijn plakje bij deze man gevonden. Een mooi fruit keertje. We hadden maar zijn vierde PC. Werd in 2023 een keer treden. Nou ja, daar is hij nou wel heel dichtbij. Maar ik denk dat die man niet meer willen. Dat denk ik. Dus ik de bal gaat. Kijk naar Boppen. Plat zit er nog tussen. Nou, wel een dikke keert. Met 2 keertjes. Zuster om die man wil dat het om het keertje gaat. En
En bij die man misschien net altijd om het directe range gaat. In ieder geval bij Gerben de Boer net. Toekspielie bedoelt. Ja, hij laat hier bewust een keer te tellen. Of het vertrouwen in zijn opslagers. Dat is... Ja, dat erin nou natuurlijk goed bij de opslag. Ja. Bij onderoren, dit is Gerben de Boer. Onderoren bij de verpest opslager. Die de bal nou ook weer had, Steven Koster. In die zwargje dat Siem Petoer nee, op een zijs komt. Maar dat slag het net. Het is nog even Fjouwegeliek. Al liek het slechts uitstel van executie. Steven is ook een beetje ziek in het opslagvak. Hij pakt bewust een beetje het achtste deel van het opslagvak. Er werd nog weinig opsloen is. Want uiteindelijk het wordt al een beetje zwart. Dus ja. Het is al wat. Er is minstens maar voor. Dus nog de kans van de toer van André van Dellen om op 4 van het rijden te komen. Straalt er nog altijd net echt van bij deze twee man, bij Plat en Dijkstra. Het is de man maar de pet, Minnesma uit Droriep nog maar eens. Ken je nog wel waarom? Ja, zeker die druk oer in. En dus zelf, nee. toch een toer van Van Dellen nou op de D. Ja. Dit is de man in vorm. Hij zou het nog zelf even. Ik pak de verbeterd leven. Ik zal zien dat deze partij naar is Talhoek. Om zo weinig mogelijk energie te verspillen. Is het dan terecht dat hij dat er even oer neemt? Ja, ik denk dat Joet wel duidelijk wie dat Joet de man in het parcours is. In de eerste omloop lukt hij de partij naar hem daar. Ik denk dat Steven hem daar Joet wel in vinden kan. En dat de man in vorm is. Ja, je komt je maar in doel om te winnen. En hoe je hem dan winnen, dat zal hun om te even wijzen. Als je dat Rick Minnesma, de motor van het parcours, dan ik die in werkmaatje kind, brengt het bij Plat. Keen, Gerben de Boer er nog bij? Ja, maar net 4 nog. Want Pieter-Jan Plat is er nog op 10 bij om er een keertje van te maken. Maar net al te dikke keertjes. Nee, meters jou van de middenlijn. Zal neem ik gewoon ja, Thomas Dijkstra. Ja, deze zal Thomas denk ik wel doen. Toch wat risico nemen met maar die opslag. Want doors is het clear. Ja, Indië. Thomas pakt hem zelf. Eigenlijk de hele omloop al. Slaat hij zelf verbest op. Toch de Benjamin van dit parcours. Als je wat hij nog levert die in. Achterin bij Minnesma. En die. Oh, ik ken nog gewoon om, Jer. Plat. Nee, net goed genoeg. Net goed genoeg. Hij is goed op. Hij is heel goed uit. En ja. Dan is het clear. En in deze man toch maar relatief gemak. Maar 4 van het waarzijds gelijk terug naar de hele finale. Bis in dat geval wist van een derde prijs. Ja, zo'n mooi jongen melden van het koepeltje. En in het parcours van André van Dellen, Pieter-Jan Plat, toch ontwaarde maar zijn 16e PC. En Thomas Dijkstra. Die ging er al. En dat is denk ik voor deze dag wel lekker dat het parcours van Steven Koster trok is. Toch benijd om te zien wat hij leverde in de Joete in een eventuele finale. Dat is wel de dreamfinale natuurlijk. Het parcours van Steven Koster in het parcours van Menno van Swieten. Dat hij eventueel de bank kennen. In ieder geval wat Boezie had mooi voor Jong naar de tijd. Dus even hier op Steven Koster. Misschien al een plan kleerlisten had voor die eventuele finale. Als jullie eerst nog even naar die hele finale zien, denk ik, die eronder komt aast. Want collega Ander Fabers zit maar hem kleer. Steven, hoe roegel je hem ontnota door die PC daarheen? Hè? Eerst omloop stroef. Ik heb wat volle fouten.
Rick pakte het geweldig op, dat het eerste wedstrijd. En nu alles foutloos, alle draaien. Ik hier nog 1 misser op 6 gelijk draaien. In 6 gelijk dat je die pakken, dan steen voor jou erin en vleien misschien zou rennen. Waar nog even spannend. Maar dit wie zakelijk en nu op naar de hele finale. Ja. Wie dit eigenlijk wel volle zakelijker als in die eerste omloop? Ja, zeker weer. Maar hier niks in Kazan. Zakelijk houden, winnen, clear. Wegwezen en bijna fout maatje. Nou, dat wie het is maar. En nou, ik denk dat we dat ik ga dienen en nu op naar de hele finale, zeker. Hoe just naar die eigen rol in verhouding met de rol van Rick Minnesma? Ja, natuurlijk. Ik ben helemaal van best het hele seizoen aan. Erin vliegend het hele seizoen. Nou, de eerste partij nam Rick het even over. Vind ik prima. Hij wiek echt niet farm en soms mag je dan in een rol kicken. En terwijl de wedstrijd heb ik het volgens mij redelijk oppakt, maar ik wil een soort zitbal en weinig fouten. Dus dan gaat het goed. Je zit er natuurlijk aan de goede kant van de lotting, om het samen te zeggen. Je bent outsiders. Viel die druk? Nee, de grote favoriet is Chess en Clear. En wij keert ze gewoon vrij uit. Wij maken dus ding van. Ik viel ook in druk. Ja, als je de vrije formatiepartijen van dit seizoen bij Delgien, Nijtjes en die, hij hem de meesten woon. Ja, nee, dat is zeker weer. Wat dat betreft, Hegelijk. Het is een dag op zich. We hebben inderdaad 3 wedstrijden woon. Naast Chess, die heeft het zien hoe leuk. Dan ben je de grote favoriet als je het zien winnen. En als je daarna 3 winnen, dan ben je bij de favorieten inderdaad. Maar dat viel wij net. Wij Tim Corsan, we gingen vrij uit keertsen en dan shove het wel. Kan die ook net in die rol drukken, hè? Dat bleef er ernstig, daar loekst hij er niks van hoor. Nee, dat gaat hij net lukken. Nee, sorry. Succes. Goed proberen. We gaan naar de kreker van deze dag, maar je wil stellen. Ze zijn nog onder het inslaan. Misschien komt er letterlijk nog een orenkreker, maar we gaan naast naar de partij tussen Matten Bergsma en Gert-Anne van der Bos. Die orenpartij is al even dwaande. Hajo Nicolai, Hessel Posma en Pieter-Jan Leijenaar staan maar 12 minuten achter. Het is in de ploeg van Jelle Atema, Hendrik Bouwhuis en Steven van der Meer. Ja, het gaat heel een beetje gelijk op. Ja. Zij is voor jou nou ook weer in het voordeel van Nicolai, dus die krijgt de mogelijkheid om weer rond te komen. Ik hier voor dat die man het makkelijker gaat doen. Hajo Nicolai bedoelt? Ja. Ja. Het is warm op het Sjoekelaan. Ja. Wij zitten lekker in het skaat. Maar als je aan die kant zit, vol in de zinnen. Dan is het dan wel aardig pittig. Hendrik Koostra hier achterin. En Van Beem voorin. Zonder pet. Zonder pet, ja. Ja, hij had eigenlijk altijd een pet op. Ja, als het zo is, ja. Het is een PC, hij had aan de kapper ook wel. Het zit Pico Bello. Jordan Las Van Beem. Zijn heid ziet hier jarenlang Jonkermij als co-commentator. Daar was hij plak nou in naam. Want ja, had je zoon die op de PC zit. Ja, dan ben ik keihard wezen. Vies toch nou dat, Johan? Mooi. Ja? Leuk, ja. Mooie plekjes hier. Ja? Maar het zo, is mooi in het skaat. Nee, dit keer wel een hele mooie omloop weer. Hè? Dat gun ik het publiek in ieder geval. Ja, dat is leuk. Of gewoon dan... ja, ik heb niet eens even tegen praten. Tegen Triemstra? Ja, hij ziet het al wel heel ontspannen nu. Hè? Dus ik acht nog steeds deze man dat ze hier een heel lang komen kennen. Ja, want gewoon wij... Zo ben ik meestal niet skikkel misschien 1 keer per jaar in van Kirsten op de PC. En die weten dan, dat is het 2 man, de grote man. Binnen alle 6 keer de PC woon. Gert-Anne van der Bos en tegen Triemstra. Dohast, ik mag tegen Triemstra nog 2 keer de PC woon.
Ja, zijn eerste 12. Zijn eerste 12, ja. Maar die binnen dit seizoen, ja, haast het eigenlijk net. Want ze hadden nog geen inhaalklasse partij als je trein woen. Maar ja, weer Zielstra. Nee. Dus dan als je naar de eerste opslag trouwens van der Bos. En die is vaak wel bepalend voor de wedstrijd. Nou, die slaat hij nou heel goed op. Hoe vierder het seizoen komt, hoe beter de man wordt. Dus. Ze klop je door. Als het op 10 is, weet ik net. Maar ik acht ze een heel lang. Ik kan me voorstellen dat ze in Visto ze dan wel favoriet in deze partij? Ja, het moet eigenlijk even de eerste twee eersten hoe dat. Oké. Als die de kant uitvallen van Bos, ja, dan zie ik dat het goed komt. Wils de ploeg van Bergsma, Jonas van Beem en Hendrik Kootstra. Dit seizoen vol al 12 partijen woen had. Dus op basis van scorebordjournalistiek, want de man in het Oranje had niks woen. Dan zou je niet zeggen dat Bergsma die misschien wel favoriet binnen, maar dat is wat te makkelijk. Ja, dat is wat te makkelijk. Voor die man die hij het te volle woen om die Sander even uit te serveren. Coach Daniel Isger hier in beeld. Ja. Een van de coaches van de ploeg van de Bos. Ik zou eens kippen even. Ja. Dus ja, daar zit een heel soort ervaring. Dus Poets dat doet net voor, denk ik. En ja, dat is voor die man, die kent het seizoen, kent het goed, maar het. Dus ja. Bergsma, shot. Dat de bal van tegen Triepstra goed keert wordt. Vaart de keert terug Jonas van Beem. Ik had Vreulen winnaar. Kijk zelfs zijn broeken, vriendier. 12 Vreulen winnaars in de familie van Beem. En volgende week hebben we die Vreulen in Wommels vanzelfs. En die sturen wij natuurlijk live uit bij Omroep Friesland vanaf 12 uur bij ons op televisie. En vanaf de eerste slagmoa's op de radio. En ik te volgen via de live blog trouwens. Zoals deze partij hoe ik live te volgen is via uw live blog op omroepfriesland.nl en op de app. Daar kun je nou alles even webberom lezen als je wil. En ik de bion webberomchef van alle partijen de laatste slagen. Ja, het is inmiddels 2 gelijk. Een knappe uitslagbal van tegen Triepstra. Keert erbij. Dus tot het heden wordt er keert voor elk punt. Bergsma, Boeten. En de vastsprong bij Van der Bos en die. Dus Maarten Bergsma. Man in Minneske, 28 hier. Woen ik in 2019. De PC. Als het dan al je nog paraat ik. Toen is er zelf wel net meer bij. Nee, de meeste winnaars kijken er wel naar voren, Helje. Maar ik ben net zo'n kaarthistoricus die het alles in de holle heeft. Die het alles slagen naar waarom Helje kent. Dus dan is het mooi dat je, kijk, als in 2004 gelijk 6 gelijk hebben. Die kun je makkelijk onthouden. Ja, dat onthoud je wel. Dat wie net zo dreig. Dat wie die tweede PC, die heb ik nog Beyond Vision. Dit is krap van Erwin Zielstra. Die staat de bal boven. Ja, dit is belangrijk voor Erwin. Ja, die even nog in de partij komen kan. Zie je al een visitekaartje in ieder geval al nou. Ja, wat ik nog boven de merk hing het, wat betreft tegen Triepstra, is dat hij op dit stuit in het eeuwige klassement qua PC, deze man tegen Triepstra, de man van Sint-Jaap, 40 jaar in dus al werd. Hij kan de noemer inworden op die eeuwige list van de PC. Hij is qua puntenaantal al de noemer 1. Hij is nu nummer 3. Als hij een derde plakje pakt, dan is hij al best van het tweede plak. En als hij eerst is, als hij het wint, dan gaat hij naar het nummer 1. Dan is hij dus de beste PC-kit altijd. Ja, als dit is weer, dan gaat hij Pidiatse vader voorbij. En zo die het winnen, dan gaat hij Hatsa Skuul voorbij. Ja. Ja, dan ben ik heel iets jonger. Hoe heeg is Sto eigenlijk op die list? Dat is een hele goeie. Ik denk ergens tussen de 30 en de 60. Oh, ik weet het net. Steer je er aardig op. Maar ja, hij doet al heel mooi. 24e PC dus. En eigenlijk bijna altijd een prijs. Dat is ongelooflijk. Ja, dat is echt uniek.
Ja, daarmee vier wij de koprinner qua aantal PC's. We gingen kijken op Pieter Jan Plat, die had 16 keer maar in. Nou, zijn maat, Kert-Anne van der Bos, die had er Santje en hij dus 24 keer. En Erwin Sielstra, Utrecht Littens, staan nog een tiende. Dus ik wat jonger, 28. En dit is de opslager die graag die Sijs Geliek op de Telegraaf brengen wil. Brengt hem nog wel aardig weer waarom. Ja, bloot een hele lietse keert van Oer. Slissen er nog wel kansen voor de Tour van Bergsma. Ja, op voorgangers van de Sijs dit wordt Sijs Geliek. Maar ja, 14 denk ik net. Er zit de Gert-Anne van der Bos onder stuit. En dan kunnen alle kanten uit. En als hij zijn oude vorm een beetje vinden kan je dan. Dan weet hij het maar nooit. Natuurlijk, hij heeft een blessure gewoon. Hij mist een heel soort ritme. Maar als hij het gevoel heeft, dan kan hij het echt nou wel. Ja, het is in potentie natuurlijk altijd de beste opslager eigenlijk van dit perk. Maar hij brengt het hier wel te makkelijk bij Van Beem. Ja. Iedereen heeft Sijs Geliek van maakt. En dat is natuurlijk leuk, dat zien we graag. Ja. Want in het eerste is de spanning van Sijs Twaan en Sijs Geliek nou. Waar deelt het eerste mentale tikje uit? Ja, nou ja, nou kun je zien hoe goed hij in de wedstrijd zit. Hè? Als hij nou zegt van nou, ik kom hier uit mijn doel. Matze is het eigen net verkeerd. De blik, de focus. Die had er wel. Van der Bos op die Sijs Geliek. Brengt hem bij Van Beem. Die kan wel aardig. Maar dit is hem maar weer waarom, hè? Sielstra doet dat vol. Maar ja, nee, ja, dat doet hij goed genoeg. Dat doet hij goed genoeg. Maar hij is goed op, hè? Hij is echt goed op. Ja. Deze kwam echt net maar de bus. Nog een keer? Deze kwam net maar de bus. Dat is een term in Keertsen dat hij net heel zacht opslaan is. Nee, ik wat Tajan deze koer gewoon. Ik denk het grootste deel van het publiek net. Van Wikkelien, die was je het aan commentaar natuurlijk. En hoe zou die uitdrukking koer ik dus net. En ik geloof dat ik toch het grootste pad van Friesland uitlaken ben. Maar neem hem nog even een keer. Ja, dan gingen we doen het en ik zei ja, die heeft een vind meer als een beest. Ja, en dat betekent. Ja. Dat hij iets meer kan dan een gemiddelde keer. Ja, precies, oké. Ja, ik kom net die uitdrukking. Mocht Jo mij nou uitleiden, je kunt mailen naar sport@omroepfriesland.nl. En weer de focus bij Gert-Anne van der Bos. Op dat eerst vastsprong. Ja. Wat maakt het die bal zo moeilijk? Ten eerste, het gaat maar zo snelheid. Ja. En het doet en het knikt. En voordat je denkt dat er onderstappen kiest, ja, dan gaat hij de bocht om. Komt er een knikje in? Ja, dus eigenlijk mag je hem voor de knik pakken. Is dat makkelijker zijn dan niemand, denk ik. Je shot dat ik, hè? Ja. Maar best wel mooi manier. Er zit grimietigheid in. De manier hoe hij omrent. Ja, Was Jos dat eigenlijk al? Nou ja, ik zeg dat hij er goed in zit nou. Ja. En wat ik niet zeg, ze komen voor. Dus ja, dan ze maar net achterkomen. Want dan begint dat... in het kopje te zitten? Ja, dan begint het kopje te zitten. Maar ja, deze man vlak om en vrij keert te kunnen, ja, dan is het echt net verleerd. Ja, ja nou, en weer een vliegende zitbal. Nou, op het begin van dit seizoen hier nog een Brutse voert. Dit is Van der Bos. Dus wie en ik net zo geweldig begonnen ons seizoen.
En deze gooit hij net goed op. Die houdt hij zelf ook gewoon maar een glimlach. En deze gooit hij wat er heeg op. Dan kun je ervoor kiezen om vallen te laten. Maar ja, dat zit net in het systeem altijd. Nee. Maar wel, het zou wel iets dat Glimke, die glimlach er dan wel even van haak in. Ja, hij zuidt. Ik had zelf vragen waarom hij altijd zo'n keramietag shot, maar hij had hetzelfde staat toch zuider. Dit is wel een goede opslag, Ja, hè? Maar hij komt krap uit. Ja. Dus hij is Van der Bos in elk geval van de opslag A. En dat moet dan ook een doel op zich wijzen, vooral als hij zijn in vorm is. Ja. Dan hoop je dat Erwin Schielstram er nou een oploeken kan. Bij de orenpartij is hij tussen Fjouwer omheen. Voorop van het van Jelle Attema. Dit is Erwin Sielstra. Achterin Koostra. Maar dat is goed opletten. Toch Kent aan Van der Bos die dat ik blijven witten wil. Ja, hij zit er goed in, hè? Ja, hij speelt de zit er goed keert. Hier dus vrienden tijdens de PC al. Les was hij voert, toen wist hij net iets brutsen weer. Toen liet hij na de PC een Rutger-foto maken en die bleek dat er niet door een hand weer. Dus hij is gewoon terug. Dan maak je het seizoen A. Toen die bleek in januari dat er toch een breukje zit in zijn voetwortelbonkje. Oh ja, die. Ja. Toen, toen had er nog een operatie gewoon. En nu is hij er weer bij. En ligt hij onthoudt daar wel in vorm. Doet even wachten totdat. Ja, volgens mij is er wat met de fietser van Hendrik Kootstra nog aan. Oh, ja, dat is het zit net goed. Er zit een knoop in. Ja, het is wel klein ook. Ja, ik ben wel een voorstander van een skotlock bij het keert. Ik heb misschien na wel even nog, hè. Oeh, wie opslag wel van Bergsma. En net goed rekken. Toch? Nee, wie hem eigenlijk wat stief heeg. Dus nog geen spul. Oftewel 2 eersten onder de Telegraaf. Maar nog de 6 Fjouwer. Draait toch kijk bij hem bij. Zit nog heel tijd maar zien wantenpiel, hè, ja, Hendrik Kootstra. Had dit nog wel bewust is of het. Maar Bergsma denkt, we maken het wel terug, ondanks dat het een skotklok is. En dit is de bal in boeten en dan is toch de vastsprong die ze houden. Voor het op 6 Fjouwer. De eerste is weer nog 6 gelijk. Nou wordt het dus 2-0. Van het toer van Van der Bos. Manon Skeepstra. Die dit hier ik weer maar als onder het de Fralies PC. Dit hier er gewoon weer heel bij is. En ik die Fralies PC door bij natuurlijk live in Weidem. Op 21 augustus ben ik vanaf 12 uur op televisie dan live bij. De camera trouwens vriendelijk in de sportsquality in. Wat een beest. Manon. Echt. Ja. Je hebt meer gewicht dan Zuus, denk ik. Roel. Ja, ik denk dat hij meer bank drukt of wat dan wij. Nou, in ieder geval dan ik. En er wordt dus wel gediscussieerd hoe is Keert zijn topsport, maar die neemt het wel heel erg serieus. En ik is eigenlijk ook wel van het tour we hebben nou naar zitten te zien, het tour van Teken Triemstra, Van der Bos en Erwin Sielstra zitten. Dat hebben ze mij een soort van doorgaan. Toch is het er eigenlijk zit er meer voor dan in die tijd? Of is dat?
Nee, ik denk dat het dan wel iets meer worden is, denk ik. Maar in die tijd ik al in een goede tijd met Dirk van der Leest. Had ik die naam maar steeds, dan weten de meesten wel dat er keihard getraind wordt. Ja, dat wie discipline? Dat wie discipline en pittig trainen. Maar... Wat betekent dat dan, pittig trainen? Want ik bedoel, we Olympisch Spelen nou bezig. Daar hebben we toen meesten, of het nou judoka of zwemmers binnen, zoals bij de Steenburg en Jong. Die trainen elke dag in en uit, elke dag. Maar hoe zit dat in de keerswereld? Ja, dat is zo natuurlijk de keers net vergelijken. En de keers natuurlijk 2 keer in het weekend. En vaak wordt er dan tijdens en tongers weer getraind. Maar er wordt wel op tijd begonnen voor het seizoen. En er wordt wel het hele jaar teruggetraind. En dat doe ik net lang alle keertjes. Nee, we hier beginnen, wat is het? Maart. Ja. Hier staan maar die 2 keer in de weekend trainen. In de winter een beetje fit blijven. Ja. Nou, Leon, maar Dirk van der Leest dan best, dan blijft het wel fit. Wat maakt dat van zwier dan bij Dirk van der Leest? Of weer dat net per se zwier? Nee, je staat gewoon, hij zwaart ervoor dat hij gewoon goed opkomt. Oké. Stiert. En Visto dan dat kids een topsport is? Nee, mijn eigen had dat die status net. Nee. Hoef ik net moeilijk goed dan? Nee, dat mag geen discussie wezen. Nee. Wel een mooie sport. Absoluut, absoluut. Hendrik Kootstra. Ja, die komt weer om en die komt in knap weer om. Of is hij voorbij of net? Nee, hij is net voorbij. Nee, ja, ze weten net niet eens. Bergsma, maar dan net. Ja, Kootstra komt nou ik van achter en waai.
nog net hoe het is tegen Triemstra. Of hij nou wol of net nog een seizoen trok in wil. En hij zei dat hij dik echt net wit. Is er wel eens wat, Johan? Of? Ik denk dat de meningen daarover verdeeld binnen. Oh, nou dan wil ik die mening graag weten. Dus nou, misschien de treien 6-12 wit. Ik denk dat hij er nog een hier op feest plakt. Mooi, ja? Mooi gedaan. Maar gaat er dan van Bos, daar kiest hij al heel lang mooi. Daar ben ik echt maten die beginnen met Udekoor. En daarmee impliceert zo eigenlijk dat er een oor achterin ze komt. Nou, dat hing het misschien ook wel een heel soort van Joert aan. Ja. Zo Joert heel goed uitpakken, dan verzorg ik daar geen wisselingen. Er zit een dikke keerts. Kijk naar boven. Er ging geruchten dat ze misschien afscheid nemen van Erwin Zielstra. Ja, dat ben en dan met de namen van... Patrick Scheepstra, die wordt wel eens in de wandelgangen neemt. Ja. Maar ik denk wel dat het een heel soort valt. Daar staat maar Joert. Wat ik nou van hem zie, Joert is goed. Ja. En soms Joert heel lang komen. Dan kan het zijn wezen dat ze steeds een attack hem hier blijven dan mooi bij elkaar. We sluiten het allemaal. Uiteindelijk snap ik het ook wel natuurlijk. Zo'n seizoen dat het net wel blessure leed. Dan word je eigenlijk ook net zo'n stapje. Nee. Maar hij is al de beste keerser alle 10. Ja, in dat opzicht dan. Qua punten aantal in elk geval. Ja, absoluut. Dat Van den Bos eventueel nog heel in. Had hij, kijk, zo lang trok hij al steken. Het scheelt in leeftijd nog wel wat. En het leven nooit keertje is ook hartstikke mooi, hè? Ja. Ik wilde maar liefst een keer mooi uit de visje, dus geen probleem. Zo. Maar ja, als je zou opslaan als Van den Bos hier doet en zoals hij hier doet, dan is het dus als kind voor jou de eerste. Ja, dan zullen de man plan B wel in de kast halen maken, want ons gaan ze roemloos ten onder. Zo, en nou keert het wel heel makkelijk vanzelf. Misschien heeft jou er eerst naar voor. Dan heb je geen last van spanning en dan in ieder geval net maar de ervaring die zij op dit veld hebben. Nee, dus is toch nou daar 2 vingers in de noze van onder andere Van den Bos. Die hem nou wel droeg heen wipt. Boeten en dus skinnen 2 van het parcours van Marten Bergsma. Die dus wel dik efter zit. Ik daardoor geef wel de geruchten dat hij misschien ook wel wat zit te verloren of na dit seizoen. Ja, dat zal dit seizoen net denk ik geen parcours meer uit elkaar gaan. Helemaal geen parcours? Nee, net in de top. Nee, dat zal meer van het seizoen 2024 wezen. Oké. Deze plaatselijke fans. Zoet de Jen Westa, ik weet het niet. Ja, ik denk het wel. Hier keert Erwin Zielstra met er nog een keertje komt te lezen. Bij die stand van Skinne Fjouwer in het voordeel van de toer van Van den Bos. Elke keer gelukkig geen beeld ik weer en de Skinne 2 dus in het voordeel van het toer van Marten Bergsma. Ja, er is net iemand in dat parcours die het even hoe dat derde punt helemaal kan. Nee. Net even iemand die het man bij de les roepen kan. Ik heb zelfs mijn laatste keerswedstrijd op de orde houden. Uitnodigingswedstrijd met Dylan Drent won. Toen zei ik van ja, hier ik dit weten dat het naar zulke maanden win, dan ik dan wel een PC zonder vastplakken won. Meen is dat ik? Ja, dat meen ik echt. Ja, die koe echt in mij nog iets los maatje. Oh ja. Waarvan ik wist dat ik het net meer hier. Of toch dat ik het hier. Ja, wat dat betreft is het echt spietig dat zo'n jongen als Dylan Drent er nou net bij is. Omdat dat is echt een publiekkeertje. Die publiek mooi krijgt. En ja, we zitten nou toch wel een beetje te kijken naar wat dode pieren, om eerlijk te zijn, toch? Met al te denigreren. Had ik naar het keertje ging, dan kom ik van zo'n man als Dylan Drent. Ja. En Rick Minnesma in de eerste omloop. Ja, daar wil ik geen te zien. Ja, die de eerste omloop wel mooi. Die strijd tussen Rick Minnesma en Hans Wassenaar. Hans Wassenaar die dus, ik mooi die heeft niet de PC woon. Maar het is een Steenstra van zelfs. Er is Pieter Riemstra.
dit zo net keer staat toch op de PC-stier, omdat hij het plakje naam van Allard Hoekstra, die echt op het laatste moment afvoert maar een blessure. Ja, Alronde Stein in Engeland op eerste klas partij voelde uit. Heel spietig, echt zweepslag. Toch dat hij een tik kreeg van zijn achterin, maar wie een zweepslag. Dus die dient het mooi. Hij is hier tussen de regulaar trouwens, op de Sint-Patoer. En Hans Wassenaar dus ik. Maar Hans Wassenaar doet dan wel mooi, neemt vrienden hier aanskiën en is hier dan wel weer. Wat vies je ervan? Dat zijn hier dan toch weer weer omkeert. Ja, uiteindelijk, hij had geen aanskiën die gewoon maar een bosje bloemen. Ja, want ik vind dat je dat dingen hebben, dan mag je eigenlijk net weer omkomen. Ik snap in deze snap ik het wel, want volgens mij is dat parcours, dat is de trainingsmaatjes van het parcours van Tjitse Steenstra. Ja. En die jouwt high training. Dus ja, dit is meer een beetje van ja, dan wil ik je met de bron wel helpen. Dus daar kan ik me wel een beetje in vinden. Persoonlijk hier ik het net in, maar dat let ik in de midden. Waarom hè? Ja. Waarom is het net in? Nou ja, in machine status, Fjouke die per se won de laatste 2 keer, de meesten heugen jou op wat jou kon. En als je dan weer omkomt, maar ja, dan bloot het laatste bloot hingen. En dat vind ik spietig, want ja, dat gun ik hem net als keertje. Want die wil een... Zo! Oh, weer op. Ja, nog een keer voor de Bos. Nee, hij rekt het net. Ja. Oh. Skinnersijs. En leuk iets, niet is correct dus. Maar... Dus dan gaat het om de laatste herinnering die ze van een keertje hebben. Dat is dan die argument. Maar ik zou zeggen van ophouden is ik ophouden. Nee, maar ik oude keertjes, jonge keertjes. Ik de kans om erin te komen, in te groeien. Ja, op zo'n mooi moment. Maar dat zou voor mij dan weer een argument wezen. Dat ik denk, nou, als je het leuk vindt, ja, doe dan gewoon mooi. En het is natuurlijk wel zo, hij kan nog makkelijk mooi. Hij kan nog wel hier met de top mooi. Voor die zelf hè? Ja, en ja, hij had de oorkeuzes maken. En dat Keerts is toch wel heel intensief in het seizoen. En je hebt wel een vrouw en een gezin en band. Dus ja, dat neemt wel een heel soort. Dat gaat er al trouwens. Ja. Maar daar had ik nooit afgenomen met Blommen op de PC Zuidest. Nee. Waarom net eigenlijk? Dat ik het een beetje in de midden liet, nou ja, betekent ook een beetje het van ja, wil ik al terug of wil ik net terug. Ja, hier nog een parcours voelen dat ik denk van, werd ik maar in Finekoer, werd ik van Sarni hier van nou ja. En dan is het misschien wel die in. Dan heb ik het misschien wel die in. En nou, als je nou afschiet in maar de Blommen en je zit 10.000 meter voor je te klappen. En niet een letter steren erbij, ja dat. Dat wringt wat. Dat viel een beetje dubbel. Ja. Maar dan ligt het gewoon een beetje met Keerts die en ze van ach, nou ja. Ik kan niveau nog wel onder, dus op de PC wil ik nog wel helemaal dan. Dat idee. Ja, nou ja, dat jouwt ik met dat Keertsen is en dat het geen topsport is. Nee, en uiteindelijk een heel mooi stukje folklore is. Nog geef jou erom in. Dus ze hingen hier nog net onder de Telegraaf. Is er nou toch wat ergernis bij Bergsma ik. Richting Sint-Perk. Probeert er een beetje leven niet te krijgen. Maar dat is ik alweer ophouden. Ja, is die in Skinnersijs voor in het eerst. Maar het is nou alweer Sijs Fjouwer. Van der Bos het op Sijs gelijk brengen. Wel aardig goedje hè, van Beem. Maar ik goed hebben rond van Erwin Zielstra. Dus een Keerts. Ja, doet er toch wel goed. Zitbal, Sijs Fjouwer, nog een Keerts. Dan luidt de druk weer compleet bij Martin Bergsma. En die, ja, mooi eigenlijk geen fout met Maatje. Nee, ik kan hem net al te volle meer permitteren. Bergsma onder opslag bij die Sijs Fjouwer vastsprong. Marik. Fjouwer is een efter. Op die Keerts van. Dan maakt hij er 12 meter van. Dus risico onder opslag. Strak voorin bij teken met die bittere rol. Riemooi. Heel goed ding. Typisch teken Triemstra. Onder de bal. Het liep het dan heel eenvoudig. En Sijs gelijk.
Nou, ik heb het idee dat stoot al op Joen hier is, maar als je dit in de pak is het helemaal klaar, hè? Ja, nee. Nou ja, dat is nog steeds dat helemaal op de goede kant. Ja. Nou ja, hij zal net een heel soort lef nemen. Nou, ik ga ervan uit dat teken kinderen die doet nou een stapje meer naar voren. Of een stapje meer naar achteren. Dus dan die, maar de zekerheid te weten van ja, dan krijg ik hem in ieder geval. Ja, zo, hij neemt een stapje extra. Dus ik ga er maar van u dat teken hem krijgt, denk ik. Zin op dat ik Bad komt toch achterin en Roel Hinder zelfs. Ja, dan is hij... ja. Het is hopeloos, het is hopeloos, Ja. het is hopeloos. Nee, 5 meter. Ja, jij houdt de opslag horen, jij houdt hier het zijn al. Ze de opslag in, en de coach er niet meer gewoon. Ja, dat hing op van gewoon net dacht dat het zo makkelijk is hoor. Poh. Nee, zeker net. Maar dan zie je maar hoe gevaarlijk dit parcours wezen kan. Tja. Bergsma. Nee, Van Beem neemt de opslag hoor. Ja. Is dat toch? Nee, deze is Erik net maar rondkomen. Denk ik had het weinig uitmaatjes nog. Ja, muziekje maar wat. Nou, zo. En nog een keer. Ja, ja. Ja. Nou, het Van Beem effect. We gaan ervan zitten. Nee, ik zet er timer om. Oké. Dan gaan we nog even. Ja. Om maar weer rond te komen in de wedstrijd. Van Beem, Channel die dat nou werd een keer. Nee, die bal gaat boeten. Nee, dan zit er al meer spanning in de partij dan ooit. Hè? Dus kijk nu maar even naar die andere partij daar, Johan. Want daar zit het fjouwgelijk, zijsgelijk toessen de betoeren van Hajan Nicolai en Disse Jelle Attema. Die stiemel eerst maar fjouwer om hier voor. Die stier krijgt ik maar zijs fjouwer voor. Wat is dus nou fjouwgelijk? Dus het baltje even valt. Belangrijk moment natuurlijk voor Jelle Attema. En nooit de finale. De man uit Makkum. En dan een belangrijke slag voor hem. En die gal gaat binnen. Ja, hij zit er toch in. Vliegen, daar zit bal. Want de Fourice, die liet hem even gaan. Ja, ze toch naar de bal boeten in zo. Hessel Posma. Hier, beter, ja, dan kun je maar beter slaan. Ja, een keer achter me. En daar had hij gelijk in. Als je een twijfel, neem hem dan maar. Dus is het 4 voor Fjouwer en is de comeback daar. Net een volslijnd feit, want het is net 4 voor Fjouwer worden van de Nicolai, maar het is dus nog Wolf 4 voor Fjouwer van Attema. Die houden dus de vastsprong in de wedstrijd. Ja, Van Beem slaat hierop. Bergsma returneert nog onperk. 4 voor Fjouwer dus bij die oren. Hier is keer de 4 weersten. En Fjouwer gelijk. Dus geven we nog weer even waarom naar die partij. Wat ik schat op dit stuit zijn dat deze partij toch eerder clear is. Je weet het natuurlijk nooit, maar... In principe nog 2 punten en dan is het clear. Jordan Las van Beem, dus nou nog altijd onder opslag. Achterin bij RB Sielstra met Rick Boeten. Ja, ik snap wel dat je wat matten. De eerste weer goed. Maar dit is Boeten. En dan zit het
passie lezen parcours van Bergsma, Van Beem en Koostra op de deer. Gaat er eigenlijk nooit in zitten. Nee, absoluut net. Ze hebben net het moment in de wedstrijd zitten. Ik geloof er eerlijk gezegd niet van, dat is er nog maar betrokken in. Nee, nou Joert denk ik net. Die zit er gewoon net in. Sjenot Van Beem toch nog wat kin. Brengt hem toch nog wel aardig tussenin. En dat Erwin nog Erwin Sielstra nog wel wat moeite mooi, maar hij slaat hem uit. Lietse keert. En dan zou het wel symbolisch wezen als Gert-Anne van den Bos tussen de partij allemaal in. Een lietse keert. Hij mag natuurlijk wel het risico nemen dan. Maar... Ja, nou ja, dat doet hij volgens mij altijd. Ja, eigenlijk staat hij altijd vol uit, hè. Ja. Skinner 4 westen en 6-2 voor de eerste hele finalist. Nee, nog net. Nee. Want Jon Lars Van Beem doet dit goed. En had de hoop de Vaccine Tour nog even gezien. Ik heb natuurlijk om de tweede finalist trouwens, want Steven Koster zit zelfs al in de hele finale. Volgens mij is dit tweede size in deze partij. Van de Bos, die een werkmaatje voorin bij Van Beem. Ja. Op typische wijze zorgt het Gert-Anne van de Bos ervoor. Dat zien parcours Marteke Triepstra en Erwin Sielstra. Een hurretik u delen onder de parcours van Bergsma, Van Beem en Koostra. Geen moment in de wedstrijd zitten. Passieloos, emotieloos en eigenlijk een kwaliteitlees in deze wedstrijd. Dus neemt het parcours van Gert-Anne van den Bos het haast in de eventuele hele finale optie in de winnaar van het parcours van Menno van Swieten. Het is in het parcours van Peter van Suden. We gaan eerst even naar collega Anne Faber. Repeteer maar Gert-Anne van den Bos als ik het goed zag. Gert-Anne, elke keer roept dat bin PC-keertjes die oranje. Let je hem dat Joert Sjen? Tot nu toe nog wel. Nee, we beginnen lekker te zien. Parcours Paul Dijkstra. Gewoon lekker degelijk en zakelijk. Je verwacht het waar omloop, verwacht iets mis het zinstand. Met name van Matt. Maar die man heeft gewoon heel veel fouten in die tweede omloop. En dat is eigen goed keertjes, zeg maar. Ja, helpen ze ons ook nog verder in de partij en win je dat 4-0. Is het verbaasd hoe makkelijk dat het keerde in de partij? Ja, best wel. Ik heb volle meer verwachten van de man. Zei dat wat oerharren voor je? Nou, het zijn natuurlijk van beide kanten wat, denk ik. Maar nee, wij zitten er nou lekker in. Erwin is lekker op slag. Zal wel op en uit. Mijn opslag is goed. Een teken maakt het sympathisch meer eens kind. Dus zat nog gaat lekker. Ja, nou is dat hele seizoen, nou ja, kommer en kwel is misschien wat te sterk omzet. Er binnen al je redenen voor die blessure. Hoe kan het dan dat het aan Joert in één weer op zijn plak lijkt te vallen? Nou, dat is net alleen de Joert. Het is de laatste week al. De laatste week, ik denk, als ik minstens keer erbij pak, hebben we 4 gelijke 6 jaar het zijn proef van Swieten eraan. Op een ring is 4 jaar zijn bouwen niet. Dus het wie het gewoon heel dit krijgt net. Het is net zo dat je er kan los aangaan. Dus je bloot er absoluut in Leeuwen. En ja, vooral in het begin van het seizoen, dan mis je gewoon wedstrijdritme. Ik ben volle letter in start. En ik mag nou zeggen dat je nou lekker pinevrij bent. Dat het eerste stuk lekkerder. Op naar de hele finale. Ja, zo is het, jong. Dank u wel. Dank u wel, jong. Nog altijd spannend bij dit duel tussen Jelle Atema en Hajo Nicolai. Hajo Nicolai brengt hem voorin. Nou, bij Hendrik Bouwhuis. Die maakt er een keert van. 4 voor mijn fjouwer.
pot dan... Ja, nou is het on. Alles in deze pot, ja, dat loopt naar 4 wezen gelijk. Dat staat in... zo is ik gevoel. Onderbuik gevoel, ja. Oh, nee, ik ging er wel de partij dat juist dat doen. Dat is, ik denk dat het 4 wezen gelijk wordt. En misschien wel eens eerst 4 wezen gelijk. Ja, in 4 gelijk hebben we wel gewoon. Dat zou dan de tweede worden. Het zou wel lekker wijzen voor de vergelijking maar die Skidder 4 veegpartij van Nies correct. Jelle Atema zit wel klaar voor de opslag. Het wordt lang. Met een net al te dikke keert die per meters van de middenlijn leidt, verdedig je. Om er nog 6 gelijk van te maken. Jelle Atema, maar de opslag. Brengt hem strak voorin, te strak. En dus is het 5 eerste gelijk. Zoals Johan van der Meulen onjoeg. We hebben net van dit en naast dus zitten. Voordat we oergaan naar de eindfase van deze partij, nog even naar het verhaal van ja, de man die de roemloos al ging. Maarten Bergsma. Ja, Maarten Bergsma, die wat voor een muts is in. En denkt, well, nou mag ik nog wachten op mijn interview. Wat weer er met je mannen aan, Maarten? Ik zie weer gewoon slecht. Ik kan net de bal ervoor hoor. Nee. Uiteindelijk wordt de opslag voor die oernaam. Ja, het hoeft ook geen beter. En dan hoop je dat Jan Lars misschien nog wat bereiken kon. Nou ja, het zijn bij die, maar het slagen net. Maar ik heb er vanaf het begin net lekker in zitten. Die groot drama. Ja, dat is altijd zo'n stomme vraag. Maar hoe kon dat, Maarten? Ja, dat doe ik gewoon net. Het zit er net in. Nee, ja, ik kan heel kwaad natuurlijk wel. Ik kan wel zeggen wat onluid mijn honger en dat is. Nee, ik weet het net. Het lukt er gewoon net. En, de ziek is het helemaal bij diezelf. Zij stien trouwens, ik wil volledig te keert. Ja, zou je geen fout maken en ik heb gewoon geen bal in hoor. Ik heb totaal geen druk op hoeven ik ken uit de opslag. Ja, ik kan heel kwaad zijn, maar en dan ga je de 4-0 aan. Zit het nog wel lekker in het parcours? Ja, nou ja, daar gaat het net om, maar dit heb je gewoon om jezelf te verwikkelen. Ja, als je een goede teamspirit hebt. Teamspirit, die hebben wel, de spirit is er wel, maar het slagen gewoon net. En een opslag is een wichtig ding. En had ik de bal er net tussen, nou ja, dan maar die jongens in het perk ik meer van. En dat slagen net. Zij maken geen fout, zij winnen goed. We hebben hier nog niet 1 keer van ze verlenen en je wordt de eerste. Nou ja, helaas is het jurre. Ja. Dit is het, maar wel fleurig verder als je het rijden? Nou, maar zo snel naar Nationaal. En ik verwacht dat we hier gewoon Nationaal naar maken. En daarna? Ik ben er bezig. Net met wanden? Ja. Nee. Eerst dit verwerkje. Zult je. Dankjewel, Maarten. Ja. Ja, Johan. Het enige wat ik nou denk, is hij zei, ik ben er nog net mee bezig. Maar wat ik denk, echt wel, die bedoel echt net bij elkaar. Ja, als dat straalt voor het interview had, toch? Ja, dat is nou wel duidelijk denk ik. Die zullen wel wat lijntjes uitgooien. Ja. Ja, daar kunnen we haast wel even door trof filosoferen over de stellerij. En dat bloot ik een mooi fenomeen natuurlijk in de keerswereld. Alhoewel, dat ik dat mooi vind. Wij gaan terug naar deze partij die nog altijd een verslijnde liekwicht is. Dat wie het vaart interview namelijk. Ik al is het verkeerdste. Twee hele finalisten dus al bekend. De toer van Steven Koster. En de toer van Gert-Anna van der Bos. Nou is de vraag wie het opneemt in de toer van Steven Koster. Dat ben dus een van deze twee. Waar pakt de eerste vastsprong in dit laatste eerst. Dat is het parcours van Hayan. Kweerbal. Een hele liete keert. Steven van der Meer. Ja, het laatste eerst kun je zulke lietse foutjes eigenlijk net maken. Nee. Maar die kan degelijk wezen. Ja, het kan maar zijn laatste eerste op de PC wezen, want hij neemt Arski van de PC. Dus de Blom zullen wel kleersteen op stuit van hem. Hayan Nicolai, Britsum, 29 hier. Toch ik al wel jong wat mij betreft om op te houden maar keertsen. Dit zit ik net minder keertsen. Alles je wel dat Hendrik Bouwers hier, kijk wat scherper en oplettend is. Dat er nog het 2-2 wordt. Vier gelijk, 2 gelijk. Dat heißt,
Het is een partij die alles in had om op 4 gelijk te worden. Had het ik alles in om op 4 gelijk te worden? Dat doe ik eigenlijk een beetje on, hè? Ja. Het, Spoed, nee? Ja. Ja. Dat is een jongen is 29 jaar. Hij Nicolai. Ja, iedereen had zijn eigen aanwagens, maar moet toch steeds een keer van waarom ga je dan een tros? Toch hartstikke jong nog. Ja, goeie. Het is natuurlijk de nette ultieme top, dus je maakt de wond heel soort van litten. Dat is exact. Hij wint natuurlijk net zo'n soort als Tjesse Steenstra. Nee. Eén keer 12 vrienden hier. Het wat meer hobby's. Kweer, ja, jouw gelijk. Ja, dan ben 2 kweerballen in het leeg. Eerst van Steven van der Meer. Ja. Wat had hij nog meer voor hobby's dan? Darten. Hij kan heel goed darten. Dat is ik zei, ja. Ja. Is dat wel een sport trouwens? Nee, nee, waagt hij net on? Weegt hij net on? Of, Nee, nou ja, dat... Zit net op de Olympisch Speel. Vergelijk je met Keertsen, dan is Keertsen topsport, ja. Jan Nicolai. Toen plots wel achterin. Ja, maar wel heel voorzichtig op, ja. Echt heel voorzichtig op. Echt zo van, als hij de marine is, dan heb ik mijn ding niet in. Jan Nicolai, Hessel Postma en Pieter-Jan Leijenaar. Iets toch ik maar 2 jonge jongens. Hij is zelf, Jan Nicolai, al dwaan als een olde. Pieter-Jan Leijenaar, deze man. Ik u ex-Mara, 23 hier. Dat ik wel een beetje zoen was het grote talent, maar net helemaal. Die trobber haak nog maar maken. Dat kan natuurlijk nog. Terug door deze partij te winnen. Zet dat in elk geval een stap. Wat is het? Die boete. Hij gooit de boete. En deze weer heel voorzichtig op. Ja. Hij gooit hem echt net helemaal goed op, volgens mij. Maar dan komt mijn voorspelling steeds dichterbij, denk ik. Of net. 50% kans. Dat klopt. Ja, het betoer van Nicolai en deze Pieter-Jan Leijenaar. Nou dus wel op de D. Van een plak in de hele finale. In het betoer van deze man, Jelle Atema. En lang keer jij de finale. Nou geeft het om een plak in de hele finale. Om het op te nemen, Steven Koster. Jelle Atema. Brengt er voorin, Wut wel aardig rekken. Maar die bal is net voorbij. Dus dit het parcours van Jelle Atema, Emmering Bouwhuis en Stefan van der Meer. Toch wel een beetje verrassing. Terug naar de hele finale. Het is het parcours van Steven Koster. En dus geen Hessel Postma, geen Pieter-Jan Leijenaar. En ja, nooit meer. Ja, Nicolai. Nee. Maar al weet je nooit in de keerste natuurlijk. Nee, zeker nooit. Maar ik geloof wel dat het parcours van Steven Koster... Ja, van ja, dat zit het parcours van Jelle Atema doet. De blommen van de 29-jarige Datterun Britsen. Jan Nicolai. Inge een tweede prijs. En nou in de tweede omloop de Ra. Ja, juist nog baan. Hij baalt ontzettend. Ja, daar hier wel hier heel zo in zitten. Zo noteren we dus de eerste hele finale. Steven Koster. Parcours nummer 3, parcours nummer 8, Jelle Atema. We weten al dat parcours nummer 9 in de onderste helft van de lijst. Get-Anne van der Bos in de hele finale komt. En we zullen aanskijken naar de partij tussen de favorieten Menno van Swieten in het parcours van Peter van Zuiden. Bij de eerste al aan de Telegraaf stiet. En dat zul je net verrassen van het parcours van Menno van Swieten.
Geen 4 gelijk, 6 gelijk, Johan. Toch pijnlijk, hè? Ja. Hier wil kind, maar de laatste bal wie wel heel voorzichtig op. Ja. Ja, we wachten eigenlijk even op een interview. Maar hij Nicolai, denk ik. Maar wat is er? Ik even zitten zien. Misschien is hij wel ontglipt. Is hij voor het publiek eruit doen in plaats van bij de koepel. Dus dat volgens mij wel vregen wordt van de kids om daarbij van het veld te houden erin, zodat wij Gerda leren kennen wat het verhaal is van in dit geval Hajo Nicolai. Ja, die kids is ontwest, hè, jongen. Nee, wie meent hij net zo? Nee? Hij staat wel eens dacht, oh, dan zit er zo'n journalist, daar ga ik helemaal niet zin in, even de andere kant op. Tuurlijk, elke keer gaat wel van die momenten gewoon. Maar ja, je weet dat jij erbij. Zo, die verrekte Geert van Tunen zit er natuurlijk, dat is het probleem. Ah. We maar even kijken naar de partij die nou dwaande is. De toer van Menno van Swiet en Gabriel van Popta en Jesse Steenstra die een vastsprong hebben. Van een eerst en fjouwer 2. In de toer van Peter van Zuiden, Jelle Knossen en Willem Hering gaat dat van de duidelijkheid natuurlijk net bepaalde favoriet binnen in deze partij. Dit seizoen won Onnauta het toer in de blauw. Alles haast, nou ja, 10 keer, 10 van de 15. En Doosarest. Artikel zit op uw website, Johan van der Meulen. Dan haast ik 4 keer net doen. Hey. En dat is ik zo. Dat is ook zo. Dus ik kan hem ik verliezen, zo simpel is het ik werd. En dan ga je toch ik wel in treden net doen. Maar ze binnen Onnauta foutleers. Woen in de eerste omloop. Toch ik wel vrij eenvoudig. Dus in de 4 eerste. Van de toer Jury de Groot. En nou dus in de toer van Peter Verzuiden. Is er iets waarvan vast al ja, het toer van Peter Verzuiden moet ze daar op pakken? Daar biz op te pakken? Nou, je moet, ja. Je moet stilte zou het al wat. Ja, je moet eigenlijk zelf zo weinig mogelijk fouten maken. Ja. En hoop je dat zij een wat minder omloop hebben. Nou ja, nog de eerste men op 2 boeteslagen. Dus ja, het is nou eerst een gelijk. Nou ja. Ze zitten in de wedstrijd. Ja, en natuurlijk ben ze eigenlijk misschien een beetje al bezig met de hele finale. Straks uitkomend in een Gert-Anne van der Bos. Alleen gaat dan maar eerst deze omloop eerst nog wel even winnen. Jelle Klossen krijgt er net goed uit. En de druk zit natuurlijk op het doel van Menno van Swieten. Maar ik denk net eens zozeer op Jesse Steenstra. Maar toch wel vooral op die oren 2. Menno van Swieten en Gabian van Popta. Nou is Gabian van Popta nog jong. Kietst zijn 6e PC. Is 23 hier. Menno van Swieten dat over al de keer maar is hij in 30 en had de PC nog nooit woen. 1 keer treden. Dat was een jontje. Dus daar zul, neem ik gewoon, wel wat meer druk op zitten. Dat zullen ik wel vielen. Ja, dat kind wat ik betuurde. Of je hebt nog nooit op het toer gewoon weet. Maar win ik of ja, je bent geen PC keert. Zo is het maar. Dat is dit, hè? Ja, dat had het verliezen wel uitliest.
Een eerste gelijkje bij deze wedstrijd. De eerste krijgt de blommen die Utrecht waren aan Haaien Jan Nicolai. Hij keerste zijn laatste PC. Ja, en die blommen die liggen hier op tafel. En ik denk dat ze Haaien Jan op dit moment stellen willen kennen. Want hij heeft het smoren, of net? Ja, zeg dat wel. Ja, dit hier een heel oosmatten. Maar ja, het is zeker gebeurd. Ja, alles wie min. Ja, we moeten alle draaien moeten net. Nee, en zij keert een leuk erom, maar we mogen nooit verliezen. Het gebeurt. Ja, het gebeurt wel, ja. Alhoewel het dan toch nog wel spannend is. Ja, ondanks dat we zo slecht keert, is het nog 4 weken gelijk. Maar ja, ik wil het eerste van hun. Ik weet het wat we heen. Krijg dus die spanning op iedereen. Ja. En dat kist voor jezelf het beste bepalen. Stier de spanning op die. Ik hier op zich net heel veel spanning, maar die man die elke keer, ik denk met alle ballen achterin houden. Want Stefan en wij, die hoort wel goed. En op zich houd ik me eraan, want ik hier maar een stuk of 3 boeten van mij. Maar ja, op een gegeven moment begint ik wel eens even niet te rijden zien. Dat soort dingen. Ik denk, ik hier de gang rek net echt in. Maar ik denk plaats, dan maar wat achterin. Maar het woe me maar. Ik hier net echt last van spanning, maar het woe gewoon net. Maar is het dan toch een beetje die druk van die laatste? Nou, daar ga ik net niet in besteld zien, nee. Ik denk meer de PC-druk. Ja? Ja, net de Wat is dat, jong? Vertel, wat is die PC-druk nou? Ik weet niet wat het is, maar 2 alinea's die iedereen om te slaan. En vorig hier dan de tweede prijs. Maar in principe keert ik echt net heel best toen. Toen stiek heel veel mensen op te slaan. Dus dat toch dus nou net best keert zijn toch stiekem terug? Ja, ik denk het kan ook wel, maar... nee, dat kon net. Nee. Ik heb alle verschillende PC's mooi. Soms weer goed en nou, je wordt even wat minder. Ja, minder en dan ga je eraf. Ja, dan kun je er ook in. En dan is het clear. Ja, dat is gebeurd. Of de PC, clear. De laatste keren. Ja. Hoe is dat? Ja, wat in het oors. We hebben het van tevoren bekendmaken, dus ja, je weet dat die daar erom zit te komen. Oh, zit er toch wel twijfel nou? Nee, nee, iedereen die me belt, dat gebeurt. Ik had er dan hier of 5 plakken kennen, maar dat is nou mooi best. Tijd verhoren ding, ja. Wat voor gevoel jou dat dan? Ja, kloten dat je er ook in, maar... Ja, ik wil weer een voldaan gevoel dat je toch een soort presteert hij een keertserij. En het is mooi best. Ik had ook mijn plezier niet, weer een grote hobby van me. Ja, we zitten vaak net tussen de prijzen. We dienen maar vaak voor een katse kut, mooi zeg maar. Maar ondanks vond ik het altijd een leuke sport. Ja, hoe is dat eigenlijk om hield iets wat in die middenmoot te zitten? Ja, je mag er echt wel plezier in houden, want anders dan kun je er beter mee ophouden, zeg ik. Want ik zit er eigenlijk alweer zit je er tussenin. Toen Santje wist ik op een hoofdklas en ook nog. En ik heb mijn jouw hoofdklaspartij en woon. Dus ja, dan weet je het wel. Ja. Ja, maar ja, dat is met die stijlerij. Ik zei, ik kom heel die krijgt in de mindere parturen, omdat de top is die stijlen met elkaar. En dan zit er elke keer in om te hikken. En toch, dit hier hebben we een knappe partuur, maar het is precies hetzelfde dit hier. We verliezen elke week 4 weer gelijk van de favorieten. En zat we in Arem verliezen, we ik dom te keer 4 week zo gelijk. In Soisberum staan we 4 jaar in voor in Bergsma voor de finale. Verliezen we ook 4 jaar. Nou, dat is typerend voor heel mijn hele carrière eigenlijk. Hebben we nog wat positiefs te melden? Nou ja, mooi daar. We hebben mooi waar bij. Maar... En het hechtepunt? Nou, vorig jaar de PC. Ja, natuurlijk, de PC-finale hij gewoon. En ik heb bed gewonnen. Dus ja, dat heb ik wel fantastisch toen. Ja, en al de hoop had ik gewonnen. Dus ik heb hem op een mooi gewonnen. Maar nee, het is hier gebeurd. De blommen mee voor jou, alsjeblieft. Ja, hi Jan Nicolai. We eindigen je positief. Vorig jaar weer die tweede. Ja, dat is het. Nou, mooi. En dit hier in de tweede omloop raar. Dat is natuurlijk wel spietig. Maar Haaien Nicolai neemt de zaakje van de keertsport hier in elk geval al op de PC. Wijskeer Klioer. Bij de strijd op het laatste plak in de hele finale. Tussen de betoeren van Menno van Swieten en Peter van Zuiden. Het wie is gelijk. Het is nou 12 meer worden van het favoriete betoer Menno van Swieten. Ik kan net vaker nog zeggen. Nou, maar ik een beetje rekening houden met het publiek was wat letter in skekelen. Dus die mag ik een beetje bijpraten zo nou en dan. Dan weer hel je jezelf wel eens. Maakt er wel vaker les van je. 12 minuten in het waar. Van het betoer van Menno van Swieten. Deze Jelle Knossen is de Farinse uit Bolzut. Hij
Wanneer wie in die laatste PC, Johan? Poeh, dat is een goede vraag. Ik denk... Dank je. 2015, 2016? Zit ik even te zien naar dit veld. Dan haast dan nog een keertje Peter Verzuun, denk ik. Ja, wel in die tijd. Ik heb er nooit van verlend volgens mij. Dat kies je in de wol herinneren. Hey, dat ben we zelf. Het is wel hard erin, zo. Ja, maar ik had de buik nog in trouwens. Een mooi weg zwaaien, hoe gaat dat? Nou, we zoeken naar een mooie bobslag van Thyssen. Nee, dat net. Ik kan nog net worden. Nee, dat net. Hier waar ligt het wel dat je hem kwijt weer. Maar ja, het doet ook niks. Dan hebben we hier al voorbij. Twaalmien en Skinnerfjouwer dus in het voordeel van de ploeg van Menno van Swieten. Die dus in een mogelijke hele finale toer van Geert-Anna van der Bos treffen. Dan krijgen we in de eerste hele finale Steven Kostertje in Jelle Atema. Maar die tweede hele finale worden natuurlijk wel een kreken wezen. Maar goed, Safir is nog net. Is maar even zien wat Van Popta hier doet. En die bal is boppen. Lekker die hier. Nog Gabian van Popta. Ja, ik denk ervan nu dat ze deze omlopen zakelijk uitkeertje. Weinig energie verspillen. Maar het is echt wel heat. Ik zie een hiels het meest wapperen met de listen en de boekjes. Ja. Ja, je hoeft nou net naar Kroatië of Italië op vakantie. Maar het is hier heel mooi. Nou weet ik wel dat de meesten in Kroatië op dit staat zitten te zien. Ja, en Italië ook trouwens. Italië ook, nee, ja. En Canada, weet ik. Ja, ik ben in de hele wereld hoor, jongen. Ja, maar het is hier ook heel mooi. Maar, tuurlijk. Zit de lever hier op dit stuit. Bij de PC Bleu thuis. En de opslag van Peter van Zuiden komt achterin bij Thyssen steeds strak. Je hem nog krijgt een rijtje. Maar ja, die komt net bepaald 4. Peter van Zuiden, al die wil een goede keertje op een PC. Dat is een PC-keertje. Ja, absoluut. Had hem natuurlijk een keer woen. 2 keer dacht ik. Ja. Dus ja, dat brengt wel een stukje ontspannendheid maar die maar zeg maar. Inmiddels weer een Sois op het toer van Menno van Swieten. Skinner Sois. Nee, Peter van Zuiden moet hem 1 keer. Dat zijn broer Thomas moet hem 2 keer. Oh. Zo weet je. Je moet hem toen in toen Tolve redelijk verrassend, maar Hendrik Tolsma en René Adema. Thomas van Zuiden. En diezelfde Thomas, die wil hem erin nog eens. Ja, mooi zijn broer, Peter van Zuiden. Ja. En Allard Hoekstra die doet de Keningwaard. Zo weet je. In 2009 wie die laatste. Leuk jongensboek. En, hadden we nog een jongensboekverhaal, je hoort eigenlijk. Ja, we hier natuurlijk het verhaal van Mark Minnesma, die is die... Ja, uniek. Echt uniek. Dat is al een jongensboek wat dat betreft dat hij hier überhaupt Steenmaai natuurlijk. Maar op een heel oorvlak is er nog. Zo'n jongens Thyssen Steenstra had hem nou natuurlijk 2 keer woen. Die had het jongensboek verhaal uiteindelijk ik aanmaken. Dan hebben we nog een mooi jongensboekverhaal. Willem Heringen. Ik doe geen enthousiasme. Nee, ik zit even wat te bedenken. Ja, wat denk je aan de jongensboek dan? Dan denk je op een gegeven moment net, zul ik jou een 20 keer de PC mooi doen. Zie ik had zijn skill voorbij en dan zie ik even naar het iedere puntenklassement pakken. Toen had je door Teken Triemstra. Ja, dat is wel het... Net een stereotype voorbeeld van een jongensboek natuurlijk, maar het is wel zo heel bijzonder wijze, ja. Ja, je begint een keertje en dan ga je er net vanuit überhaupt dat ooit Piet Faber in Helleburg wil, maar zag wel op hun. Nee. En liet Stingen zag wel op PC-punten had zijn school het, als je daar nou heen kennen, dat zou helemaal uniek zijn. Ja, dat hadden we natuurlijk vier, want hij is natuurlijk al wist van zijn tweede plak en hij is daar toch al Piet Faber voorbij gegaan. Ja. Had hij hier even volle punt, nou eentje voorbij, dus hij is al wist van het tweede plak in het eeuwige PC-klassement, Teken Triemstra.
En wil hij het plak van het nummer 1 hot school nemen, dan moet hij de PC winnen. Of ja, hij is het tweede worden. En dan vond hij er dus nog een keer maar dan en eventueel Een puntje pakken. Ja. Oh, in ieder geval een puntje. Ja, maar in ieder geval lieke zichten, ja. Draaien we hier de vastsprong van de toer van Menno van Swieten. Die het onder controle hebben onthoudt daar deze partij. Zien wat Willem Heringa uit Tjemerum de bank in. Het waren ons in joggende PC. Toch ik een degelijke keertje, maar nooit echt trokgroeit naar de echte top. En Tjisse Steenstra. De man uit Witgemolen. Zodat de bal van Willem Heringa hier kweergeet. Zit echt fantastisch te keertsen. Ja, hij is goed. Ze maakt gewoon heel weinig fouten. Ze bent degelijk. En dat je dan net... Ik jij er van de week, nee, wat is vrienden week, jij denk iemand zissen. Tjisse Steenstra op dit stuit, de Pogacar van de keertsen. Dat winnen wie ze winnen. Van waar kwamen die? Ine jongen van de Meuln zei dat. Maar hoe kwam ze erbij? Nou ja, ik ben wel liefhebber van de Tour. Die volg ik eigenlijk vanaf het moment in. Ja. En als dan deze Tour just bepaalt hij gewoon wanneer hij wat doet. Wanneer hij die versnelling doet. Wanneer hij afstand neemt. Nou ja, dat is eigenlijk met Tjisse dit seizoen ook een beetje zo. Nou ja, dat het een beetje spannend wordt. Dat we de 2 is gelijk. Dat we de 2 is gelijk. Dan zou hij prima. Ik doe het, ja maar. Ik sla hem boven wanneer ik wil. Ik lees een keertje wanneer ik het wil. En ik plaats een zitbal wanneer ik het wil. Ja, dan steekt het wel 4 bovenuit. En dat ik dan uit Verlienersjurg binnen net zo volle keertjes die dat kon. Dan heeft het al over het kaliber Chris Wassenaar. Ja, die koe in is een goede tijd. Ja, die weer heel bepaald. Die koe gewoon een partij nationaal zetten wanneer hij wil. Maar Chris Wassenaar koest ik nog steeds dat het op heel vol op kracht gaan. Terwijl het bij Tjisse Steenstra toch wel heel volle souplesse is. Ja, het liep het wel heel makkelijk. makkelijk. Nou Chris Wassenaar te kwaad. Nee. Want die wil ook net Jimmy, hè? Nee, maar het liep het wel heel soepel, maar hij maakt er echt wel verslaatjes, ja. Ja. Maar deze bal geen hut, maar in die tijd van Chris Wassenaar die ging echt hut, ja. Sjoerd de Jong trouwens in beeld hier. Rogs, de man die de PC krijgt net heel hard. Nee, Spieter. Ik ben weer omkamer van blessure. En dat zien Achillespees hakzienen in het Gayfries. Gaat hij afsquat. En... Hier de harde man van Tjisse. Ja. Zit er relaxed bij. Nou ja, dat ken ik wel gezien de stand. Ja. En de blik van Tjisse zou ik denken nog. Peter van Zuden. Bij Tjisse rekkert die bal lekker. Maar het is de vraag of die bal kweer gaat. Of krijgt boven? Nee, krijgt kweer. Het scheelt een iets beter. Tjisse uit deze liedskiert heel vakkundig del. Maar ja, dat vind ik zo knap. Omdat daarop zag ik van het is meer souplesse en techniek, tactiek. Omdat hij laat die bal oerel daar waar hij hem del is en bol. Ja, en dat vind ik zo knap. Ja.
Hij beheerst het moerkeertje natuurlijk ook heel goed. Juist dat hij onderhangs en een beetje van de zijkant gewoon zo goed in de voeten kan en zo beheerst de bal wel eens kan. Peter van Suden. Achterin kan hem nog een tikje weer ombrengen. Inmiddels komen de eerste hele finalisten komen het veld op. Ja, Jelle Atema, Sint-Petoer en Steven Koster, Sint-Petoer. En opslag bij Heringa. En die bal wordt weer goed rekken. Ik ga eigenlijk geen moment het idee dat dit spannend wordt. Nee, absoluut niet. Daar is het kwaliteitsverschil gewoon te groot voor. Nou ja, na deze omloop zullen Petoer van Tjesse Steenstra wel redelijk gauw wegmatten. Ja, want de hele finalist is natuurlijk al clear. Al bekend. Dus dat is dan een kwartiertje pauze. Ja, 20 minuutjes. Die hebben natuurlijk wel die hebben een heel soort rust gewoon. Met de warmte. En kan dat een voordeel wezen, maar misschien ook wel een nadeel. Want we hier doen het topspot of net, maar fjouwer omloop een keer. Dan kun je toch wel in je lief zitten. Ja, fjouwer omlopen in deze hitte, in deze bakoven, ja, dat zal dat hier die fjouwer omlopen wezen, maar het is echt de spanning die je in het lief hebben. Het is een soort omhing van de meesten begint het daar natuurlijk al heel betiet. Vooral van Tjesse Steenstra, die met de Maas betiet al, moest van de morgen natuurlijk heel betiet al melden in de korenbus. Ja. Dus ja, dat is een hele lange dag. Je hing een heel soort om. Maar die man werd fit genoeg, ja. Jelle Knossen. Ja. Die 10 tattoos in het zandje. De Freule woen. De 115 de Freule. Toen Thierry met Hitser Bogaert en Menno Galema. Van Swieten. Achterin bij Heringa. Geen keert weer terug. Tjesse Steenstra. Is nou sport nou financieel nog interessant eigenlijk, Johan? Keertsen? Ja. Nee, dan zoek het advies aan om naar België te gaan. Daar was toch ieder keer toch 2? Nee, in een seizoen. In een seizoen. Ja. Ik had toen bij die wedstrijd in Ninove. Ninove, ja. Maar dat is natuurlijk oorkeertsen dat wij hier went binnen. Ja, ik kreeg van de morgen de vraag gisteren even kwart uitlezen wat keertsen niet had. Maar is het ook kwart uitlezen wat het Jeu de Peloton niet had? Jeu de Peloton, dat is het Belgisch keertsen. En dat wordt eigenlijk op asfalt of op een diekeert. En de intentie is wel hetzelfde. Keertsen, mooitje, keertje, verdedigen. En je speelt dit 5-5. En het is een veld van 12 centimeter lang. Mooi een trechter erin. En dan sla je om de beurt op. En alle daartussen de lijn, daar komen de keertsen. En wat de keertsen maken, hebben we ook verdedigen. Dus in grote lijn ligt het wel op elkaar. Maar het is wel een heel mooi speeltje. Ja, toch? Ja. Had het wel maar plezier in? Ja. Want ik ben een keer maar die mooi west. Maar hier 4 voer in de auto heen, 4 voer in de auto weer om. Dik onder de kont kregen. En ze praten alleen maar Franstaligs in, die kan ik me nog herinneren. Ja, dat is, ik hier de best al wel een paar seizoen heen woon. Ja. Ik wie gewoon de taal net machtig. Nee. En ik hier gewoon de pech dat ik bij de meeste Franstaligen in de ploeg zie het. Ja. Nou ja,
Maar handen en voeten komen heel mooi. Maar ik ben wel een gezellig iets, man. Ja. Ja, dan kom je maar mijn vrienden kom je net z'n vier. Dat is net al in een Franstalig België werd spelen. Nee, ik wil in Vlaanderen. Alleen mijn teamgenoot meer eigenlijk het meeste wie Franstalig. Tjisse. Dat is een goed in. Brengt ze waarom in het eerst. Maar goed, Jeu de Pelote, dat is dan nog wel... is dat dan een inkomen als krijgste? Is dat echt... ik hoor die bedragen net Nee. maar, Het is wat een keertje hier verzinnen met een keertje hier 3 jaar door verzinnen daar in hier. Samen achter de Het is leuk en het is... maar er ben gewoon namen in België die werk je net. Oké. Bij echte toppers. Ja, de echte toppers. De echte toppers binnen maar een peer van. Ja. Maar daar ben ik gewoon die... Ja, maar ik kan wel eens zien, jij die site van Asto echt de top is in het Friese keertsen. Dus we wisten haast elk weekend. Nou, als dan 10 tours per jaar of zo erbij pakt, dan is dat mooi. Ja, dan je echt wel bij de top. Ja. En dan mag je zelf ook nog een leuk sponsorpakket erbij hebben. Precies. En dat, als dan de tijd en de oerenrekening is, ja dan... Nee, dat kan het niet uit. Nee. Maar de winnaar pakt je toch nog €4400 en 3 keer een gouden tientje. Ja. Maar bij die burgt in de rug. Is dat daar een idee van? Ja, nou, die ben goed heeg. Ja? De goudprijs is goed? Ja, maar nooit zo heeg geweest. Oh. Wist het echt? Volgens dat echt? Nou, we gaan wel heel erg waar van het keertje. Nee, maar, we hebben er wel hoe die Gouden Willems in het keertje. En op een gegeven moment dat is wel... de prijs in mijn naam. Ja, dat gaat altijd wel hoe de Goudprijs. Dus dan komt dat onderwerp wel eens voorbij. Ja. Ga ze nog thuis lezen? Ik mag hier natuurlijk nog wel zien. Hè? Ik ben ik al mijn eerste op een PC ben ik al eens verleden. Nee. Maar dat verhaal vertel ik jezelf nog wel eens. Oef, dat is net voor alle toehoorders in Friesland. Nee. Nou, dit is... Het is toch 4 voor mij, dus ja. Die bal kweer. Nee, geen boppen. 4 voor mij en Skinner 2 alweer in het voordeel van het parcours van Menno van Swieten. Dat lijkt al zo makkelijk, hè? Nou ja, ze krijgen nou in elk geval nog een eerste in. Dat wie in de eerste omloop net niet is het geval. Het lijkt zo makkelijk, maar dat is het niet. Maar nee. Nou, wel mooi dat hij het zo makkelijk... Hoppa, daar kan hij misschien nog bij. Ja, dat is best leuk. Oh, bloot hij wel maar de Vadeline, Jelle Knossen. Dat gaat niet eigenlijk zijn. Bij die dat mooi. Die weer boven of richting de boven in dat geval? Nee, heb je overlopen. Die overlopen. Deze punt ben ik kwijt. Heel goed, Sjoen. Ja. Ja, voor een net keersleef hebben ze mat, van het lijntje daar, wat je voor die show heeft, het gele vakje, met je opslaan en dan je er omheen erin. En dan is het overlopen. En dan ben je de punt kwijt met de punten van de tegenstander. Dus komt het heel dichterbij, die overwinning. Sjen wat Tjisse steeds de drank in. Peter van Suden luidt een derde el. Daar weer Gabriel van Popta het fotje del uit. Daar komt de keer te lezen. Maar ik zeg dat Tjisse deze omloop daarboven net heel makkelijk vinden kan. Nee. Misschien ook wel bewust. Hè? Dat hij energiesparing wil, dat hij denkt van ik liet maar de keertje lezen, want het hoeft nog net. Nee, want daar komt natuurlijk wel wat kracht bij Sjen. Ja. En nou, dat ik al een beetje managen kunnen, dat zou mooi wezen. Het is een Steenstra. Vliegen ja, op, die is één, hè? Ja. Ja.
Ja. Ik stond erbij en ik keek ernaar. Ja. 4 voor mij in het kinderzijze. Dus het voorzichtige glimlachje eigenlijk op het gezicht van een ontspannen Tjisse Steenstra. Ik ken niet helemaal aan, maar het je toch is de bal niet op blitsen. Ja. Menno van Swieten zwaar het voor een hele eenvoudige overwinning. Dat zien je van tevoren wel verwachten, dat zie je aankomen. En dat heb je een moment spannend west in deze tweede omloop tussen Van Swieten en Peter van Suden. Die mannen, Van Suden, Jelle Knossen en Willem Heringa, Ginnehoes. En we joggen dus Menno van Swieten aast in de hele finale. Waarom? In hopelijk een kreker, dat zijn we er al over Van der Bos en Bergsma. Nou, dat wie helemaal niks. Dat wie eens keer 4 wisten. We hopen, en dat verwacht ik eerlijk, ik wel, dat die kreker ernaast wel komt tussen Van der Bos en de ploeg van Menno van Swieten. Eerst even benijd naar het verhaal van een van die mannen uit dat favoriete parcours. Gabian van Popta, het liep het al heel makkelijk ontnota. Viel dat extra? Ja, dat viel ik. Dat is er goed, denk ik. 4-0, 4-4 en ja, dan mag je net klaaien. Je hem domineren, de eerste 12 omlopen. Maar komt nou eigenlijk de eerste echte test in parcours van de Bos? Ja, dat denk ik wel. Als je zei, krijg ik 4-0 wonen. Dat zei ik hoe die vorm binnen. Nou ja, waar ik. En ik denk dat een hele mooie pad weer kan. Helle je hem dan nog wat uit Aron Snijn, die finale in Arem, die je hem van zijn woen? Ja, natuurlijk. Wij gingen vol vertrouwen erin. We zeiden dit hier net van ons woen. Dus ja, wij kunnen alleen maar vol vertrouwen erin gaan. Dan is er nog wel één dingetje. Aron Snijn, de knibbel van Gabian. Er wist wat ontrekken, ontstrekken, onthinkelen in het zeggen. Net altijd lieken. Ja, Lien Ruud. Hoe gaat dat nou? Ja, ik gaat op zich wel. Het is wel wat op en out. Krijg ik weer even 4 minuten weer dat rare gevoel erin. Maar daarna weet ik weer helemaal fit. Dus maar ik krijg nou wat snellere baltjes. Dus dan hoef ik net zo vol te stappen. Dat is alleen maar beter. Maar heb je een idee wat het is? Ja, ik denk het is wel spanning op het bovenbeenspieren. En daardoor loopt hij onder de pees, onder de knieschijf. En dan rolt hij er net weer mooi omheen. Maar ja, dat is er nou even zo. Maar het gaat verder prima, ja. Ik heb er net echt last van. Belemmert hij net in het keertsen? Nee, tot nooit dan nog net. Dost er dan nog wat oornazen? Nog even extra bij de masseur of zo? Ja, even een losmaatje en even goed oprekken. Maar nou, ik ben aan het eind van de partij natuurlijk weer helemaal niks. Dus nee, volgens vertrouwen. Hoe is het mij de stress? Want ja, dat is natuurlijk nog net jij als 4 kamer op een pc. Nee, dit is de eerste keer de hele finale. Maar ja, het is 4-0, 4-4 dan hebben we een mooi dien. Ja, ik zit gewoon als een keer het wedstrijd en deze wil ik winnen. Dus ik veel nou minder spanning dan van de morgen, super. Ja, maar ja, gewoon als een keertswedstrijd om die hinnen. Dit is net gewoon een keertswedstrijd. Nee, maar als je in het veld net naar al die meisjes, dan zie je alleen maar naar de bal in de chest standen. Dus dat shit er ik weer heel hoor zit. Zet hem op, Haast. Dankjewel. Top jong, dank je. We gaan hoe naar die hele finale. Net die hele finale waar Gabian van Popta niet krijgt hoe hier. Daar was we nog 15, 20 minuten op wachten matten. Maar nee, de hele finale tussen het parcours van Steven Koster en Jelle Atema. Die de juffers waren hier bij een 6-2 vastsprong. Dat het al een skinne 2 wordt. Ja, spul hem niks. En denk ik de eerste bovenslag over de hele dag, denk ik. En deze keer haast over de BM heen. Ja. Zo, heel leeg inderdaad. Rick Minnesma. Ik heb het een beetje het idee, wat ik nou zeg, dat het Tour van Jelle Atema tevreden is. Een derde plekje hartstikke mooi is, maximaal is. Ik sluit het niet uit. Nee, maar de volgende boppenslag is al Westende. Zo. En dan je dan de man sjuggen, het lichaamstaal sjuggen, ja dan liep het mij dat deze hele finale eigenlijk geen partij wordt.
Wij willen wel graag de joggers erbij houden, Johan. Ik snap hem. Waar ik jou die jongenlijke liek heb. Jo, hier, hoppa, het trikje. Alweer een bovenslag. Rick Minnesma. Ja, we zijn al dat het de motor is van de parcours. Hij hier, wat vind ik, het tweede omloop. Van best ik even oernam van Steven Koster. Misschien wel in de eerste en tweede omloop, ik weet het net precies meer. Ze wel de eerste, als de tweede omlopen. Het die bal ja, wel, even, ja. Beide keer aan het einde van de partij even, toch? Ja. Nou ja, dat jouw toch omdat hij de man van het parcours is. Ja. Nou ja, dan zou je dom wezen om de Gingerbrug van te maken op het moment dat het mat. Hier laat hem maar opslag daar achterin. Nou gaat hij onderhands maar wel kweer. Nou, ik heb het leien. Of jou het waar. Hey. Absoluut. Hij heeft zo lang nog iets zoeken. Ja, zoeken. Kom in huis. Sorry. Ja, Rien wil graag koffie. Atema achterin weer bij Minnesma. Ja, net alles is pot raak richting de boppen. Johan, hij heeft er een mooi balletje erbij. Ja, dat is niks in. Goed, Hans. Sorry. Heb je er ook weer in? Nee, ik kan hier niks zien. Hartstikke. Maar ja, een finale tussen de bedoel van Steven Koster en nou ja, van Swieten of van de Bos eigenlijk. Dat is wel lekker toch? Dat mogen we nog wel veel verwachten. Om er meestal een beetje bij te houden nog, Johan. Ja, nou ja, dan is het wel een beetje een afspiegeling van het seizoen. Ja, nou ja, dat is het vooral, ja. En dan ga je wel de 2 beste toeren van het hele seizoen op het veld wezen hebben, hoor. En uiteindelijk is het parcours van Steven Koster, in ieder geval de parcours die het eigenlijk Jesse Steenstra en Menno van Swieten en Gabriel van Popta het moeilijk maken heeft. Ja, hij al van zijn woen dit seizoen. Ja, een aantal keren al. En een keer in de finale. In minutes keer. 4 keer league cycling. 4 league cycling, ja. Steven Koster op Wijn zien eerste finale. Of zit er maar 2 voor. Dus misschien wat voorbarig. Ah, dit zit er toch lekker hè? Ja. Heel goed dingen. Toch Steven van der Meer. De man uit Baard. Stefan van der Meer. Zoon van oud-topkeerter Thomas van der Meer. Zit hij boven of onder daar in het PC-klassement? Ik heb geen flauw idee. Ik weet wel dat Thomas de 3 keer de PC won had in dezelfde samenstelling. Maar Reza Bleker en Erik Seerden. Ja, Erik Seerden nou is co-commentator bij de radio. Ja. Reza Bleker momenteel directeur van FC Emmen. En alle 3 is een keer kening geweest. En in Holle is dat 1, 2, 3. Ja, Thomas van der Meer zit ik net in de top 30. Kijk, als daar Johan. Dus wat spont het erom, denk ik. Dit is Erik Seerden. Hier links. Maar de zinnebril. Hulpslag maar Steven Koster. Voorin bij Hendrik Bouwhuis. Komt nog wel weer om. En een keert. Ze zijn al op de helden. Het ziet er bij hun degelijk uit, maar ik zeg je. Ja. Weinig fouten.
dit is wel een goeie, maar die komt even om je. Oeh, Ja. ik heb hem net heel nog goed. Gerben de Boer bij de boppenslag. Ja, in de eerste omloop hier is het natuurlijk wel dreig. Het parcours van Steven Koster. Toen stien ze maar fjouwer om het treien achter. Het is in het parcours van Remmel Bauma. Mooi Hans Wassenaar. En Kevin Jordi Hiemstra. En woeden ze uiteindelijk nog, maar 4 van fjouwer 6-2. Van de omloop ging nog wel hier vorig, maar het is in het parcours van André van Dellen. En dan nou dat ik heel erg lekker van Steven Koster en die. Ik denk dat een Hans Wassenaar manier wekken wordt dat hij denkt van bliksem. Oeh, ja. Daar hier van mij misschien nog wel eens een PC-finale in zit. Vooral omdat het paard toch een beetje ieperlaai naar een eventuele finale thuis. Dat show je ontnauwd daar wel. Maar natuurlijk nog wel eventjes. Ja, later maar. En Gerben de Boer slaat die bal je boppen. Ja, heel knap. Ja, het lijkt het wel dat die man nu keert binnen. Ja, en toch denk ik dan verzin een list. Of is het dan, ben je dan toch echt gewoon kansloos? Had het gewoon geen zin? Nou, ik heb net een plannencampagne zo'n dat ze denken van hé, daar zullen we mooi bestoken. Ik heb meer het idee van nou, het is een prachtige dag, we hebben een tredderprijs. We zijn mooi voor het West. We hebben het boezje heel mooi en we maken er nog een leuke jongen van. Zo, nee, ja, zie ze maar. Oh, de Kamaster weet het net. Nee, ik had het idee dat de skiertje achter het ek net wit. Nee, dat is ik wel eerlijk. Nee, hij wiest hem ook weer. Ja, bij voetbal is je dan bij twijfel voor de verdedigende partij. Ja. Just ik de wanhoop bij je later maar. Ja, hij dacht ik hem eindelijk goed op. Ja, ik ga hem eindelijk een keer. Ja. En dan luidt er uiteindelijk nog een keertje op de middenlijn. Nou ja, ik denk dat Jan, ja, zien hoe Steven van der Meer leuk. Zeg van ja, wat maakt nou? Wat matten we dan? En dan vind ik wel heel makkelijk is in verzinnen leest, maar als je het net weet hè. Had misschien ik een maatje met Kinnen en Wolle. Ja. Steven van der Meer. Oeh, die wordt even mis. Slijn terug Gerben de Boer. Schinnen draaien, Fjouwer Geliek. Dat is een boetslag. Deze bal wordt vliegend retourslaan. Hiermee pakken ze toch een size. En wellicht dat er nog een partij werkje, maar ze dit eerst wil pakken. Loos daar echt nog in? Ze is nooit, maar had ik de lichaamstaal zou zeggen, dan wordt het wel heel moeilijk. Het is altijd wel lekker om van de hatelijke nul uit te wijzen, toch? Ja, klopt. Nou, Sjen,
Als ze dat dwang in hebben, toe van Jelle Atema, Steven Koster onder opslag achterin bij Van der Meer. Die bal gaat kweer, dus is het Sijs Gliek. Oh nee, het is een keert. Ja, de Roel gaat niet meer daar. Die dacht, kijk, dat was de commentator, die bal gaat kweer. En de keert moest voorbij. Ja, en die is voorbij en die plofte dus gewoon del nog. Ja, deze scherpte bij Steven Koster niet, ik even naar blijkbaar. Nou ja, ik denk dat ze toch zat wij door. Ja, die bal die liep ik weer erin. Het liep het wel dat de Wiener pakt en dan zijn we binnen vol. Ja. Draai hem in. Zo, je ziet, ja, die gaat creëren, mooi. Zo, ja. En dan waait hij in, plof, toch wel binnen. Nou, best wel mooi eigenlijk. Ik. Intussen zien we dat de punten alweer binnen van de parcours van Koster. De hele finale tussen de ploegen van Jan Afrabos. Wils de orenhille finalisten nou ik op worden. Koster. Koert onder opslag, onhoudt daar. Ik dit is weer in en kan hem ik nog aardig weer omslaan. Ja, Bouwhuis nog maar slijdingen bij. Hij zit nog weer goed op te slaan. Hè? De spanning van de eerste 2 omlopen, dat is hij nou kwijt. Hij kan nou vrij uitkeertsen. Ja, dan is het wel dat een hele mooie keertser is. Hè? Ja. Zit hier op het goede plak. Kan hem nog correct onder zijn lief terug maar krijgen. In de opslag van Rick Minnesma. En die gaat boeten. Twakkeliek. En die komt er weer om. Ja, heel makkelijk. Draai om in en Skinne Fjouwer. Voor Steven Koster. Ook zo Skinne Fjouwer, hè. Fjouwer 2, draai om in Fjouwer 2. Voor Steven Koster, Germer de Boer en Rick Minnesma. Zit je nou te leiden? Nee, Sven Koster zoekt zit ik weer. Ja. Dat is die toch, dat Sven Kramer is. Ja, nee. Bij de... Die zal even ophouden. Ja, ik zie het even op te zien hoe het was zit met de height van Rick Minnesma. Die woont natuurlijk de PC in 1994. Klaas aan de Terpstra en Zakenpoorten. Ja. Wees wel waar dat Wim de Lotje lutsen had op die dag. Doders. Die heb ik lutsen. Ja? Als jonkjes aan, ja. Ik was toen destijds fan van Klaas aan de Terpstra. En ik mocht naar voren met Zakenpoorten om het lotje te lopen. Oh ja. En ik loop het lotje, volgens mij de 12e omloopje in Erik Seert, Thomas van der Meer en Reens Bleker. En ik heb dat een paar dagen net versleept, want ja, ik luts net het goede lotje. Maar uiteindelijk winnen ze die dag wel. En Simon was koning. Ja. Toen nog van mijn naam keertend. Met dat nou in de riep. Een shot dat Steven van der Meer deze bal moeten brengt. En dan is het de Sijs onder de Telegraaf. Nee, het geloof is voor bij de man. Daar binnen man toe van Steven Koster echt te goed voor. Ze zeggen dat er geen kans is in deze man. Nee, dan gaat het als een nachtkeers uit. Door de hele finalisten binnen intussen kunnen ontwarm slaan. Gaat dan van der Bos in het parcours van Menno van Swieten. Aansterne Oer. Als we dit eerst gewoon hebben, praten we aanstaan eventjes met de nieuwe vastzitter van de KNKB. Dat is Dirk van der Woud. Directeur, maar ik zeggen. Dat door aansteventjes even zien dat die... Nou, eens een keer vertel ik je dat er al eens wat nice is in die keersport.
Ja, het is een drege moeilijke wereld om daar verhoringen in te brengen, Johan. Of ben ik nou te negatief? Nee, dat heeft wel een punt. Alleen dat loopt natuurlijk net altijd in de hand van de directeur. Nee. In dit geval Dirk-Jan van Wout. Want uiteindelijk de vereniging bepalen wat er in Keertslaan gebeurt. Ja. Dus... dat mag je centen erop rekken. Deels tussen bal komt bij Vlienen. Bal begeert van Rick Minnesma. Die is de man van deze dive van dit parcours. Nou daar ik in deze omloop weer. En die zorgt ervoor dat het nog altijd net een spannende partij is. En dat is voor haar een parcours vanzelfs lekker. Fjouwer om in. En Simone Scheffer. Die stiert even maar diezelfde Dirk-Jan van der Wout. Ja, Roelof, maar ik heb toch nog even een vraag aan Johan. Wat zei hij nou? Het is net de directeur die het bepaalt, maar... Net als mij bepalen de verenigingen in Keerslaan wat er uiteindelijk gebeurt. Oké, ik neem hem maar, Johan. Dank voor de tip. Dirk-Jan van der Wout, de eigenlijk vrij nieuwe directeur van de KNKB. Hier op de PC als oud-keertser, oud-winnerik. Even deze dag. Hoe is hij? Ja, best baarlijk. Ik ken net Oorzezen. We hebben volle bak. We hebben volle bak qua mensen. We hebben prachtige partijen, jongen. Veel luidt er geweldig bij. Ja, volgens mij een best baarlijke dag. En hoe is het om als directeur van de KNKB hier rond te rennen? Ja, nou deze functie ik er net hoor. Ik heb skeertser hier wel geweest als trainer-coach. Ik heb voor de radio wel commentator geweest en als analist. En deze functie ik aan het houden. Dus wat mij betreft is de cirkel rond. In die zin van, nou ja, nou heb ik weer een periode verzetten, jongen. Wat budget een directeur voor de KNKB eigenlijk? Haha, nou ja, die is aanspreekpunt en alle informatie gaat, vanuit betreffende keertswereld gaat ook via mij. En nou ja, goed, het maatje maar beleid uitvieren, beleid maatje, maar sponsoring omgaan. Ja, het is een veelzijdige baan wat dat betreft. Johan van der Meulen, die het co-commentator is, die zei, ja, die directeur heeft eigenlijk niet zo volle te zeggen binnen de verenigingen die het bepalen. Uiteindelijk wel. Maar dat hing het van af wat voor voorstellen er komt. En als binnen de beleidslijn bleef, dan heeft zelf genoeg vrijheid. En daar zie ik nog wel kansen. Maar dat heeft Johan wel oud pupil overigens van mij. En die heeft getraind en coacht. Maar, wie die wat te coachen trouwens? Nou, moeilijk. Dat is gewoon moeilijk. Dit wordt een waardpiek. Dus hij bleef wat harder zin. Maar even zo goed die 2013 hebben we wel... of hij zei hem woon in de week trainer coach. Dus, maar nee. Even waarom naar die beleidslijn en daarbinnen? Ja, die rondte, daar maak je nog ziekje. En het is wel dregen besluiten. Ja, die moeten wel via de ALV om worden. Het is net een modernisering neigende organisatie. En toch mat het. Je mat maar in het ziet. En dan moet een directeur misschien soms wel eens een harde beslissing nemen en zeggen ze die kant geven op. Nou ja, dat is nou, dat is wel de bedoeling. Alleen nog, ik zei altijd, het keertsen is prachtig, we hebben prachtige tradities, maar we moeten wel maar de tijd mooi. Wat is de eerste wat Dirk-Jan van der Wout verhoort? Nou, hij kan een beetje verhoren. Een beetje, nee. Ja, als je de tijdsklok komt uit mijn koker, wat dat betreft. En dan we de wedstrijden sluiten mooier op elkaar aan. Dus er is minder lang dan niks te zien. Nou, van volgend hier heb ik verschillende dingen in de pen zitten. 3 dingen? Nee, 3 dingen is... Zwaar. Ik liet me daar nou net dat verleiden. Maar dan kun je toch wel 1 dingetje zeggen, was het in een holle hebt? De trommelcalatie staat onder druk. En daar zijn verschillende meningen over. Nou, daar hebben wij een plan in de holle van volgend hier. En kijk, ik ben in Harry Potter, ik ken net Toveri. Dus ik zit nu op een schip dat vaart al, maar voor volgend hier, maar we volgen naar die trommelkalaties, maar wij goed zien hoe we dat instekken. Maar hoe wil je dat instekken? Nou ja, goed, dat kan ik nou hier op dit moment. Dat zeggen ze hoe wij daarover denken. Dat moeten wij eerst brengen bij de vereniging. Ik wie er van tevoren voor was, hij zei niks. Nou, sorry, ja, dat is mijn functie een beetje. Hè. Maar je kunt daar toch wel iets van je denkwijze over vertellen? Ja, dat klopt. Nou ja, goed, ik denk namelijk, en dat is mijn persoonlijke mening, dat trommelkalatie wel degelijk moet blijven bestaan. En dat een sleutelfunctie heeft binnen de keertserij. Maar dan moeten wij daar... Waarom? Wat is het argument? Het argument is als je alleen maar oordelingswedstrijden hebt. Dat is dus voor die dwarpenwedstrijd en vrije formatie. Dat is als die eigen maten hebt. Dan binnen de houdbaarheid van de keertser volle kwartier. Dan krijgen jonge jongens volle minder kans om bij een teken, Triemstra, Gettanen voor de Bos of Tjisse te keert. Je houdt het breder. Je houdt het volle breder. Dus de breedte, je houdt ook de kwaliteit naar de topsport om. De toppers loeken de rest dan mooi. Ja, precies. Maar de jongens jou zitten. Nou, jij hebt toch een directeur die gewoon een besluit nemen kan en zei dat trommelkolotje dat liet wij bestaan. Ja, maar dat geef ik aan. Hij had toch 1 ding zijn, Roelof. Maar ja, hij is slechts de directeur. De verenigingsbesluiten. Ja, ik net helemaal wie natuurlijk, maar voor een grutpad wel, hè. Hoe zit dat dan? Hoe kan het dan dat die verenigingen eigenlijk een soort van machtiger binnen dan een KNKB-bestuur?
of een directeur? Ja, dat is van oudsher bepaald. Dat is op de ALV wordt dat bepaald. En dat wordt natuurlijk wel. Algemene ledenvergadering. Ja, en er wordt natuurlijk wel bepaalde punten onleveren van ja, seizoen wij dat zien willen. Nou ja, en dan mooie verenigingen mooie stemmen. Nou, daar zitten echt bij mooie verenigingen die Lietse verenigingen hebben mindere stemmen als grote verenigingen. Dus er zit ook weer verschil in. Ja. Maar uiteindelijk dan maakt het wel terug als er iets echt oorsmat in de keersport. Dus met een lading of verenigingen moeten beslissen hoe bijvoorbeeld een skotklok ja of nee. Ja. En uiteindelijk moet je afvragen, is dat nog van deze tijd? Ken je net iets van een raad van bestuur? Zie je maar een raad van bestuur die bepalen wat er een keer lang gebeurt? Nou ja, en daar ben natuurlijk al genoeg mensen in oorroen. Een Jalling van den Berg of een Bles, al die man die er al wat instapt binnen als het ware. Alleen op verschillende redenen misschien, maar die er maar net terug in komen. Wil ze nou voor jou om in je size gelijk wordt trouwens. Dan wil je eerst eventjes zien naar deze slag. Ik heb daarnaast nog wel eventjes terug en Marie hoe de keersverhaat. Want ja, dat zet ik wel een beetje met keers natuurlijk. Hè. Dus een beetje de cultuur toch? Ja. Daar roept de emmer in. De opslag bij Minnesma. Achterin bij Steven van der Meer komt er uit. Ink Wemberom, heel goed Wemberom. Hij is echt fenomenaal goed op nou Tajer. Rick Minnesma, heerlijk om naar te zien. Heerst het op het veld. En ik hier weer is hij op het goede plak. Dat is alles goed. En zwaagt hij voor. Dat zien we toer. Maar hij viel er met thuis op het veld, hè? Hij zus gewoon, ja. Zus hem genieten. Ja. Nu is de horenpartij los is. Orenhele finale tussen Van der Bos en Van Swieten. Er zit het 4-12 op de Telegraaf. Dan nog voor in het eerst nog 4-12 in het voordeel van het toer van Van der Bos. Maar er is nog absoluut niet door de season. Wij volgen voorlopig nog even deze partij. Steven Koster voorin. Bij Hendrik Bouwhuis is het weer de vraag of die bal kweer gaat of net. Ja. En dit keer is hij boppen. Het kilde wel geen hele meter denk ik. Nee. Maar hij ging boppen, Hendrik Bouwhuis. En als er nou één regel is bij Vast Oosthuis, dat zo mooi wijzen als die nou in Kids niet vieren. Als er gewoon eentje bij Vast, dat zou fijn wijzen. Dat zo. Ik denk om de takkomst te behouden, denk ik dat we straks nog één keer in het weekend moeten. Ja, dat is een belangrijke. Hè? Dan denk ik dat de houdbaarheid van Keertjes langer wijzen zal. Nou is het vaak op sneun en op snijn. Sneun is dat dan vaak uitnodiging, neem je dat? Of trommelgelotje. En dus dan. En dat zal misschien wel betutten dat er minder wedstrijden komen. Ja, dan ben er ook minder wedstrijden te verdelen. En meer verenigingen die je gaan willen. Ja, dan kun je ook maar een statusdrukje van hey, je had een B-status of een A-status. En als je dan wat leveren kunnen onder mensen. Ja, dan maakt de vereniging ook meer ontwaan. En dan krijg je meer grote partijen. Misschien wel wat minder. Ja, maar de kriem zit er natuurlijk in dat al die verenigingen graag die partijen houden willen. Omdat ze daar de dorpsfeesten onkoppeld hebben, de merken, plat zijn, de soeperij, wij zien van Jilt of dat zit er een beetje onvast als het ware. Het is een soort van ja. Traditie. Ja. Ja, maar ja. Ja. Maar is traditie per se een reden om het on te houden? Nee, soms maar je bepaalde tradities verbreken om verder te komen. Hoe moeilijk is het soms binnen? Ja. Ja, nou is eerst. Er staat ik wel een Scott-klok hoor, die is begin van het seizoen ik invierd. Maar die zeer dan net op het veld, maar dat moest hem al in een bepaalde tijd maar de skietje dan beslissen. Nou ja, neem bijvoorbeeld de korwal, ik neem maar wat, had ze dat woord invierd. Zodat er iets keert niet iets wijzen, zoals toch van dat lijkt me mooi. Ja, had dat het ei van Columbus, weet ik net. Ja. Nou ja, oké. Het is maar één van de punten. Het is wel zo, een keertwedstrijd door het lang. Ja. En er gaat wel heel veel tijd verlengd, dus in dat opzicht zou ik mij dat wel in vinden kunnen. Ja. Nou, dan houden we er nou weer op, ja? Ja. Dan is we in de vierde het bedoel van Koster Trost Tremekin naar de finale. Nog net, wordt nog een beetje uitgesteld. Skinnerfjouwer echter in dit eerst. Wilst aan de andere kant het eerste bordje
naar het toer van de Bosgong is. Maar 6-2 staan zij nou een eerst voor. Het is toch wel een mooie dropkick, maar die wordt goed keertje. Toch Steven van der Meer, goed hier, skinner 6. Ze houden de moed er even in. Van der Meer kiezen nog op de 2e. Kom maar Tinket Wol. Oh, hij mist hem. Ik zeg al naar rechts, maar die bal ging naar links in mijn geval. Hij sloeg hem heel mis. Dus nog net 4 voor 2, maar 6-2. Hier kennen we dat. Betterchen. En... Oh, mooi. Kijk, op het moment dat hij slaat er in van het beeld langs. Atema. En Mindersma. En Atema weer. En dan Keert. Ja, daarbij. Gerben de Boer. Deel uit de Keerts. Zo uit. Johnny Bergsma. De heid van Marten Bergsma die intussen een la is. De tweede skiesjochter. De eerste skiesjochter is Van der Zee. Dus een net al te dikke Keerts. Maar Mindersma is lekker dwaandejoerd. Dus misschien kan hij dit probleem nog wel oplossen. Achterin. Maar die wordt heel... Nou, nee, die gaat weer. Ja. Dus zij is fjouwer. Ja, hij is net van de cadeautjes. Jouw niks pot. Nee, staat inmiddels echt weer verbergd op. Ja. Snap ik die net helemaal, want ik denk van ja. Steven doet het net min. Nee. Maar is dat misschien toch om ik wat te sparren? Ja, ik weet het. Ja, de X zei ze van nou ja. Spar je Rick mag meer. Spar je Rick meer. Ja, ja. Spar die van al natuurlijk. Nou, zij is gelijk of... Ja, zij is gelijk. Steven Koster, ik op de goede plak. En dus dit het parcours maar in je voet. Vast weer dat ze hadden dat altijd stien in de finale. Hier later met die liedje toch al genoeg om te nemen als het ware, maar een plak in die hele finale. Ze misschien in het voordeel wat van tekenen gaan. In ieder geval hoopt. En naar de latting van Mandy dan weet je dat het kan. Dat het kan. Ja. Eerst omloop Bouke Triemstra die dat het hele seizoen onder het echt goed in zit. Van de omloop Boense van Heijo Nicolai. Maar nou, van een plakje in de finale. Mindersma, die staat hem toch wel even kweer. Ah. Dus het toch nog 4-2. Zo goed als foutlees onthoudt daar. Hij kan hem nog wel wat permitteren natuurlijk. Simon Mendes was natuurlijk coach. Ja, die bepaalt misschien echt wel deze strategie. Dat weet ik net. Die kent niet haast wel.
bij de hele finales. Intussen een eerst gelijk. Koster voorin bij Bouwhuis. En de Keerts. Maar Keertsen wisseling van kant. Ja, die pet is toch nog wel handig achterin. In de opslag van Van der Meer. En het tikje is genoeg van de Forense. Het is Gerben de Boer. Die toch wel nou alles goed doet eigenlijk. Totdat hij dwam mat. Of net onder de opslag. Maar een soort wat voorin komt is van hem. En dat doet goede dingen. En ik in tussenspeel nou dan onwijzig geweest. Hier later maar. Bij die Grutte heeft te staan. Team die schiet al op de D. Brengt het bij Gerben de Boer. Kind Bouwhuis daar nog bij. Ja, dat kan niet. Zit hij nog onder. En dat is cruciaal. Onder Koster Trog. Ja. Dat Trog is die keerts net voorbij. Dan is het gelijk. Hier, Gerben leest even Koster hier voor. Kindy krijgt net bij. In een balende Gerben de Boer. Atema. Minnesma had nog even iets minder bal en boppen als in het begin van de wedstrijd. Hoe dat mooi vermoeid te krijgen hebben kunnen of... Ja, nou ik denk dat het wel mooi speelt. Het is echt wel heel heat. Ja. En uiteindelijk misschien al... Maar je staat eigenlijk al, maar je hol al in de finale. Ja. Alleen er... Ben je daar met je gedachten misschien niet al? Ja, je bent eigenlijk al, je bent al met die finale bezig. En wat ziekenhuis nog, wat maar van de eten, maakt al aan de masseur of net aan de masseur. Maar die laatste twee punten nog wel even onder Telegraaf, hè. En die zullen grif komen, ja. Van der Meer. Ver achterin bij Minnesma. Ja, komt Krek net tot de boppen. Bouwhuis dus weer om. En het perk. Ja, ze knokken haar toch wel een beetje in de wedstrijd. Nou, dus nadat het een wedstrijd is, ik wil wat te vieren natuurlijk. Nee, de bal zit er net zoals in het begin van deze partij. Van der Meer. De Minnesma weer. Ja, knieën. Ja. Nee. Ja. Hij had het even net. Dan brengt ze dus een beetje waarom in de wedstrijd. Of beter zijn, ze zitten nog in de wedstrijd. Het besef dat jou... de gedachte al dat je in de PC-finale staan. Ja, dat,
Ja, dat doet dat mooie. Ja. Van het eerst natuurlijk ik. Ja, je zag bij deze man iets meer vertrouwen nou. Eerst het parcours van Menno van Swieten die tussen op een 12 in je vastsprong komt. Stien er eerst achter. Het is een zitbal, denk ik. Ja. Ja. Sjenats kijkt als het eerste voor. Ik nog op een zijsgeliek kom beginnen. Tjippe zucht. Ja. Ja, de zucht jou uiteindelijk gewoon. Nee, de zucht, de opslag bij Bouwhuis. Maar de linkerhand nog goed. Waarom? Maar één goed keert. Toch Atema, dus daar weer de bal looit, denk ik. Keert. Rick Minnesma, ik van jongens gewoon altijd het morm keert zijn mooi krijgen. Dus ja. Dat is nou in sokkenbal en ik ben wel. Ja, dan show je die reflex. Ja. Dat kon Lijn nu is die het net. Atema vaart de treien eersten. Voorin Gerben de Boer. Kan hij nog wel weer rond? Hendrik Bouwhuis. Ja, nee, krijgt net. Steven Koster er goed bij. Hè. Mooie snoepduur. Dus de keert voorbij. En de zijsgeliek. Wie al 4 om 1 zijsgeliek. Nou is het 4 om 2 zijsgeliek. En dus voor de tweede keer het parcours op de deur. Weten dat hij nou iemand de druk dus op de schouders van Jelle Atema. Libben ze nog? Bleef ze leven? Nee, dat bleef ze net. Zal is ze eruit. Toch maar ze de verrassing van de dag nemen. Ze hadden de hele finale helle. Jelle Atema. Hendrik Bouwhuis en Stefan van der Meer. En de favorieten in de eerste helft van de list. Maatje het Ikwier. Steven Koster, Gerben de Boer en Rick Minnesma gaan als eerste terug naar de finale van deze PC. Deze meneer, dat is de laatste slag in het parcours van Steven Koster naar de finale. Is onbekend de PC. Het door Jelle Atema, fantastisch wat hij doet. Chillen, applaus, geweldig. Mooi spring. Nou, hier zit je lekker in het kaart. Dan is het wel goed vertoeven. Dus wij wachten op een mogelijk interview met deze man, Rick Minnesma. Zien hoe die er op dit staat insteert. Wat eerst wist van een finale aansteen van Swieten of van de Bos. Hoe die een favoriet hebben? Nou, alle goede vragen komen van collega Ander Faber. Ik zal mijn beste van Roelof. Rick Minnesma, finalist op de PC. Had ik dat van een mondje in design hier? Wat dan? Ah, ik heb voor getekend. Ja, natuurlijk. We zaten wel in een mooi blokje.
op papier. Nou viel Hans daarbij in en natuurlijk wel een PC-kaatser. Dus dat was wel een beetje, niet dat we er bang voor waren, maar ja, het is wel Hans. En, Hans Wassenaar? Ja, die viel in voor Allard Hoekstra. En toen werd wel, ja, in mijn ogen per se wat beter. Ja, die kon met 5-4 die winnen. Toen moesten we tegen André van Dellen. En op papier moesten die ook winnen. En dat deden we ook. Ja, en ik had deze halve finalist niet verwacht, je laat hem maar, in dat blokje. Ja, en dan heb je die wel. Dus dat had ik sowieso niet verwacht vanochtend. En dus de finale ook niet. Wat hast je eten van de morgen, wat hast je oorsdien, want je stuurt vlenen te keertsen? Ja, ik heb eigenlijk niks anders gedaan hoor. Ik heb gewoon een shakeje met wat kwark en wat spinazie erin. Maar nee, gewoon hetzelfde. Ik bedoel, ja, ik kaas lekker omdat ik er lekker in zit. Het wil even, alles wil dan, alles valt op zijn plaats. Op het laatste 5-1, 6-6 nog even een missetje en dan maak ik mezelf nog moeilijk. In het perk daarna 2 fouten. Ja, het gaat gewoon heel lekker. Ja. Hast er een verklaring voor? Of ja, gaat het gewoon zo? Ja, je staat niet elk jaar in de finale van de PC. Dus op het laatst had ik ook echt wel spanning hoor. Op 5-1, 6-6 denk ik van ja, 5-1, het komt wel goed. Maar het is wel de finale van de PC waar je in kan komen. En daar heb ik altijd wel van gedroomd natuurlijk. Dus ja, dan heb je heel veel spanning. Toch wel. Hey, hoe wie het van de morgen om die broeken hier Sjen te keertsen? Ja, trots natuurlijk. Ja, heel trots. Als je ziet waar die wegkomt, dan hadden we dit nooit verwacht. Vorig jaar zit hij hier nog in de rolstoel. En loop ik naar hem toe als ik een prijs heb gewonnen. En nu staat hij er zelf. Dus ja, heel bijzonder. Hij zei dat hij zenuwachtiger wie voor die partij als voor zijn eigen. Hier stoot dat oorzaak mee? Nee, maar hij heeft het wel altijd van mij gehad. Hij is altijd gewoon de grootste fan van mij, zeg maar. Waar ik ook kaats, als hij eraf is, hij vliegt naar mij toe. En als ik vraag hoe ging het met je, dan zei hij van hoe gaat het met jou en doorgaan. En dat zie je nou ook, hij zit op de tribune daar, dus bij elke bal hoor je hem wel gillen, denk ik. Ja, ik was natuurlijk heel trots dat hij er ook stond. En op papier had hij ook een moeilijk lot, is tegen Bergsma, dus nee, daar verwachten we ook niet heel veel meer van. In die zin is het al een bijzondere dag voor je als familie. Het wordt nog bijzonderder, maar je finale plak. Hast een vakker, Partour van Swieten of Partour van den Bos? Nee, het zijn beide niet minder parturen, denk ik. Nee, Van den Bos heeft het hele jaar niet hun niveau gehaald, maar je weet dat ze op de PC, dat is toch Van den Bos. En die kan dan heel goed kaatsen. En Tjis is het hele jaar al goed. Afgelopen 2 keer gewonnen, dus ja, dat is ook levensgevaarlijk. Ze zijn beide gewoon heel goed, dus ik heb geen voorkeur. Nee. Maar het wordt hè, want Steven Koster die loopt al in een broekje, maar is mij komen. Als je nog een vraag hebt, dan maak het eindelijk zo. Nee, maar wij treffen daar naar de finale. Succes. Dat doen we. Dankjewel. Hele goede vragen aan door Faber, maar een van de finalisten. En dit wordt mogelijk wel een chinstander van Steven Koster. Spannende partij, die is correct. Het is nou Twageliek. Eerst nog even waarom naar 12-1 en Twageliek niet is correct. Die 12-1 wie in het voordeel van het toer van Swieten. Dit is Van den Bos die de bal opslaat. Steenstra die de krek net bij in. En zo weer een heerlijke zitbal van deze man. Het juichen is misschien nog wel mooier. Een belangrijk moment natuurlijk op 12-1 en Twageliek. 3-1 of Twageliek. Dat is nogal op skill. Ja, en deze beelden hebben we lang net jongen. Dus dat jouw wel moet je maar deze dag de douane binnen. Ja. Ja, dit keer wel eens een hele leuke, spannende wedstrijd worden. Daar al wel een leuk keertje zien, maar de laatste 2 partijen weer natuurlijk een stuk minder spannend en interessant om naar te zien. Ja, het wie 12 in zoals jou en uiteindelijk denk je dat het 3 wordt. Maar het wordt speel gelijk. Dit is square, hè? Ja. Ja, dan denk je 3 in en dan wordt het Twageliek. Dus dat is leuk voor de wedstrijd natuurlijk. Kies voor een super maar hier is het scherm. Een prachtige foto van de brand. Soms dan zijn wij wel eens jonge jongens vervelend verkeerde die wonen die niet zelf zien wonen, maar dat niet wel. En wat wel na het naam van Brandsma 50 exemplaren kindsmuseum zonder. Ik herhaal het dan even tot de laatste stad duurde een kindsmuseum. Sisse Steenstra onder de opslag bij die 2 eerste lieken ze staan. En de bal boeten van Steenstra. Dus de Skinnefjouwer, nee sorry, de Twageliek. Ja. Nou ja, het is nou al verschillende ballen boeten. Dus dat jouwt wel om dat
dat er een bepaalde spanning, druk op hem zit deze partij. Ja. Hij slaat inmiddels al verbeterd op. Dus hij is de man die het dwam had. En wat ik het begin van de dag zei, dat ze maar heel degelijk hier weinig bal moeten hebben. Het hij van zien dwan al een heel soort bal moeten. Ja. De laatste 2 wonen hem dus. Het is Steenstra, dus denk je, de druk is er wel wat aan. Maar ja, als je dan weer dichtbij een overwinning binnen of een finale plak, dan komt er natuurlijk wel weer druk op. Deze bal een keer kweer. Ja. Erwin Sielstra, de achterin uit Jester Littens. Ja, hij baalt een beetje. De bal zit er wel, dus dat is op zich wel een goed teken. Wolwer in de lead, dus het parcours van Swieten. Teken slaat hem in dat geval aardig uit. Ja, maar de wetenschap van, nou ja, dan is hij in ieder geval van de bal. Ja, hij zit al even van Swieten nou weer onder de opslag. Ja. En dat is logisch, want die zit nog net zo in de partij. Zat hij wol, denk ik. Nee. Druk van de leest. Des het Jedder Jutelo hier is ja. Keertstrainer. Trainer, coach van deze man. Ja. Van Swieten, van Poins. Brengt de bal achterin. En Kidden ik nog knap een stuk weer opbrengen. Ja, ik denk eerlijk zijn dat hij tot eerste onrekken was. Ik denk het ook, maar dat de sky het is. En hij is heel resoluut, dus. Ja, maar ik zie het idee dat ja, Van den Bos aan een puntje, denk ik. Ja, absoluut. Ik denk het ook. Ik denk dat we dat in de verhelling ik schenk kennen. De uitslag van Erwin. Dan is de vraag of Chisholm hier onrekkert. Ja, toch? Ja, ik denk het wel lichtjes. 100% waar ik het net is trouwens, maar daar was een goede is van. Is het aan Tayo? Nee. Tuurlijk net. Gezien het wedstrijdverloop en net verkeerd zit, nee, absoluut net. Oké. Ik maar de wetenschap dat ze het overigens ook naar dingen heen. Erwin Sielstra onder opslag. Voorin bij Van Pop daar. Die bent te kwart, ja. Die bent te kwart. Die loopt tegen Del. Keurig, kies net voorbij. Is de punten voor. Dus Gabe een beetje look met de poort. Gabe hier al een beetje last van de knibbel. Ja. Maar dan juist hem nog een beetje looken. Ja. Ja, jou dat ik oneffens mij het zien mapen. En nu is er aan niet heel bot baald. Want Hans Wassenaar wie stand-in van dit parcours. Ja. Hij traint met die man. Ja. Hij traint ze echt. En dat wie gewoon wie dat ik al praat, dat als er wat gebeurt, dan is Hans de man. Dat kan nou net meer. Dat kan nou net meer. Nee, want Hans is dat belist. Dus die mooi absoluut net mooi. Van der Bos maar de opslag. Van Pop daar. Goed ertussen terug. Ondanks zijn knibbel. Zag hij er toch voor dat zij op de zijs komen. Ja, het zo sneu is dat hij nou beliers ja, had. Als je zo'n seizoen hebben, zoveel woen hebben, dat je nou aan snopje moet te bewijzen van. Want hij loopt echt wel onder voet nou, ja. Ik kan het me haast net voorstellen. Maar ja, goed, aan de andere kant, je weet natuurlijk net hoeveel pinnen die Wol had. Want wat nou als hij uitvalt? Hast je een idee waar er eventueel nog gelezen zit als al invaller? Ik zou zeggen Jacob Wassenaar, maar ik weet dat hij op vakantie is in het Boeteland, dus dat wordt hem ook net. Volgens mij ik, ja. Als je zit te luisteren in app even als het wist of ze op vakantie is. De opslag van der Bos. En achterin bij Tjisse Steenstra. Die komt er nog correct uit. Zie die man roepen nou, kom eens vanzelf nou. Gaat aan het teken. Die keer langer nou mooi. En wat wij jongen hebben hun ekkels jongen, ja.
Maar Gabe kende jouw voet net op, denk ik. Omdat ik de hele apotheek leeg eten. Was Steenstra bedoel ik. Waarom? Ja, dan is hij Wolf voorbij. Want Gaetano van Bas luidt op het goede plek. Dus is het 6 gelijk. 2 gelijk, 6 gelijk. De Tamien, niet kritiek al 6 gelijk. Dit is de tweede keer. Ja, de Bibbel Koorskes, het is een hele goede wandeling hier die deze pakt. Had zien, denk je, ik heb hem goed op zijn jermtakken heen. Om ervoor te zorgen dat dat net heel tijd bij de opslag tussen zijn heup komt. Hij zoals ik onder zijn shirtje had er ook nog een soort van een baan op zijn heup heen. En dan zit er een kerst in, zodat het net heel tijd. Ja, iets van de spons, ja, dat hij net maar de elleboog tussen zijn heup komt. Nee. Achterin bij Erwin Zielstra, die kind vol richting de boppen. Die bloter hing hier, dus maakt Van Pop daar onder de bak. Die returneert de bal. De keer van de Bos krijgt net maar de stuit onder komen. Die stuit iets oorsval dan. Hier van de Bos een beetje pech eigenlijk, dat hij stuit krijgt verkeerd weer. Maar ik moet zeggen, dit ben ik net het makkelijkste niet. Hè. Ze komen heel uit de hemel waaien en nou ja, Dellen is dan heel moeilijk. Nou ja, nou zullen we zien hoe goed dat gedaan echt is. Dit is wel een momentje. Die kun je wel even een tikje delen bij het bestuur van Menno van Swieten. Zo, die is 12 en een 6 voor jou voor. Als je dan nou op het rij 2 komt, dan deel je inderdaad wel een mentaal tikje uit. En hij heeft dat op heden goed voor. Meestal als het tonkje te sjen is bij Van der Bos, dat zie je geschikt even, dan is dat een goed teken. Het is er zelf erin. Dus hij daagt er nu van, nou ja, jou, mij maar. Af en toe zit hij maar in de matten. De Keerts krijgt van de middenlijn. 2 gelijk, 6 gelijk. Belangrijk moment. Van der Bos. Oh, die ligt het weer even. Die ligt het weer even. Vliegend, ja. Dat die kijkt op 6 gelijk. En nou doet hij weer op 6 gelijk. Dus de grote man in deze hele finale onthoudt daar is de matgemer Gaetano van der Bos. Zat ik je al zo, jongen. Deze man ben je het zakkenbrand. Ja. Die hebben er één doel en dat is dit, hè. En wat je eigenlijk het hele seizoen missen is gewoon de wil om te winnen, de bravoure, de lichaamstaal. Die is er goed wel. Die is er goed wel, absoluut. En dat Jurek, de blauwe brigade op die kant, die zurren dat ook. Absoluut. Dat viel je. 3 om het waar, de vaarsprong van Van der Bos. Triemstra en Zielstra. Het is het dan man, we hem dus al 6 keer. Erwin Zielstra 1 keer. 2021. Ja, nou gaat die boeten. Ja, nou ja, dat kan hij blij, hè? Hij kent nog steeds. Ja, het is just een beetje leidjes. Wacht, nou ja, dan nou maar. Maar wat dat dan is, deze die hij eigenlijk net verlijnde. Deze houden die eigenlijk een beetje in. Ja, de focus bij die bal hiervoor is natuurlijk volle grutte dan nou. Dan zit er wel minder spanning op of zo. Ja. Leuk net de volle de psycholoog hing. Van der Bos. Nou maar weer achterin bij Steenstra. Die denkt, ik wil hem van de opslag aan, hè, die Van der Bos. Gaat natuurlijk ik mooi ook okeert. Tussen Steenstra, mooi, Gaetano van der Bos en Teken, Triemstra. En toen kees hij van Hans Wassenaar en Reens Pieter Triemstra. Dat werd hem net helemaal in tank aan, ik het idee. Terug Van der Bos en Triemstra, die wil teleursteld erover in. Ja, daar zit er wel een beetje uit zeer. Ja. En toen Tjisse de bijgang het hier erop boen en gaat aan en Teken wel de PC, maar Erwin Zielstra. Dus ja, die klap kwam ik wel goed om bij Tjisse. Die hem Denij wil weer reviseren, want Denij woont nu met wat keer. Ja, maar die wetenschap hing je toen nog net. Nee. Dus ik get Bob betekent, nou, dit kind teken, hè. Dit kind teken. Oh, zo. Ja, nee, maar daar bij die light, bij de boppen. Dikke Keerts.
Het leidt je bij teken. Dit binnen ons bal waar hij wel maar wijk in. Ja, waar gaat het dan mis? Ja. Hij rekt hem goed. Nog altijd fit. 41 hier tegen Triemstra. Had natuurlijk een lang lijst van die schouder. Die rechter schouder. Ging naar de kliniek in Naden om hem daar helpen te litten. Maar intussen toch ook alweer even zien dat hij daar zijn volle lijst van hier. Misschien wel toch gewoon ophouden. Maar nou staat er, ik ben nog altijd een topfit. Misschien hier pakte hij het eerste plak in de puntenklassement. Bij mij is Sissekin, dan ben je de beste kids van alle 10. Dus is hij dat eigenlijk? Visto dat is teken omdat hij nou in dat eeuwig puntenklassement op eerste plak zit. Is hij daarmee ook de beste kids van alle 10? Nee, de succesvolste in Mineren. De succesvolste. Ja. Maar wie is dan de beste kids van alle 10? Nevsdij? Ik heb hem zelf nooit keertjesjongen. Maar wat ik het verhaal van de kenners, denk ik Johannes Brandsma. Johannes Brandsma. Ik denk is van Hotse School, maar toch Johannes Brandsma. Ja, allround. Ja, atleet. Vrienden die je verstoren. Er is een boek uitkwam van Edward Jonna. Voor De Brand. Als je wil nou eigenlijk in dit stadium en wat men nou wat die er op de dialoog in de derde prijs in Senior PC's. Ze moet nou iets meer steun hebben. Zo niet zeg bij mijn dikke keert dat men nu aan boeten gooit. Ze moet nou echt alles al in het wal en die moet gewoon nou op dit moment even wat meer steun hebben. Want dat is, het is van deze jongens net het wal. Was komt het goed, Dingst? Nee. Hij zal meer steun hebben van zijn man. Want, Zo, goede redding nog van Popta. Dus een beetje stiepen van Sisse Steenstra. Dus zullen we hier maar wijzen. Ja, nou ja, daar is dit een mooi moment voor. Een dikke keert, 4-12 voor. En nou moet men nog gewoon zorgen dat er lietse keert komt. Oh, wat zo pakt. Er gebeurt ik wat tussen Tjisse en Van der Bos. Ik weet niet wat het correct is. Tjisse wies nog even naar Van der Bos. Ja, dat is... Er is in het verleden wel heel soort gebeurd en zijn. En dat bloot altijd wel wat zitten. Nou, weet je nog, het zal leuk hoe weer werd mij net helemaal duidelijk. Ja, Menno. Ja. Die bezwijkt nou onder de druk. Die gaat in het kapje zitten. Ja, je gunt het die jongen toch. Dat hij een keer de PC wint. Want zo, dit is Tjisse die even die moelen houden Suiter. Want. Ja, want. Ja. Ja, hij bezwijkt. Ja. Ja, had die jongen net steun had, dan krijgt het heel moeilijk in deze man. Menno van Swieten. 29 hier, weer een Albert Jereveen. Komt uit Points, vlakbij Dron Riep. Mag toch altijd op Dirk Jeltema denken? Ja, nou hij is hier, Dirk Jeltema, geeft zijn oers. Gelukkig maar. En ik weet dat hij graag wil dat een Points en als een keer de PC wint. Ja. Dat hij dat dan een keer mij maakt. De man die het altijd zwaar gevaar, het worstje van de klingen. Belangrijk voor de keertjes en de keertsport. Maar intussen, ik slim zie ik. Ja. Maar gelukkig nog wel hier onwijzig. Ja, Van der Bos roept bloed. Ja. Die de verzwaring dat zeker op 2 is de vastsprong komen. Ja, wat voor popdak is je doen er terug. En dan Werpensize. Hey, Van Swieten en... Ja, hij kan ook vrije keertsen. Van der Bos. Hij zit 4-12 voor. Hij shut wel dat het bij de tegenstanders net lukt. Kroept in het kopje van Van Swieten nou, denk ik. Ja. Even zien wat hier gebeurt nog. Ja. Tussen Van Swieten en Bergsma. En Gabe net fit. Oeh. Teken er ik bij. Van der Bos liet ik ooit aan dat er iets bij die opslag gebeurde daarvoor, ik het idee.
Fjouwer op ta van de eerste vastsprong van de parcours. En dat is dus van de parcours van de Bos. Zo, krijgt als het niet krijgt. Ja, 3 keer op Sijs. Sijs Gleek, Sijs Fjouwer. Slaat hij een beslissende zitbal. Ja. En dan, volgens mij al 2 keer. Dan, dat hij hem daarna de boete slaat. Ja, laat ik het zelf weer komen. Even zien naar dat moment niet krijgt. Je is gewoon naar Verswieten. Ja, start hij wat, ropt hij wat. Dat is hier net helemaal duidelijk zien. En dan gaat Van der Bos voort naar die opslag naar Verswieten. En dan wies hij naar de opslag. Aanst. Zo van ja, wat doet hij? Ja, dan, als hij er dan tegenop stiert of hij maakt de beweging dat hij het onderin is, steeds maar. Nou, konden we hier net zien in dat geval dat hij. Misschien die kijkt ervoor. En dit is weer real life. En ver voor trouwens. Ja. Als je 3 keer beslist binnen op een punt is dat wel aardig, maar maar net al te volle boete natuurlijk. Nee, maar dit is... bijzondere partij wat dat betreft, Nauta. Als je tekent het wint, dit is al... dit gaat al 10 hier staat, dus dat betekent net ook van. Nee. Teken zo denken, zolang als door die ballen bezorgd, er zijn geen jagers, dan vind ik het al heel veel koken. Van Potta, ja, les van die knibbel. Nou, hij heeft toch een gevoel, dat wil ik net de volle daarna etap praten, dat hij hier dan toch ook wel les van had. En nu dan kijkt eventjes hoe er een mogelijke vervanger voor hem, Jacob Wassenaar, maar krijg ik de foto dat hij op vakantie is in Italië. Dus dat wordt hij vervangen net. Nee, dat beeld ziet er ook heel leuk en gezellig uit. Ja, ah, je mag ik een keer ophouden toch? Ja, ja. Dit is allemaal onder de jeugdtoer succes. Maar Poet Jacob natuurlijk, want dat hij hem zet. En, nee, ik geloof wel dat hij het nog wel omkeert eventueel. Ja, ja. Maar dit is een koer die toch de oudste van het peloton. Tegen Riemstra, maar zie 40 hier slaat hij de bal goed. Retour. Had natuurlijk in je functie voorin. Maar hier vult hij toch eigenlijk zijn orenfunctie nog wel aardig uit. Alet wijze in het tussenspel. Slaat ook goed weer waarom. Slag van de punten. Ja. Teken had altijd dikke voldoende. Altijd zo'n heel hard. En met daarbij had hij Joran Heel. Maar hij had nooit nog voldoende. Hij haalt altijd een bepaald niveau. Goeie opslag. Ken ik het is er niet, maar Fjouwer Gleek. Het mag nou wel komen voor de man van Verswieten. Misschien kijkt eens een keer naar Fjouwer voor. Maar nou bij Fjouwer Gleek. En bij Sielstra. Slaat de bal boeten. Zo, en nou zie ik het. Tjisse Steenstra. Nou, nee, toch net. Ik zie het de man niet even op. Wel mooi in de zin, alle meesten, alles is vol. Elke die een niet keert, maar dat is, ja, die wil deze potje in. Ja. Ja, het is wel de kreker van de Dion Nauta. Het hoopte we een beetje in de eerste omloop bij Van der Bos Jim Bergsma, maar dat werd skinnen 4 weersten van de parcours van de Bos. Maar dit is wel een wedstrijd om Nauta. Maar ja, het kan ik 412 worden en dan is het misschien wel een nachtkaars. Maar goed, het is nou nog 6 Fjouwer. Kans op Fjouwer om het rijden van Verswieten. Hij net onder de opslag. Want hij had het net in deze hele finale op Nauta. Dus maar het al hier van hem komen. De Bitgemer. Steenstra. Achterin bij Sielstra. Die slaat hem knap voorbij. En dus Sijs Gleek. En deze ding is ook al op zijn plek vallen. Dan, ja. Bergsma brengt hem natuurlijk wel naar de man die hem had, Zijlstra. Maar die zit toch wel goed te keersen in Nauta. Ja. Het is net spectaculair, maar wat hij doet, doet hij wel goed. Ja.
4 om het waar. Zijs gelijk. Belangrijk moment in deze wedstrijd. Tjisse Steenstra brengt hem in elk geval in en knap in en goed in. Ja, hij zit toch even op. Op het moment dat het nodig is hij de motor van dit parcours. En liet hij even zien dat hij eigenlijk de kloppen man is. Want hij brengt de spanning weer om in de wedstrijd. 4 om het rijden. Knap hier in het hoekje onder de achterkant. Het moest. Zijlstra degelijk komt nou aan, maar je kent er dus net bij. Nou liet het moment wezen dat de jongen nog steeds van nou doen we maar die mooi jongens. Ja. Geen 4 om het 2, maar 4 om het rijden. Sjen had hij het tros zetten in. Die is Boeten. Nou, nee, hij werd hoger op, maar ik dacht al, die bal is binnen. Nou, tegen Trieftra, je had nog gewoon dat hij het touw bewegen shot. Ja, hier niet nou maar naar VAR, hè. Dat wonnen ze net. Althans, dat druk het dan net. De scheidsrechter gaat er al in, hè, en dat gebeurt eigenlijk... Nee, Johnny Bergsma gaat er toch even naar de kam, als er best er wist van. De bal zit erin, ja. Misschien een keer op een verhelling Sjen. Oeh. Zit het maar. Ja, als het mij vrees is, valt hij bovenop touw. Die idee ik, ja. Dus dan snap ik de reactie van Teken en Erwin. Maar ik, ja. Zoals voor u zo moeilijk te zien is. Ze binnen in minutes keer bij de keersvereniging wat Dwaanderwest met camera's op de lijn. Dat is misschien wel een toekomstvaart. Zodat je stuks op momenten uitsluiten kunnen. Alhoewel, als je dit dan weer om zeggen. Nou ja, goed, dat is dan echt een camera op de lijn natuurlijk. Dus dan is de oorlog echt goed, hè. Maar goed. De punten binnen van Zwieten en hier luidt de eerste keerts. Dan hoop je het men op die knap omzetten in. Dat hij het gevoel een beetje oproepen kan van de laatste weken. Ja, de laatste waar we in Boeten, net toch? Als ik het zei even scherp heb. Maar ze liep je nog. Maar dan komt Tjisse Steenstra. En op Van Zwieten Markin in dat niveau. Brengt hem achterin. Krappe bal. Ja, die is binnen. Ja. Die is binnen. Ja, het wordt een partij, jongens. Dat zullen we vertrouwen, Jan. Ja. Dat is Iens, jullie dat straalt ik een beetje uit. Skinner Fjouwer. Brengt hij een web in. Ja, maar nou wel bij Teken. En Teken. Die weet je maar hier mooi. Mooie opslag van Teken Triemstra. Dus Fjouwer 2. En weer Van Zwieten onder opslag. Brengt je weg voorin? Nee, nou bij Erwin Zijlstra. Maar die staat een beetje achter de bal. Kind denk ik weer waarom. Ja, Van Popta kiest voor om hem te keren. Denk wel een toekenkaart. Maximaal, ja. Dan zo'n je CZL gingen. Dan is het Thijs Fjouwer. Dan is het Thijs Fjouwer. Getana pakt de Lietse. Dus ze wisselen even van Keerts. Ja, die Lietse Keerts. 4 meter van de middenlijne, van de perklijne. Dus met Van den Bos het met Wan.
brengt hem strak voorin, maar Van Popta zit er Ja, één keer die laat de plak, weer. die Laat laat hem de plak. goed op het goede plak wel. En dan is Thijs 2. Nou, de concentratie bij Erwin Sielstra. Ik achterin bij Tjesse Steenstra. Maar die komt er net. Ja, ja. Dus de Sijs Fjouwer. En de Wierman. Een soort van Nostradamus van het keertje nemen ze hem wel. Die voorspelde dat al. Alle twee in, dus Sijs Fjouwer. Maar nog wel in het voordeel van het parcours van Swieten. Maar ja, die hebben wel van die momentjes dat er nou een bepaalde druk op Van der Bos komt. Ik ben wel benieuwd hoe het... hoe de demme omgeet. Ja, hoe de demme omgeet. Hij kon zijn eerste strijd het keertje. Van den Bos. Waar die Sijs Fjouwer heeft staan. Achterin bij Tjesse. Die maakt er een keert van. Een redelijke keert. Ja. Maximaal helder, dat denk ik. Ja, absoluut. Hij bent goed op je. En dan maar er zelf opslaan. Liek het mij. Ja, ja. En ik denk dat het de beide voor de keert zet. Ik denk dat het parcours van Steven Koster hier maar plezier naar zit naar deze partij. Ja, die denk gewoon Litzel kwam maar Almaatje. Zo volle mogelijk energie verspillen. En dan klappen wij er haast een van moment in op. Hij is wel fit, hè, Tjesse Steenstra. Ja, ja, absoluut. De fitste van het hele peloton, denk ik. Ziet ik net uit. Komt Smanchinoor in. Sielstra redt het, trekt net. Nee, Van Popta keert hem. En staat het Fjouwer is de geliek. Komen ze toch knap bij Bromje. Heel knap. Fjouwer is ten geliek. Ze stien Fjouwer om het achter. Zo, dit is wat het is. We gaan beginnen. Keerts lezen. Ik pak hem zelf. Ik pak de punten. Ja. Ik lees bewust een keert, want ik pak hem daar. En ze hebben toch een heerlijke partij. Is die tussen al 20 voor 6 zit ik nou te zetten. Is hier niet terug, want dat zal hier doe ik. Nee, absoluut niet. Dan beginnen we gewoon naar benul. Ja. Boeten. En dus we vastsprong nog altijd van Van der Bos. Dat die snelheid hier van Maatje. Dat zou het wel wat horen in het geval deze partij. Maar toch wel, je moet net een heel soort hele makkelijke partijen. Zo'n ik denk 2 keer, keer 4 strijkjes, keer 4 wist. Of je er toch vaak 4 fjouwen, 4 strijven, 2 keer 4 gelijk. Dit had ik alles in hem om 4 gelijk te winnen natuurlijk. Van Popta. En Van der Bos nog een keer van Popta. Dit is zo mijn graag, maar die staat er weer. Ai. Te gretig. Dit zijn van die lietse momentjes in deze partij, in het stadium van dit. Het eigenlijk net bekend. Dit is de eerste Streamstra. Dan Van Popta. Dan rekt het hem al net geweldig. En dan denk je nou... Hij rekt hem gewoon te goed. Ja, dan gaat ik weer. Derde ongeveer. Ja, ik was aan het zucht. Hij heeft waarom krokt on met 2 eerste of jouw gelijk. Is toch wel eens een keer de achter. Maar dan staat Tjesse Steenstra vaak op. Onnauta. Daar is dikke Triemstrijk nog. Boven. Die kan goed boven slaan. Dat noteer ik wel even weten. Skin de Zijs. Ja, toch te makkelijk
hij maakt eigenlijk gewoon altijd Erwin Zielstra op zich. Ja. Is dat net een beetje zo? Ja, ja. Ik bedoel, ja, hij had natuurlijk al een keer, nou ja, wat die kijkt op 6 fjouwer, dat hij die bal insloeg tussen. Toen zocht hij eigenlijk nog een beetje steeds op de kwart voor hem. Als hij fjouwer is gelijk en denk je, nou. Komen ze met wikselt, maar dat is... Nog net zo. En Boeten zelfs. Ja. En je houdt er het eerst eigenlijk een beetje vast. Ja. En eerst 4 voor mijn fjouwer van der Bos. Dan kun je zien, zulke botjes die Gaben nou die bal kwijt laat, dat wel veel invloed heeft. Je komt dan een keertje op een middellijnen te lezen, dan zit zo'n eerste heel oors uit. Ja. En dan bloot de druk bij Tjisse, want hij zit nog steeds onder stuit. Hij kreeg een beetje hulp van vooral van Zwieten onder de opslag. Ja, gaat dan eens je bleed maar, want die zit wel denken, nou hoef ik net. Nee. Maar ze binnen nog net, ze maken nog een eerst. Hier is Ulis. Zie je lang te praten, voel me op. Ik dacht even dat ze hem toch net waarom je nog verswieten, maar nee, dat gebeurt net. Hij houdt de opslag. Tjisse Steenstra. De pokertje van het Keersen wel eens jet. Nou, let het maar zien. Dit is de bal kweer. Dit is al een goeie. Nou, we hebben begin. Een tegenbaalt, want die denkt nou, ik nog maar een keer slaan, want ja. Hier is die Tjisse van de opslag gewoon. Dat die misschien niet wel toekwest. Dit wie 1 keer, kan die tik 2 keer, Steenstra. Dit is een bal keert richting de boppen, maar kan nog wel keert weer terug van Popta. En dus maakt het teken er nou wel een dikke keertje nog van. Dus van Zwieten naar de opslag. Ilse Tuninga. Ik ga ophouden, maar Kirsten. Ja. Spieter kanaal. Een van de beste opslagers die er ooit west had in het dameskeert. Ja. Van Zwieten. Achterin bij Zielstra. Rekkert hem. Krijgt net goed genoeg om moeder Boppelien te gaan. Kan nog een keer in. Hè? Ja. En dan van Zwieten nog maar een keer. Ja. Oh, daar luidt de keert. 2 dikke keertsen. En ja, een mooi lach op het gezicht van de Bos. 2 keertsen. Dus keren van kant. 4 van de fjouwer van het toer van Gert-Anne van der Bos. En de skinnet in het voordeel van de toer van Zwieten. Alles is nog mogelijk in deze partij. Waar gaat er naar de finale? Het is in het toer van Steven Koster, Gerben de Boer en Rick Minnesma. Erwin Zielstra onder opslag. Keert er bij boven. Hij pakt de grootste keerts van Popta. Slaat er voorbij. Ja. Zo. Nee, dan wordt het niet in de hand met een knibbel. Wat is dit? Bij Ginnendoer. Ja, dit is mooi. Ja, maar eerst het publiek. Ik wil een beetje fluitje, hè? Ja, en ik snap het ik wel een beetje, omdat Van Popta echt Cinnamon botst, als het ware. Ja, maar maar botst is misschien een grut. Dat speelt waarschijnlijk ook wat vooral. Mooi verbaal geweld. Wat wij misschien... net weten. Net weten en net jaren. Zo even. Van der Bos. Van Popta, ja. Van der Bos zit Erik mooi waar eigenlijk. Maar Van der Lees misschien ik wel. Er speelt meer, Johan, had ik een idee. Had je zo'n idee wat? Nee, maar dat is heel onderling wat zijn we. Dat is logisch. En dat hier op die kant, dan gaat dan weer hier gedekt dingen, denk ik. Want ja. Van der Bos. Oh, nou, dat is zoek naar hem daarin als ik Van der Bos hier. Ja, wel leuk, hè?
Van der Bos die draait hem, of Gabian van Popta laat het ding wel, dat is ook wel leuk. Draait de foto om, die denkt van de bok naar Chen. Ah, zo draait hij toch weer knap vlot, hè. Een echte bosopslag. Leuk, hè? Ja. Nou ja, hij vindt het keertje nou even leuk. Dat kun je wel zeggen. Ja. Nou, dat straalt dan wel van haar. Qua uitstraling kun je je wel voorstellen dat je misschien denkt, die Van der Bos, wat shooter soms zagrijnig, maar echt een leuke vent. Humor had ik. Ja, wel. Van der Bos. Nou, bal van Popta, ja. Ja, mooi. Van der Bos gaat de Tomke omheen op het moment dat Van Popta die bal boven slaat. Dat vind ik wel heel sympathiek, hè. Leuk om te zien, want Van Popta vond ik op ziekje. Die denkt misschien verstandig om het nog even net te doen. Kun je dat over het hier opschenken. Van Popta slaat die bal op, hij sprint er naar daar en dan doet hier. Ja, nee, rustig maar, jongen. Hier, Tomke. Nou, Tomke. Ik zeg Tomke net, maar... Nou, krijg net. Ja, al met al wel een hele mooie pot, zo. Zo, echt wel. Publiek de grote winnaar, zeggen we dan. Absoluut. Van der Bos nog maar eens. Boeten. Hij zit de Kammaster niks dan, hè? Hij zit er wel in, maar denk ik, Kammaster alleen wiezen. Dat is voor. Nou, zou het mooi wezen dat, dat is dat ik ben er verswitten hier, dat ik dan pak de punten daar maar. Hij gaat dan in het laatste eerst maar beginnen. Hij wiest volle binnen trouwens. Die net zo goed Chen. Ja, we hebben nog steeds gelijk. Van der Bos, kind dat, hè? Had dat wel in hem om dan niet in deze wedstrijd om te draaien en dan automatisch. Dat kan niet. Publiek, Jestik, Sissen. In de bal, voorin, ja. Oh, Van Popta viel ik niet druk natuurlijk. Oh, 4 van de jouwer en 6 gelijk. Dus in de parcours van deze Gabian van Popta, Thomas Suiter. Op de Oelis in dat parcours. Ja, En wat is nou de vraag? Is deze bal vriend? Om hem uit te dagen of liet hij het stingen zodat het stilt? Ja, Van der Bos zie ik het van Popta op, toch? Ja, maar ja, dan op een gegeven moment, hij kan hem... Ja, gaat Tjisse steeds daarvoor in steen of net? Nee, zo blauw is zo stingen. Ja. Dus ik denk dat het gaat aan dat het laatste heeft. Is het draait? Ja, ik hier misschien deze bal wel door zo'n dingen. Je hebt wel redelijk 4 voor in steen van Popta. 4 van Fjouwer, 6 gelijk. De eerste finalist is bekend, de parcours van Steven Koster. Komt er het tweede parcours nou achterom. Heerlijke pot om naar de Chen ontnauwt. En Van der Bos, mooi de opslag. Voor, Boeten. Ja, Boeten. En dus 4 gelijk. Ja. Dat verzint het is een partij, dat verzint het publiek. En het publiek vindt het heerlijk, hè. Zit op de banken. Haha. Even Chen, nee, die bal. Ja, wat scheelt het? Dat scheelt niks. Het scheelt echt niks. Als die 3 valt, ja, Jostik, Steenstra heel let wiezen pas. Hij zegt van, ik weet het eigenlijk niet zeker. Maar hij weer wel degelijk Boeten. Goed, jongen. Nou ja, dan zullen we zien hoe goed hij is. Dan moet hij op die kant beginnen. Dan moet hij zelf... finale waardig. Ja, finale waardig. Ja. Het kwartier is natuurlijk al naast we ben ik wel peerwest op dit tierstip. Van der Bos, 4 gelijk. Dan gaat Van Popta er terug, gaat hem net onrekken en dan maakt het Steenstra er nog knap een keers van. En dat kan wel eens een belangrijk moment wezen in dit laatste eerst. Dat hij helft Van der Bos van de opslag had. En nou mooi, Edwin Zielstra aan de bak. Die woont hem nog maar 1 keer die PC. Ja. Nou, dat is altijd 1 keer vaker dan dat ik hem moet, hè? Ik bedoel maar dat tekent Triemstra en Van der Bos natuurlijk wat meer onder feeling hebben.
Mooi 24 en Santje deelnames. Maar ja, goed, Erben had het al, was je 28 hier 10 keer keert. Zo is het. Maakt mij de pis niet lauw, maar ja, het gaat toch tussenin zitten. 4 klik. En nou het hele seizoen al net goed binnen, ja dan mag je het nou wel even, mag je het nou wel doen. Achterin. Het is rekt hem toch ik net geweldig. Ik heb natuurlijk in de voeten zitten. Dus 2 keertsen. Alle 2 draaien en 4 meter van de middenlijn. Nou, het is wel een partij van keertsen. Het is, er wordt net een heel soort bovenslijn. Het is nou echt wel bewust wat keertsen dan. Net een soort directe winst. Nee. Hij vertrouwt op zijn opslag. En dat was zijn maat Menno. Want uiteindelijk, ja, zeg je de oorlog eigenlijk het hele jaar al, het hele seizoen. Gewoon degelijk keertsen, een goede keertsen lezen. En maar de tijd pakken we die dingen wel. De man van Bitgemolen. Die de laatste 2 hier de keningen waar. Dit is de man van Nou van het Jereveen, Menno van Swieten. Brengt de bal in. Ik vond keurig in en de keer Zielstra onder de trog. Geweldig op Menno. Ik wil mooi van Menno van Swieten dat hij dit shell hit. Maar dan had het toch echt wel reverseerd in deze hele finale. Ja, dat kantelpunt dat hij hem toen het fjouwer met draaien was. Toen had hij toch nog geen ik mooi. Goed, Jip op Zielstra. Ja, die mij op zie je natuurlijk. Een jongen van het zien bij teken meer raak. Dus de eerste punten in dit laatste eerst. Waar de toer van Menno van Swieten. Twee staat nou een opslag. Ja, en Teken slaat hem kweer. En hij doet het weer. Godverdomme. De goede opslag. Ja, ja. Maar bewust wat keertsen lezen en weten van ik vertrouw op mijn opslag. Nou, op uw opslag in dit geval. Want ze pakken alle 2 de score. En dus kunnen Fjouwen nou de vastsprong. Maar weer op een ei beginnen. En Sjen. Wat ze nou aan die opslag doggen. Heel tijd tweede de vastsprong. Haast de hele wedstrijd van de Tour van Van der Bos. Maar nou staan ze achter. Allemaal nog achter, want het wordt van Skinner Fjouwer. Fjouwer 2. In dit laatste eerst. Publiek nou ik echt riegendik. Ja. Daar werd ze weet je, vaak 2 soorten publieksjoggen. De keerslevers zijn een beetje niet naar van het feest komen. Die verzamelen haar nou toch ik echt riegendik om het veld in. En die willen dit toch ik was Sjen. Dus is het een volpakt stadion hier op het Tjoekelaan. Maar mooi keertsen. En Tjisse Steenstra. Gewoon de opslag. Voor. En Fjouwer gelijk. Oh. 200 loft in bij Gervane van der Bos. En Montiaan, hoe vier die bal voor weer? Hij bleef stoïcijns hier. Hij bedoel ik, Tjisse Steenstra. Maar dan stink je 4-0 voor. Een keertje of 2 keertjes. Ja. En dan, Vier gelijk, Fjouwer gelijk, Tjisse Steenstra. Dit keer wel in. En de bal kan nog keert worden. Nee, kan nog keert worden. Maar wel een dikke keer. Goed die toch even Zielstra. en ik hoop net dat hij... ik ben wat tevreden niet zo steen bij Erwin. Ja, daar hebben we wel goed in. Ik hoop net dat die 2 boetenballen van Tjisse maar vertaald worden. Nou mooi. Menno van Swieten. Vier gelijk, Fjouwer gelijk. Luidt 1 keerts. Vrij dikke keerts. Begin van deze hele finale. Hier die het net. Maar hij had hem herpakt. Maar nou op dit belangrijke, cruciale moment. In dat geval in. Zielstra. Geert naar de boppen. Die stiert ik heel goed de Keertsen. Die stiert ik even op. Daar werd het vaak zien maten binnen. Dan is hij het even, Sjen. Dit is zo'n boer toch net. Maar hij zwaagt er wel voor dat zij voor het eerst in deze partij op de zijs komen.
En dus 4 gelijk, 6 fjouwer. Matchpoint van de partout van Van der Bos. Kroept er goed onder, want het staat verkeerd wie die opslag. Ik ben net. Nee. Goed tussenin. Draait het nog een beetje pot. Hij slaat hem goed boppen. En een hele dikke keert. En dan ben ik bang dat die 2 ballen boeken van Sinsen. Na een halve taal weer. Nou, eigenlijk verdient deze partij nog aan alles onderhang. Hè. Dat willen we natuurlijk graag. Al hebben we nou daar wel een mooie partij, jongen. Ja, heerlijke partij zelfs. Heerlijke partij. Weer letter inskekelen. Steven Koster is al wist van de finale. Komt er de tour van Gert-Anne van der Bos bij. Dikke keert, richter van het opslagvak. Van der Bos onder dit had het al vaak die in deze partij op de size. Wordt hij nou weer beslissend. Van der Bos voor. Nee, dit keer net. Dit keer net. Dus is het alles onderhang. 4 gelijk, 6 gelijk. En het remoers. Komt je roeren tribunes in. Daar weet hij dan eigenlijk hè. 4 gelijk, 6 gelijk. Ja, laten we erop wachten. Nu al 4 gelijk, 6 fjouwer is het nou. Maar nu hebben we de 4 gelijk, 6 gelijk. Dit het. Een finale plak van Menno van Swieten, Gabian van Popta of Jesse Steenstra of Kind Disseman. Die al 6 keer woon. Thierry Marchimaat tegen Triemstra. En Erwin Sielstra terug naar de finale. Geen keers later. Niet correct wie die boeten. Al 2 keer eerder wie die beslist op 6 gelijk. Gert-Anne van der Bos. Hij had dat in hem. De stylist uit Mantrum. Maar kan hij het nou ook dan? Op 4 gelijk, 6 gelijk. Voor een plak in de finale. Brengt hem in. En Jesse Steenstra brengt hem uit. Wow. Ja, hij wist ik vond en hij. Omdat, ja, je mag die bal net 2 keer rijden natuurlijk. En hij die dat correct goed. Correct goed. Hij is ook goed op, hè. Hij is op 4 gelijk, 6 gelijk al fantastisch. Goed op, maar ik knap uit. Ja. En dit is een keertje, ja. Dus ja, ja. Ja, was dat net als is? Nee. Nee, hè? Nee. Je weet wat Jesse kan. Een keertje van maakt zich van 30 meter. En de spanning bloot Matrogen in dit stadion. Heerlijk om naar te zien. En nou luidt de druk bij de koning van Vlienier. De man die hem al 2 woont, Jesse Steenstra. Net al te dikke kids. Dus mat hij risico nemen. 4 gelijk, 6 gelijk. Jesse Steenstra brengt hem achterin bij Sielstra. Die rekt het hem net goed. En Van Popta keert hem van de kids. En dus keert zij toch terug naar de finale. Hij doet het weg. Jesse Steenstra, hij doet het weg. De Pogacar van het eerste. Ja. Hij maakt het zien naar me weer. Ja. En toch ik mooi te zien dat de man die ook al vervloekt hebben deze partij. Ook al nou al die jaren hooi houden. Ja, dit maakt het keert zo leuk. Het keert zo mooi. Bij emoties zoen, bij spanning zoen, bij strijd zoen. Hier ziet alles op en om. Ongelooflijk, op dat moment doet hij het weer. En we gaan naar Aldo Faber. Jesse, wat voor hele finale wie dit? Nou ja, ik denk een hele spannende hier. Wat zegt je rustig, man? Ja, nou ja, goed. Het valt dus kant door en ja, dan win je hem en dan maai je weer op naar de volgende, hè. Ja, zo makkelijk is dit toch al je net. Hoe doet dat? Op 4 gelijk, 6 gelijk, alles onderhang. Domas opslaan, maar je net al te dikke keert. Nee, nou ja, dan weet je wat en het slaagt het en dat gaat goed. Dus ja, dan maai je ja, het lukt. Ja, wat zeker overzeden, ja. Ja, het is de hele tijd al harkie en ging net zo makkelijk. Hoe kon dat? Nou ja, kleren, het is goed te keersen en ja, we kwamen net, ja, we moesten dus steeds wat achterom. Nou ja, en nou, ja, het laatste handje dan Halloween en rennen we erheen. Hoe vaak had dat tocht? Dit wordt heel dreig. Nou, ja, de partij, ja, dat viel je wel dat het een dreige partij wordt om te winnen. Maar ja, goed, we weten natuurlijk dat wij ook wat in die mars hebben. En nou ja, we zetten alles op alles en het valt goed. Laatste vraag. Er wie wat Agewaasje, ik Jadij, ik wat Rob, naar Gert-Anne van der Bos. Dat ben we net van die wend. Wat speelt er al hier tussen je? Nou ja, Claire, dat gaat huts en hut in het veld. Ja, dat weet je. En nou ja, van mij hier wat zoontje en zijn gaven.
nou ja, kleren dat hij dan net zo netjes, dus ja, dan help je met hem. En daarom rondgaben ik naar tegen Triemstra daar. Ja, dat zeer zeker. Wat is er zijn dan? Nou, dat weet ik niet precies, maar nou ja, vast het leuk. Oké, finale, Steven Koster en die. Ja, je bent de torenhege favoriet. En voor het is een pittige hele finale niks zo liek het me. Nee, direct goed eten en dan weer opnieuw opladen en weer van 0 beginnen. Gauw und wat eten. Dankjewel. Hoi. Ja, Van Els ben ik benijd naar het verhaal van Teke Triemstra. Ik denk net dat de jongen jou gaat dat hij dan is maar zijn laatste PC. Ik denk dat hij die kar echt nog net maken had. Zo zou hij dat de eerste van de week. En dus hebben we nou naar het verhaal van Teke Triemstra. Ja, Teke Triemstra die krijgt een goelende dochter, denk ik, bij hem hier. Ja, natuurlijk. Die hebben nog volle meer spanning als us. Ik ga er net echt erin zitten. Ik denk we winnen deze. We zitten er lekker in. Terwijl de omloop natuurlijk vliegend in Mattenbergs. Maar nou jou hun eerste rij is nog de volle cadeautjes. Elke eerste rij boeten. Dus want we keert een maandje gewoon meer punten. Dat is beter. Dat gevoel hier kijk in de partij. Ja, en dat ze dan ik nog op de hand opreden. Ja, het gaat dan om het op 4 jaar zoals gelijk. Of wie dat Tjesse die ze wordt sloeg. Nou ja, zoals 4 jaar op het laatste eerst maar dikke keert. Ja, dan valt ik krijg 10 cent met de boet niet hoekje hoor. Ze komt er nooit weer in hoor. Het is zo jammer. Je staat Alex, je ziet hem gaan, je staat in de finale en toch heeft hij helemaal niks. Jammer. Het wie een finale waardig trouwens dit. Ja. Wie al een finale, maar ja, daar heeft er helemaal niks op. Nee, daar hebben we niks om. We wisten dat we in zwier blokjes zien. En de bovenste achter die natuurlijk een mooiere lijst. Maar we weten wat we kennen, we weten wat we op PC kennen. We hebben heerlijk ontkeerd geweest. 2 hele goede omlopen. Deze ik prima. En ja, je staat haast met de krans om mijn nek in wie verspreken. Van je gevoel wel, want ja, hè? Nee, maar net dat je wint, zal maar winnen in de finale, hè? Maar je zit er zo lekker in. Je wist dat je met dreig krijgen zo'n in hun. Ja, maar we wisten ik, we gingen maar vrienden dingen dat we de krans en daar lulden de heilig in. En we gingen ja. Daar helpt niet om dat leeuwen waai, want het hele seizoen rint het net. Nee, maar goed, wij weten zelf waar het al uit. En gaat dan natuurlijk heel raar erin komen. Die zit in april nog in gips. En ja, dat hakte gewoon zo erg in. En dan blow je zelf ook wat achter. Maar we zeggen ja, de laatste weekend de farm steeds beter worden. En dan weten we dat we gewoon een van de beste partouren binnen. En we zeggen Joet, een farm die we weekend net zien hebben. Jawel, dat in het weer. We hebben, Nou, meer, misschien zei ik ja, de gigantische Iger en de Grimiet die er Joet in ziet. Ja, maar je moet ik wat te juichen hebben. Ja, die punten net mooi uitzien. En we hebben, mag ik eerlijk zeggen, met de latting ik wat pech gewoon het hele jaar terug. We hebben maar 2 keer in alle hoofdklaspartijen ben we een keer startend in een van de mindere partouren. En dan is het altijd top 4 partouren. Dus moesten nooit even lekker inkomen. Nee, en we hebben elke keer 4 jaar eraan gegaan. En mooi, net heel goed keertje. Of nou, redelijk natuurlijk mooie slagen erbij. Maar nee, we werken echt hier naar deze PC. En wat ik zei, in mijn holle steek haast al maar de krans wat koppeltje. Maar het wie net zo. Nee, helaas. Maar dat je maar dwaan. Maar wat een spanning. Ja, het is een mooie partijwedstrijd voor het publiek, denk ik. Ja, voor u maar er is niks om. Het resultaat volle minder. Ja. Maar Fielst, ja, ik ben geen keertser, dus ik kan me niks voorstellen bij 4-5 size. Nee, ja, nee, wat ik zei is, ik ben eigenlijk deze al best wel relaxed. Ik denk het komt wel goed, het valt wel goed. We zitten er lekker in. En nee, ik totaal net aan. Ont het laatste moment toch? Ik dacht, we gaan dan maakt het uit op Saisfjouwen. Toen dacht ik van, hij maakt het uit. En daarna nog een geweldige bal op. Die Tjesse nog, nou ja, krijg net op het beul krijgt. Krijg door het record. Ik ben een keertje van komt. Ja, en nou ja, dan op het laatste ik nog het derde minuut slaat. Dat ik krijg wat hurder door de hoek hobbelt, is ik nog voorbij. Maar ja, alles krijgt net. Dus je hebt helemaal niks, Simon. Dat is heel jammer. Dat is jammer teken. Ja. 24e PC voor die. Ongelooflijk. Ja, helaas weer een tweede prijs erbij. Maar dankjewel. Mooi. Zet doen en wij net. Dus ja, koude douche meteen. Dankjewel. Gert-Anne van der Bos, die maat Teke zegt hem zelfs al met de krans voor het koepeltje staan. Hoe zit het met die? Nou ja, hij is zo lekker keertje. En dat eigenlijk alles vanzelf gaat wist hoor. Dat je net hoeft te werken, zeg maar het is gewoon een machine die is 106 en dan rolt het eruit, weet je wel. Nou, zijn daar in de buurt. En dan kun je zien dat je gewoon heel dichtbij bent. We gaan natuurlijk een slecht seizoen. Nou, daar hebben we het al zo vol over verteld. Je komt weer om van blessure.
Dan moet je in het ritme komen. Nee, dat ritme komt er in het begin net in, omdat ik geen oren goede partuur een keertje matte. Ja, dan is er werk aan de winkel. En dan moet je een stapje weer om naar de eerste klas. Dat doet dan wel een beetje zeer. Ja, dat is wel incalculeerd. Als je een Brutse voert hebt, dan het wordt een aantal weken voordat je weer op het hoogste niveau keertje kan. Waarom naar deze partij, deze dag van Joert? Zei het Guy als het slietjager, als een machine. Waarom verlies je hem dan deze hele finale? Want je hem hier van Swieten die op een bepaald moment op een knibbels. Ja, maar ik moest hem opperken. Aan hun parcours, ik moest zien dat Sierse de motor is van het hele speeltje. En Sierse die hoort 2 keertjes. Mij helde je van opslag aan. Dan met Erwin. Erwin sloeg je prima op je. Ja, en dan kies ik zien dat er een opslag heel goed opslaat. Ja, hij houdt hun gewoon in de race. Want Menno en Gabe, ja, die ben beide wat minder. Hier een moment, ik geloof dat het 4 van mijn vrouwen, 6 vrouwen weer een dikke keert. Doma is dan opslaan. Kist hij dat moment nog voor de geest, Helly? Wie dat misschien wel een brekpunt? 6 vrouwen achter. Volgens mij toch? Of 6-2. Ik heb 2 zitboom. Van mij 6-2 achter, ik heb 2 zitboom. En die hoorde ik krijg boeten volgens mij. Op 6 klik. Toen was het 4 wisseling. Is dat dan zo'n moment? Ja, is dat dan zo'n moment dat stinkt? Oh ja, je viel hem uit de hand glippen. Ja, hij opgooit weer iets achter me in plaats van Nijspie. Ja, dat is een stukje ritme, een stukje fine-tuning. Maar ja, je zit zat dichtbij, André. Je zit zat dichtbij. Jammer. Ja, je kent het echt positief bezien, hè? Van inderdaad, was door Zeist, de is een Brutse voert. Je hem steen hier, je keert een finale, weer de hele finale. Hast hij wat gewonnen of Zeist, hou die stil, want wel is er al. Mijn vrienden denken, je wil graag winnen. Ja, en dat kind het seizoen aan een goed meidje, weet je wel? Als je goed met de kroon, dan hoest beginnen. Hij het nog wel zo het seizoen aan, maar ja, je wint er per se wel. Zat erbij bij. Is dit dan nou echt weer een motivatie om mij wat trots te gaan? Ik met Teken en misschien wel met Erwin. Ja, Teken die weet gewoon nog net wat er doet. Hij zei ja, ik vind het nog te betierd om te besluiten om te zeggen dat ik nou terug in of een stapje. Nou, daar hingen het wonprotten van af. Als je die direct om conformeert, als Teken ophoudt, haast je ook op? Hing het van de partuur naar maar wij je stelling in. Nou, maar de maten bij je komen, zeg maar. Maar als het zo gaat, dan word je graag nog niet terug. Zo zit, dan word je revanche. En dan denk ik ja, dat het echt wel voor Teken hield. Ik kijk wat simpel zijn van, joh, dan geven we een hier. En dan beginnen we verder ons seizoen in plaats van heel. Ja, maar misschien. Als dan maar even een open koffie in Sint-Jabek, even lobbyen bij Teken. Ik heb nou alleen trigger is terug. Zak leer. Dankjewel. Graag in, joh. Ja, het verschil tussen de dood of de gladiolen is een keertje wolf net voorbij. En dat zeggen we bij deze fantastische hele finale. Dat het parcours van Menno van Swieten uiteindelijk onder langs de eindluts. En aanstaan de finale het het parcours van Steven Kosterstiet. Hier is het even koft. Die man moet er denk ik echt even bij komen. Van deze toch wel, ja, grutte, ja, wat moet je zeggen, ze zullen echt wel wurg wezen naar deze hele finale. En dus kunnen wij mooi even naar Ljouwert waarom voor het Nijs uit de rest van de provincie. Dit programma waard mij mogelijk maken door Haima Hielkema, Koninklijke Damstera Installatiegroep en KKFH Kozijnen. Kom ik naar Itzenga Meubelen in Oosterbierum. Een van Frieslands grootste meubelzaken. Daar vind je de mooiste meubels en sleepkamers. Itzenga staat voor jong, trendy, oud klassiek. Mathieu Klasse meubels ha, ga dan naar Itzenga. Dat ene onvergetelijke sieraad. U vindt het vast bij Juwelier Kramer. De meest complete van Friesland. Aan de Voorstraat in Franeker. Kijk op juwelierkramer.nl. Ootjen! Mathieu Klasse meubels ha, ga dan naar Itzenga. Itzengameubelen.nl. Plan om boeten interieursje? Kom naar Hegel Buiten. Inrichters van Boeten. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hegel Buiten. De inrichters van Boeten in Hommets. Wij maken je boeten mooi. Pinevrij goed sliepen op een uniek modulair friezenbed. Het friezenbed is uniek, trots zijn verwisselbare modules. Zo is het bed helemaal instelbaar en onpasbaar naar je lichaam. Kom gerust er eens even gestel in uw showroom op een jouwer. Friesen.nl,
De berenmakers uit Friesland. Nieuwnieuw.com Droomrijp. Herenmode voor ieder draagmoment. 3 koopavonden en gratis parkeren voor de deur. Nieuwnieuw.com Herenmode Droomrijp. Bjusterbaarlijke opbromming. Bennerie de Boer. Goed God en het joer. Nu 50% korting op de zomercollectie. Nieuwnieuw.com Herenmode Droomrijp. De enige echte meubelopruiming vind je bij Woonvoordeel de Vrede op een Jouwer. De mooiste banken in alle soorten en maten. Relax voor thuis. Een kar on-eathoeken. Maar ook wandmeubels en complete boxsprings. Geer no voort met kwattings ontwel 60%. Dus rap naar Woonvoordeel de Vrede. Transport bij Sonjen. Jouweren. Moment stilte voor Duitse piloot die het omkwam op het Noorderleeg. En bregenspringers zorgen voor gevaarlijke situaties. Goeie, dit is het Frieske Nijs van waasje 31 juli. De stiefzoon van de Duitse piloot Georg Wilhelm, die in de Tweede Wereldoorlog op het Noorderleeg om het leven kwam, wie het onwijzig bij de betinking. De Messerschmitt dat Wilhelm inziet, werd op dit stuit burgen. De eregekomsten wie een emotioneel moment voor de stiefzoon. Georg Wilhelm war der Mann meiner verstorbenen Mutter. Ich habe zu Georg Wilhelm im Grunde genommen überhaupt keine Beziehung, nur über meine Mutter. Und für sie mache ich das Ganze. Hat sie von Ihnen erzählt? Von Georg erzählt? Wir haben 1-2 Mal darüber gesprochen, da war ich aber noch so ein kleiner Pümpf. Aber ansonsten nicht mehr. Und was hat sie Ihnen erzählt über Georg Wilhelm? Was hier passiert ist, das hat sie mir erzählt. Und dass sie dann später in Neustadt mit dem Stahlhelm in der Kirche geheiratet hat. Ja. Eerder deze week is een begin maken met het opgraven van het Duitse jachtvliegtuig. De kans is groot dat het lichaam van de piloot nog in het wrak aanwezig is, maar het is tot nota nog net voen. De EOD is ook bij de berging aanwezig vanwege de munitie, want er binnen al tal van onderdelen voen. Ja, dit zijn 12 van de 3 boordkanonnen die onboord van de Messerschmitt zitten. Die zitten in de voorkant van de neus, zeg maar. En het is een flink kaliber, 1,3 centimeter. Dat klinkt net heel groot, maar dat zijn granaatjes van een 1,3 centimeter in doorsneden. En daar zit een explosieve vulling in en die wie echt bedoeld om mensen om te lissen, zeg maar. Het is de bedoeling dat alle resten meter voor meter uit de groen hellen worden. En vanzelfs is er maar 1 pad het belangrijkste: het vinden van het lichaam van Georg Wilhelm. Ik ben überrascht über das Engagement, dass man so lange sind, 80 Jahre, dass man so lange am Ball bleibt, um solches zu schaffen. Respect. Het faillissement van Musical De Tocht is bij de meiwerkers inslaan als een bom. Het docht blikken dat het project al zoend het begin jipping de schulden ziet. Ik al had 300.000 mensen de vaststelling zien, het is net genoeg om in de plus te komen. De meiwerkers gaan ervan uit dat er een vervolg komen zoeken. En dat het nou echt ophoudt, dat is zoer. Dit hier nou ik niet verwacht, eerlijk zijn. We binnen mijn goed gevoel de simmer ingaan en dan is het als klap bij helder hemel. Krijgt dit dan op eerste jaren. Het theater leidt er stil bij. Er wie Savisa een simmerstop, maar nou zal het gebouw een orde bestemming krijgen. De Friese Bouwgroep is eigenaar van het theater. Ze vinden het spietig dat er nou een eind komt aan de tocht. Voor de directie komt het zelfs als een volslaande verrassing. Ze hier direct mee houden dat er toch 2-3 jaar in is. De Friese Bouwgroep verhiert het theater aan de tocht. Ze hier nog hier te goeden. Hoe volle? Daar wil de directie niet oer sissen. Na de bouwvak dan komt de directie bij en om te zien wat ze eens maar dit gebouw dwan willen. Na alle gedachten wordt het een productielocatie. In het Passenbrug wie is de organisatie van de tocht naar producent Hans Staal. Hij zou verantwoordelijk wezen voor de financiële tekorten. Ik zou hij zijn mailbox wist hebben. In een telefonische reactie zei Staal dat dat net wier is en dat hij onbeen had om op kantoor bij een advocaat zijn mails in te letten. Maar daar is net op ingaan. Verder zei Staal: in de persverklaring wordt mij onterecht de Zwarte Piet toegespeeld. Anders dan het huidige bestuur van de Tocht BV heb ik er geen behoefte aan met modder te gooien.
Ik ga mij eerst rustig bezinnen op de ontstaande situatie. De curator die het faillissement afwikkeling neemt het bijzonder dat aandeelhouders, commissarissen en bestuurders nou al eens kennen dat ze weten hoe het zakam is. Voor Thijs Meester zal de vakantie lang het worden. Hij loopt het in een terugstart. Ik wens de curator alle succes. En het zou natuurlijk van hele protte mensen fantastisch zijn dat het wel kan. Alleen vrees ik me mij waar van de cast wil weer opnieuw dit avontuur omgaan. Ik heb geen idee. En dit is correct dat de provincie Friesland net meer vol. Het dreigen springen zwaar het nevens haren voor gevaarlijke situaties. De provincie vreegt het Ieper-wetterzwimmers om naar veilige zwemplakken te gaan, want alles in de gaten houden bij de bregen in de buurt is zo makkelijk nog net. En Protevaarwooi, 1000 kilometer even van die beeld. Plus alle markten komen daar naar bij. Vaak gaan wij op meldingen van ongelast aan. Dat kan wezen dat mensen onze KSC bellen, dus onze contactcenter bellen van hey, we ben je aan het varen en je bent springers. Zwemmers. Daarnaast hebben we camera toegezocht op Bregen. Die zorgen dat natuurlijk ook en die bellen dan onze handhavende dienst. En dan proberen wij dat zo gauw mogelijk op te gaan. Lukt dat net, dan schakelen wij ook mooi Rijkswaterstaat of mooi de politie. Het is dus net tastien, maar het bad wel elke dag mij mooi waar. Wat had je me krijgt dienen? Van de Bregen-afsprong. Mij dat wel? Nee. Waarom mij dat net? Nou, gevaarlijk. Ja, voor de boten. Nou, wij denken er wel om, we zijn wel voorzichtig, maar we hebben er wel veel plezier van. Het kan niet zoveel kwaad. Dags had de provincie de campagne Spring net in het leven open om bregenspringers bewust te maken van de gevaren. Wij jouwen toch wel regelmatig bekeuringen uit, maar dat is net ons eerste doel. En dat is eigenlijk een beetje wat je vaak jaren van het gaat om een bekeuring, maar daar gaat het net om. Het gaat om zowel de veiligheid van de springers, maar ook van de vaarwerkgebruiker. Het is het grootste deel veiligheid. En als mensen echt net luisteren willen, ja, dan krijg je dan een bekeuring. En dan kost dat helaas €160. Ja. Heb je dat dan om tientallen, om honderden? Kun je in zo'n rangorde praten? Nee, per jaar gaat het om tientallen. Ja, zeker wel. Stekmegen. Het stikt ervan in de bosken van Gaasterlongen. Een lange wierteperiode weer gunstig voor de voortplanting van de prikkers. Het Riesterbosk is online met een soort sletten en greppels en daar dij je de megen goed in. Ja, hier hebben we een oude groppen. En dit is ideaal van megen. Een beetje water, stilstaand, een beetje lekker warm, voedselrijk. En dan dat is juist dat je raaien megen binnen. En is dat nou slimmer als oriëren? Nou ja, als het vergelijkt met de droege jaren wel. Maar we hebben nou een heel wierd hier en dan is het binnen stekmegen er wel meer. Die megen die heeft een cyclus, die zet zijn eigens al in stilstaand water. Dan komen larven uit en eigenlijk in 12 weken tijd ongeveer haast weer een nieuwe lichting aan megen. Verneem je hem dat het meer binnen als oors? Ja, meer dan hier. En ik betier er in het hier. Ja, nou in maai hebben we er al een soort megen. Dat is een weerteperiode, hè? Klopt, ja. Dat is het. Ja. Tje, daar is er al in. Ja. Wat, heb je er ook in? Ik heb er een. Ja, wij zijn er een beetje op voorbereid. Dus wij hier nu in smart met date. Dus daardoor ben wij net stutsen onderwijs. Nee. Zag je hem zo? Ja, als je even stil stond, dan kwamen ze wel op je af. Er zijn verschillende mythen over de stekmeg. Als ze gongen, dan stekken ze net. Net wie zei Van der Burg. En dat de ene persoon lekkerder bloed had als de oren. Ja, dat heeft ik, die verhalen. Uiteindelijk komen die megen vooral aan op lichaamsgeur, zwit of warmte. Misschien denk ik vaak als het lachtongen is, dan komen die megen, maar dat is was door uitademt is CO2 en dat kan die megen ik vernemen. Dus dat zijn eigenlijk de drie belangrijkste, de warmte, CO2 en die lichaamsgeur, daar komen ze op aan. Ze roepen net van boeten wat voor bloed dat je er in de ieren streamen haalt. Nee, zwiert bloed of zo, dat wordt wel eens hoe zijn, maar dat bestaat net. En dit wiet voor nou nog een heel noffelijk jong. Dat ene onvergetelijke sieraad. U vindt het vast bij Juwelier Kramer. De meest complete van Friesland. Aan de Voorstraat in Franeker. Kijk op juwelierkramer.nl. Ontjen!
Bij Scandinavische Woonwinkel in Sneek geloven wij als familiebedrijf dat meubels moeten passen bij jouw manier van leven. Echte Scandinavische meubelen kenmerken zich door hun kwaliteit, tijdloos ontwerp en gebruiksgemak. Kom langs in onze winkel in het centrum van Sneek of bezoek onze webshop voor nog meer inspiratie. Nieuwnieuw.com Droomrijp. Herenmode voor ieder draagmoment. 3 koopavonden en gratis parkeren voor de deur. Nieuwnieuw.com Herenmode Droomrijp. Plan een boet interieursje? Kom naar Hegel Buiten. Inrichters van Boeten. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hegel Buiten. De inrichters van Boeten in Hommets. Wij maken je boeten mooi. Nu 50% korting op de zomercollectie. Nieuwnieuw.com Herenmode Droomrijp. Pinevrij goed sliepen op een uniek modulair friezenbed. Het friezenbed is uniek, trots zijn verwisselbare modules. Zo is het bed helemaal instelbaar en onpasbaar naar je lichaam. Kom gerust er eens even gesteld in uw showroom op een jouwer. Friesen.nl, de bedenmakers uit Friesland. Dit programma wordt mij mogelijk maken door Haima Hielkema, Koninklijke Damstera Installatiegroep en KKFH Kozijnen. Ja, wielste de muziek hier door het Chocolans kalt van het Stedelijk Korps. Binnen wij al hier nog een bijkom van die prachtige hele finale. Tussen dat betoel van de Bos en dat van Menno van Swieten. Dat van Swieten en die on het langste eindlutsen, maar wel heel ohne ein. En daar praat ik even hoe verder mee. Nou ja, je ziet wat er een ervaring in voetbal, turnen. Marik Keertsen, Tjalling van den Berg en Foppe de Haan. Eerst maar even de Haan, Foppe, Hesgenoten. Ik vond het fantastisch. Echt fantastisch. Ik kom haast elke keer en dit vond ik heel bijzonder. De wijze weer op het gong, hoe spannend dat het weer. Maar ik was juist naar die jongens, hoe ze ermee omgingen en hoe er soms emotie in kwam. Ja, dit is sport. Ja, dat is sport. De ziet gremiet in ik, hè, naar mijn koor op bepaalde momenten. Ja, we waren... dat is net zo positief, hoor. Nou, ik ben er heel positief over. Want er waren mijn enorme lefspelen. Elke bal via mijn maximaal risico. En daar was ik net nog in stand, jongen. Want 4-4 en zo'n jouw dikke keert vroeger weer dat wist. Maar bij deze spelers waren eigenlijk alles maximaal risico. Want de koers ik net opgooien, Jan. En ik vond dat ze elkaar ook even tot een grote heet droegen. Want de emotie kwam dat ze op elkaar reageerden. Nou, dat kan Cindy werken. Maar dit werkt in dit geval ik wil voor die, zo nou en dan. Ja, het nou de terechte winnaar. Of hier dit gewoon de finale wezen wat. Je kent dingen nooit van de volgende regel hier. Maar dat het zo giert, ja dan giert het zo. En wat is terecht? Ik zeg hier allebei de winnen ken. We zien natuurlijk allebei de verdienen. Ja. Maar ja, het is zo dat is. Er is altijd één winnaar. Ja. Nou ja, en dan als je verliest bent, dan vind je dat heel vervelend. Ja. Maar als je weer omsjongen wat je presteert en hoe je het niet in hebt, dan houdt je dat ik weer een soort positieve energie. Nou, die Van der Bos die had natuurlijk een seizoen, als ik het een beetje volg, wat heel wisselend weer. En dat er dan dit... Geen partij hoe? Juist, en dat dan dit zag hier, dan houdt je dat ik weer een push. En dan zeggen oké, we kennen toch. Nou, die oorjongens, ja, die hebben de oude periode een hele hoop doen. Maar die kwamen even achter in een moeilijke situatie. En toen kwamen ze. En dat vond ik echt geweldig. Hè? Dan je praat over hem. Tjalling had altijd een mindset. Ja, dit weer een goede mindset. Ja. Van beide partoren. Ja, beide partoren. Het win echt zoals. Jongens, maar een enorme drive, topsportmentaliteit. Ik heb een lifestyle, daar heb ik hele bewondering voor. Ik 40 jaar en dit presteren kunnen. En die Gert Anne die van zo'n zware blessure waarom komt. Ja, daar word je koud van. En dan staan ze op dit moment op hun top. En die oorjongens, dat vond ik ongelooflijk. Dan zit de jongen voorin, die van Pop daar. Emotie. Ja,
even opruimen, maar hij stoot Poppen het die toch op. laken tegen. Ja, dat vind ik mooi. Emotie, hè? Nou, er komt nog hier doen. Ja. We hebben hier ik nog Jille Dame. Ja, nou ja. Met een keer in. Ja. Excuses, Nee, ja, Jille Danema. Ja, ik ben gewoon super zenuwachtig van deze man hier bij me. Maar Jille, deze man, die binnen lyrisch hoe die hele finale. Maar ik weet zeker, er is een kritiekpuntje. Het weer spannend. Ja, je kunt wat van alles zeggen. Het begint natuurlijk mooi. Op het laatste eerst nog nemen. Eindelijk gewoon 2 slagen dat de keertsen komen, dat er keerts wordt. En dan direct weer 2 boeten. Mooi dat het zo beslik is, want dat er een keerts dat die inbracht wordt. En dat die voorbij slaan wordt, zeg maar. Maar ik denk dat een hele grote keertjes, grote baat hebben zo. Maar eens een keer een goede psychologische ondersteuning. Dat ze dus weten gewoon wat er gebeuren moet in de top. En als er druk erop is. Want zoals voetballers zeggen, ik een pengel kist niet trainen, kist wel trainen. Maar dat gebeurde hier toch? Er gebeurden toch echt mooie dingen in die hele finale? Dat geeft aan van de Bos op de size wol, die bal. Ja, en dan gaat het erom. En dat bedoelt het natuurlijk. Maar dan maar die penalty erin. Ja. En op dat moment maar die penalty erin. Ja, dat is het. En dat is een kunst. Maar ik vond eigenlijk dat als Jos naar Tjelling, nee, ik praatte met iemand minder maar over, hoe heet die lange jongen van de Bos. En die had de voorgaande wedstrijden, daar sloeg er ongeveer 70% uit. Ja. Nou sloeg er lang niet 70% uit. Nou weet misschien 50%. Alleen dan gaat het om de momenten. Ja. Nou ja. Ja, en 4 of jouw zoals gelijk hebben mij weer boeten. Ja. En dat zijn essentiële dingen, want dat hoeft net. Dus dat kist trainen, dat is echt weer dus op te trainen. En als er echt topsportbeoefening wordt. Maar dat is psychisch op te trainen, psychologisch. Ja, hoe dan? Jillert, lees uit. Ja, hoe dan? Ja, hoe dan? Ja. Daar vreeg je heel voor. Hij smaakt de man. Hij is echt een smaak. Maar Tjalling, want de best ik van de psychologie en Foppe ik. Ja, en hetzelfde bij tennis, dat is het risico van de eerste en de tweede service. Dat moet altijd in een service wezen. En daar ken ik hem wel in mooi in. Dat onder druk, maar een dikke keer op boven, dat die bal in ieder geval in is. En dat is training en dat is langdurige training en dat is ik rust in jezelf brengen. Visualiseren, als je over mentale dingen praat, dan breng je die bal beter erin. En dan breng je het Foutenfestival onder druk nog iets meer naar beneden. Dus of we dan als jongen, laat het daarbij het keertje wel wat te winnen. Maar net op het gebied van ongelooflijke lef, snelheid, moeilijke ballen ja. En in plaats van opgooien voor de veiligheid kiezen. Nou, zij een hele drege hele finale gehad. Heb je daar les van in die finale? Nou, dat hoeft net. Wat ik zien heb is dat het parcours wat dus lang rest van heeft, je stier. Ja, dat moet nooit. Nee. Er is dus direct, als die partijen dan wist dat de lange pauze, dan is het fut van het terrein al. Dan moest even op tafel lezen, alles wat even losmaken. De makkers die er helemaal klaar voor. En die jongens staan hier gewoon te zien in spanning hoe die hele finale. Wat kind hij dat schelen, hoe die hele finale oorint. Ja. Gewoon. Het is juist wel wie het best moest en dan moest gaan. Is dat zo, Poppen? Ja, dat is zo. Ja? Moet je in de focus? Het vaker liek, maar hij het nou wel gelikt. Daar ga ik mee over verbaasd. Ja. En ik zie het naast de directeur van de KNSB. Het ik een keer woon en die moest ik toen de hele finale en die ging toen de stad in om zich te ontspannen en even ergens oors te zitten, boeten de meisjes. Dus ik kwam bij Brom en toen wonnen we mij iets met 4-0 of zo. Ja. Dus dat werkt. Ja, dat is wel verstandig. Maar afsluiten is altijd goed. Oors opslurpt. Hè? Okay. Er komt een finale rond tussen het parcours van Steven Koster en dat van Menno van Swieten. Voorspelling? Nou, de voorinsten die in bepalen, zeg maar. De bal bij gang voorin, maar daar hebben we een hele Renze Hiemstra, Dylan Drent, zeg maar, eigenlijk was naar Ikwol. Er zijn een protte voorinsten die de snelle pols hebben, die er net mee binnen. En we hebben jongen maar van Popta. Ja. Gewoon daar heeft adrenaline voor nodig. En wat hij bijvoorbeeld is dat na die goede bal draaft het hele veld door. En dan wist dus gewoon, ik zei het in mijn maat, nou de volgende. Ja. Die je het waarschijnlijk mis. Ja. Ik vreeg om een voorspelling. Ja.
maar dat is net de Jan. Dat is niet dit geval. Want het gaat soms dat het ene parcours pakt 3 eersten en dan het andere parcours pakt niet eens 3 eersten. En dat komt omdat ze gewoon net wis binnen en omdat ze te volle fouten maken. Ze zijn net wis, ze hebben net die zekere bal, die zeker 3 jit waarvan ze wist, die jit net boeten. Dan is het vrij makkelijk voorspellen, dan wordt het gewoon weer degene die het meeste woont, die in dit ik wint. Voorspelling, Tjalling? Ja, voor mij is het heel duidelijk, die jongens die het hier wonen, die winnen het absoluut. Omdat er rust in het parcours zit. Die jongens binnen maar de opslag degelijk de hele dag reden. En ze hebben een heel goed perk, wat ik gewoon keertje maak. Dus dat parcours van Zwieten. Foppe? Ik denk dat die het winnen. Ja. Ze gaan kleersteen. Ze zullen de finale het gaat los. Ja. Het gaat on, zeggen we dan. Nou binnen de Rapengeer. Waar hebben jullie van? Van Heerenveen natuurlijk. Ja, de bekerfinale, hè? Ja. Rotterdam. Ja, Rotterdam. Heren, het wie mij een waar genoegen om even met hem te praten. En geniet je, want dat is de bedoeling. Plezier is de basis. Daar begint alles. Zij is. Plezier is de basis. Jillet Adema, Foppe de Haan en Tjalling van den Berg. De 3 man met zoveel ondervinding die hier even hun verhaal dienen over het keersen. Wij gaan oer naar de finale, naar het volkslied. En dus naar Roelof de Vries en Johan van der Meulen. Super, wat leuk! Ja, 3 wieze man en een wieze vrouw. Die mooi onder het Faberskar in binnen Westha. Oer de finale die er zou ons te komen. Het korps zit klaar. De 6 finalisten en de 2 skijochters gaan nog even op een foto hier op het Tjoekelaan. Dan luisteren we nog naar het Fries volkslied. Dat ze nog even een peerbaltjes inslaan worden. En daarna gaan we oer naar de finale. Hey, vreeg je toch eigenlijk al altijd nog mooier kin dan dat we niet scratch hebben. Dat kin haast net zo is, hè? Want ja, dit weer misschien wel de meest intense wedstrijd die we hier op de laatste, nou, laten we zien hier op het Tjoekelaan Sjoena. Qua verhaal, qua strijd, qua spanning, qua hoe het op het deel ging. Dit is Tjesse Steenstra zelfs, die we joggen. Arun de 2 hier. De kampioen van deze PC. En nou is hij iets wat Fries volkslied. We binnen haast klaar is voor de finale als het korps het veld ik verlitten had. De 2 favorieten voor deze dag hebben de finale ik helle. Het parcours wat dit seizoen 10 keer won. Het parcours wat aanskeerst in de blauwe shirts. Maar deze de grote man, de motor van het parcours, Tjesse Steenstra. Hij won dus al ronde 2 hier. De PC waar ik 2 keer kening en won dit seizoen maar zien. Dit seizoen maar zien parcours 15 keer.
10 keer. 10 keer. En Johan van Meulen zit tussen, ik weet niet kamer om mij te corrigeren als ik wat verkeerds is. Zoals nou. Dit is Rick Minnesma, de motor van het Orenpartour. Hij komt uit Droriep, zijn heid Simon woen alles de PC. Zijn broeke Mark Kirsten Joet ik de PC. Dat die misschien nog wel een van de mooiste momenten, omdat die Vlien hier nog in een rolstoel ziet. Wie die dankbaar dat hij er Joet wel bijwijzen mocht als Keertsen. Dat dat even goed gaat. En hij shot nou dat zijn broer Rick Minnesma in de finale zit. Dit is Simon Minnesma, de trainer en de heid van Rick Minnesma, die achter in de perk zit hoe het algemeen en toch ik vaak de van best opslag oerneemt. Ik ken net over dat deze man een hele mooie dag gewoon heeft. Ja. Zien hier zo'n Stiejoert wel op de PC en zijn oren keert de finale. Het is de man dus, Rick Minnesma, Roenal de Veulen. En Kinjoert dus ik de PC winnen. Nou, we hopen op een mooie finale, Liekers de hele finale. Maar ik ken het eigenlijk nog mooier dan dat. Ja, dat wordt heel moeilijk. Maar qua cijfers ben dit wel hoe het hele seizoen de 2 beste partouren. En volgens mij, terwijl die Kalini minus die had ik 4 wezen gelijk zoals gelijk. Dat klopt. En toen Woen? Het partour van Steven Koster. Juist. Dan boekenslag van Tjesse Steenstra. Dus het keer wel. Al binnen leven natuurlijk wijzen het partour van Menno Verswieten, Gabia van Popta en Tjesse Steenstra wel de favoriet, toch? Ja, absoluut. Maar ja, via het net dat Tjesse uiteindelijk hier de man is met de meeste ervaring. Menno net, Gabi net. Maar het hele partour van Steven Koster ook net. Hij nooit in de finale zien. Dus nee, Steven Koster keert de 4 keer de PC. Gerben de Boerik en Rick Minnesma 3 keer de PC. Dat jouwt wel een beetje aan hoe volle ondervinding daar nou daarin zit. Vrienden hier, Boen, Steven Koster en Rick Minnesma. Vol de tweede prijs al. We ondertussen Tjesse maar een zinnenbril op. Dus, ja, die zin is natuurlijk leeg gekomen te steken. Ja, dus ik ben benieuwd wat de tactiek is. Het zal net aan de finale wezen, maar hier zal de boppen slagen. Waarom is dat? Ik denk dat het zicht heel moeilijk is. Denk ik dat het partuur van Menno Verswieten bewust bij de Keertsen leidt. U wordt de hele duel opkeert, weinig directe winst. Dus dat verwacht Stone ook. Ja, hoe de hele Duitse jongen had het partuur van Menno Verswieten net een heel soort bal en boven slaan. De weef gaat intussen terug het stadion. Ja, mooi moment. Het is 18:37 en wij gaan hoe hij de eerste slag van de man uit Tjom. Die voor het eerst in de finale zit op de PC. Steven Koster en Gabiaan van Popta slaat hem uit. Van tevoren wie het partour van Verswieten, dus de favoriet. 10 keer woen dit seizoen van de 50 partijen. Maar 3 keer woen het partour in het green. Steven Koster. Dus wie voor de lotting eigenlijk al dit de dream de finale. Toen kwam de lotting en toen bleek ik nog dat het partour van Steven Koster in de eerste helft van de lijst ziet. En het partour van Verswieten in de tweede helft van de lijst. Dus komen we nou ondertussen finale. Maar nou de bal die retourneert weer terug. Gerben de Boer. Het is Steenstra, dus nou maar zinnenbril. Er een keertje maakt het 2 keertsen en dus wisselen van kant. Van Verswieten en die hellen de finale toch in de eerste omloop. Maar 4 te winnen van Juri de Groot. Daarna heeft Peter van Suden. Maar 4-1. Dus in 2 omlopen, maar in eerste in. Maar toen kwam dus die finale. 4 gelijk, 6 gelijk in het partour van Van der Bos. Maar kregen dus uiteindelijk maar 6 eerste in. Het partour van Steven Koster hier in de eerste omloop wol. Zwier in het partour van Remmel Bauma. Die keert net maar al het hoekstraat als ze oors altijd doggen. Maar mooi Hans Wassenaar. De hier is het moeilijk. Hier staan ze maar 4 om het draai achter. Maar pakt dus uiteindelijk maar 4 van 4 en 6-2. Het partour van Steven Koster dus de winst. Daarna wonnen ze 2 keer 4 van 2. Toch wel eenvoudig van
André van Dellen en op toer van Jelle Attema. Die kregen dus 8 eerste in, 8 op 6. Zit wat dat betreft ik wel dicht in elkaar. Dan kun je wel stellen dat het parcours van Menno van Swieten, met name maar die hele finale natuurlijk de zwierste tjestaan hoorn had. En wat een intense finale. Ik zou kijken, wie is die net Johan, maar ik kan me net herinneren dat we zo'n intense hele finale, zo'n intense wedstrijd doen hebben, waar alles op en om ziet. Stel je dat nog herinneren? Ze zit dus vast West aan natuurlijk. Ja, maar... natuurlijk is het Griff West. Maar je ziet wel van alles in. Ja. Mooie dingen. Mooi om te zien dat het parcours van Gert-Arne van der Bos gewoon in staat is om dat wel op te roepen op deze dag. Ja. Ik heb ze niet eens even maandjes dingen en ik ga een babbeltje maken. Mooi, Gert-Arne van der Bos. En teken, ja. Teken, Ze zijn er heilig van overtuigd dat ze deze pot winnen zullen. Ja. Nou ja, gezien het wedstrijdverloop snap ik het ook. Dat hier ik zak in. Ja, ze winnen er dichtbij. Koen hem 2 keer aanmaatje op 6 Fjouwer en op 6 Bliek. Ja, en wat mij nou opvalt is dat Menno van Swieten toch wel nou het vertrouwen krijgt om toch weer de verbijst op zich te nemen. Ik misschien net toch. Ik denk, nou ja, hij doet het nou zelf. Hij begint gewoon vanaf moment 0. Maar... Keert hem van de Keert... Nee, dus het sorry. Maar hij wie natuurlijk in de tweede helft van de hele finale goed van Swieten. Ja. Ja, Wolle, ja, nee, dat klopt. Maar dan Wolle in een rol vanzelf werst nooit op dit moment een hoest. En vanaf dat moment die chissen dat al. Ja. Maar ja, dat ken ik mooi aan dat het gewoon in dat parcours goed zit. Dat ze gewoon alles van elkaar herkennen. Rick Minnesma had de verbeste opslag geregeld toenam van Steven Koster. Nou, onder opslag. Ja. En de vastsprong van Swieten, want die is voorbij. En nou Steven Koster onder opslag. Ik goed onthoud daar Joert. Net al de volle flaters onder de opslag. Heel degelijk. En dan kom je zelfs een heel eind mooi. Dit is hoe degelijk sputsen. Meer dan dat. Heel mooi op. Jouw Gliek. In het begin van de dag had hij nog wat spanning in, maar dat is hij absoluut kwijt. Het lijkt wel dat hij elke omloop wat meer thuis viel. Toby Stelbeek opslager. Ja. Wat maakt het hem een goede opslager? Ja, er zit een goede kop op. Hij kan echt plaatsen. Maar zo zien, het is echt een stylist. Kan ik retourneren? Prima place, maatjes. Ik kan naar de ronde komen als je linkerhand. Dan maak ik er een keert van. Nee, ik denk dat de komende hier van de betere opslagers door zo. Jouw gelijk in de opslag van Rick Minnesma achterin bij Tjisse Steenstra die er 2 keer een keert van maakt. Ja, door Sarrestal. Dit zullen we een soort zien. Ja. Geen directe wees pakken, net die bal ziek te houden door de boppelline heen. Maar een keert snel is het. Ja, dat doet hij eigenlijk de hele dag al. Ja. Dus en waarom eigenlijk? Ja, ik denk dat hij nog steeds vertrouwt op zijn opslag. Ja, dat er het dan al maakt. En dat van Menno. In zijn vlingen is het eigenlijk het hele seizoen al om. Ja.
Een poetje op het veld, dat zinnig is net. Ja, dat is een hele keurige jongen. Ja, doe het op voet. Steenstra, ja, maar die fantastische opslag. Ja, magnifiek. Dan pakt hij een poetje op wat hem in het paard zit en 20 seconden later houdt hij een vliegende zitbal. Dus het maakt het hem eigenlijk helemaal niet uit. Nee. In het wildboek zit Stoïcijns, zit Sinam achter, hè? Ja. Menno van Swieten had de PC nog net woen. Zo dus voor hem de eerste keer wezen. Met een oude Jervin, maar komt van Zwijns. Menno van Swieten onder opslag. Het eerste bordje misschien wel. Ze gaat net in één keer oer. Alleen een stuitje denk ik, ja. En er komt nog een keer waarom tot Gerber de Boer. Nee, maar dan is hij, denk ik, voorbij. Dat wil ik dan wel zien. Dat wil ik wel even zien. Ja, het is steeds een striktje. En ja, is het allemaal eens. Dus goed, Joen Trotsky zocht Van der Zee. En dus zij is gelijk voor het eerst. Ja, nou, Tjisse pakt er nog voordeel op. De hele tijd er net op aankomen. Deze Zuid-League pakt hij voor zelf. Dus daar ben echt wel duidelijke afspraken maken. En wat ik ben er van Swieten ben, zoek dan nog wel even in deze situatie. Ja. Ja. Zo. Oeh, dit is een goed uit, hè? Ja, en ik heel goed overal. Zo. Ja. Doet een liedje scoor. Ja. Mooi begin van de finale zo. Dat hebben we hier weer heel best opvlooien. Er kan nog een beste strijd doen. Ja, dit staat er ook het. Ze zetten eigenlijk een beetje de hele finale terug, hè? Die spannend. Nou, godzijdank gelijk. Mooi zo. Koster dus, onder opslag. Zit ik al het hele seizoen en ik doe het goed op te slaan. En wat kan hij dus bij die zijklieke staan. Maar die liet ze keert. Maar hij natuurlijk de bal achterin slaan. Dat doet hij ik. En Tjisse slaat die bal. Oeh, de poppelin heen. Nee, hij is al een keer. Oeh, hij is al een keer. Ja. Dus noteren we het eerst. Van de toer van Stefan Koster. Ja. Die zegt zo net onkom. Nee, gezien de bal ik net. Ik denk nee, hij, zo moeilijk wie die ik van net zo zitten. Nou ja. Hij sloeg maar gemak. Voelt toch les van de zinheid. Ja, het zal mooi spelen, denk ik. Zo'n handje gaat ik nog wel omheen. Ja, Stefan Koster wil even goed juichen. Die wil even een beetje verbaal de strijd omgaan. Maar dat mocht net van Rick Minnesma, zeg ik wel. Oh, die zei even rustig onder dan. Ja, die even. Nou ja, zij bent natuurlijk wel een toer dat het publiek ik wel wat maar krijgen. En ze zijn de outsider, dus het publiek is altijd voor de outsider. Ja, absoluut. Koster. Bij Van Popta. Moni Boswet. Het eerste wint het er nou. En de eerste keert. Dus de opslag nou. Nee, Rick Minnesma. Woel mooi, Dron Riepal de Freulen. Steven Koster woel mooi, Tjoeman een keer de Freulen. En maar weer een keer tel, zoals hij de hele tijd nog wat. Steenstra. Van ons in 12e PC in 2013 pakte we van de eerste prijs, wie die tweede. 2014 derde. Waarvoor dat? 2013, dat gaat het even net om, Johan. Do. 2014 de tweede prijs, 2016 de tweede prijs, 2017 de tweede prijs, 2018 de tweede prijs, 2019 de tweede prijs, 2021, in die corona tussen natuurlijk, de tweede prijs en 2022 en 2023 de eerste prijs. Alleen nog in 2015 pakte hij geen prijs. Daarna elk jaar op Riegen. Dat is wel aardig, hè? Ja, dat ben je van die tegen Trinstra statistieken. Zo. Ja, net zie je. Dan slaat de bal je wel voor. Ja. Ik ken er eigenlijk niks van. Ja, er is wel een skepje bij, Maarten. Ja.
Maar dat is juist vaak zo natuurlijk de hele finale van hun leven keert. En dan moet je binnen 20 minuten moet je het opladen. En dan moet je eigenlijk de finale van je leven keert. En dat, daar hiest het krijgt tot 2013. En ze keert toen in die hele finale, keert ze helemaal Jacob Wassenaar en Cornelis Terpstra. En toen wonnen ze van Gert-Anna van der Bos, Teke Trinstra en Daniel Liese. Ja, de favoriet op dat moment. En die stonden ze er al mooi Sinder in de hele finale. Nou, daar hebben wij voordeel bij in de finale. Ja, dat was dan in 2006, 2007, 2013. Ja. Wat is eigenlijk de mooiste? Ja, 2006 is gewoon de verhaal op zich. Van, ja. En kon zitten maar weer 24. We hier maar nooit won. Nou ja, het verhaal van Tekens en Hart, die natuurlijk nooit de per se winnen koer. Dat moest toen maar teken. Ja. Chinese. En nou ja, in mijn geval dat mijn met hem weer. Nou ja, dus dat voelde al je bij elkaar. Ja. En dat was een heel best seizoen. In dat seizoen heb ik iets van over 12 vrije formaties wonnen. Dus dat jouwt ook wel om dat ik net een heel goed seizoen. Je kon het wel aardig. Ja. Nou ja. Dat is wat Chis niet nou al doggen. Ja. Dus 16 wedstrijden. Minimaal misschien in de eerste keer je een half erbij komen. En volgens mij had ik dan wel 12 finales keert. En dan ben je al wel een goed seizoen. Ja. Maar ze moeten wel even naar de bak, want ze staan achter. Maar eerst. Die is Boeten. De net keersliefhebber. Ach ja, ik pak het toch altijd maar even mooi. Zit in 0. 6-0 is uit. Ja. Dat nemen we net zijn keersten. Waar zit ze? 4-0. 4 neer, skinner 5. Drie spelers uit. Nou ja, ik vind altijd, precies dat ik een beetje een netkeersliefhebber. Die stel ik me nou zo voor dat ik zit te sjen. Ik ben precies een beetje maar te nemen. Ja, dit speeltje zou maar even nu lezen is regen. Ja, dat valt hem mooi. Komt retour. Ja, netjes. Maar die komt nog een keer. Ja, die komt zeker. En die komt nog een keer. Hoe vaak heeft hij in de werd? Nog een keer denk ik. Nee, ik weet net. En hij is in de toer zelfs. Ja, hij zou ik al even verzinnen. Ja, hij is mij de kwijt. Ik denk dat hij nou een bril, als ik het... Ja, hij wil nog zinnenbril, hè. Telt hij nou aan de kant? Ik weet niet zien hoe waar, maar... Er komt wel een van de... Oh, dat is Mark, denk ik. Zijn broek, Mark Winnersma. We hebben wel hoe heen. Die gaat rap naar de klein keer met, denk ik, om een zinnenbril voor hem op te halen. Het is al goed doen. Ja, hier nou een schotklok gewoon, dan hier dat net kind, hè. Een sweet volle bal al, hè. Ja, krijgt er nou. Doe je dat moment dat het voor het eerst in de finale stiest. En dan heb je het gevoel dat je de PC voor het eerst winnen kan. Dat geldt natuurlijk ook voor deze man bijvoorbeeld, Menno van Swieten, ik opslager. Wat zit er dan in je kopje? Hoe bijzonder is dat? Ja, mijn eerste PC-finale heb ik dat gevoel absoluut net. Want dat we in het allerbeste hier van Chris Wassenaar. Ja. En we moesten in de finale van Chris. En volgens mij sloeg de eerste 2 keer op zuidelijk de bal boet. Nou ja, dan weet je wel hoe de vlaggen erbij gingen. Dus. Hier het in André Kupers toen, die het. Chris Wassenaar en Ruppen van der Meer? Ja, nee, dan Ruppen van der Meer, Jacob en Chris. Ja. Oh, bij Jacob en Chris. Ja. Oké. En toen? Ja, voor mij 4-12 al kansloos. Ja. Maar ja, dat weer in het seizoen dat Chris volgens mij ergens in de 80 punten hellen. Gewoon heel vol. Ja, dat is echt fenomenaal. Die doen alles. Alles in het voordeel op stuit van de toer van Steven Koster, die dus er lekker in zitten. Misschien wel net de favoriet binnen, maar je wil op een skinner 12 vast nog komen kunnen. Dat slag het nog net, want het wordt Zuid-Geliek. Alweer Zuid-Geliek. Alweer, dat is het eerste ik al. Ja. Mooi zat er ook in. En kunnen zij misschien het eerste mentale tikje al u delen onder het parcours van Swieten. Ja, je wat willen dan
wat ik in het begin van de Dijkelon joeg, weinig mogelijk fouten maken en zien dat die voorkomen. Dus je moet eigenlijk Chinchisen die een speel voorkomen. Ja, dan mat zij ik. Zien op dat Slaggert. Een spul vastsprong of net. Koster slaat de bal. Boeten. Ai. Eerst gelijk. Ja, het kan nou nog laaien verzeld. Steven Koster. Die kijkt Boeten naar bol in en Tissa maakt er weer soepel een keertje van. Geen risico's weer. Nee. Keertje lezen en onder de opslag aan maatje. We kunnen de wand nemen ruilen. De coach houdt. Oh. Mooi dat. Ik heb geen idee. Bol had ze alle twee kaart binnen. Bij de Boer staat is de bal nog goed en waarom? Goed in. Maar het gaat natuurlijk niet. De wanden worden in elk geval Moas, kaart. De beursje heeft vaar het koepeltje. Er zitten twee man. Die keuren de wanden. Daar maakte die correct onvoldaan. Is door de volbaan eigenlijk momenteel? Nee joh, ik zie nooit wat mooi wand. Nee, hoe is opslagen verstellen? Oké, stel ik de vraag onder. Nee, maar hij maakt op gewicht wezen, hij maakt naar de hut wezen. En volgens mij komt er nog plakken. Plakken zit er altijd een sticker op van de PC tot 24. Weet ik net dat op heden nog gebeurt. En nou is de vraag natuurlijk of die wand die tussen trok kregen naar het ik-kaart is. Dat is een goeie. Of gaan we hier nou een... Ja, hoe zullen we dat nemen? Als die wand net kaart is, dan hebben we hier een schandaal te pakken natuurlijk. Ja. Ja. Ik er net van nu, hè, maar ga uit van het goede van de mens. Het zou net de eerste wijze die de PC wint, maar net goed keurde wand tegen. Ja, dat wordt wel een heel somber sjoemel, hè? Ja, dat is van alle 10. Dat is van alle 10. Tjisse Steenstra. Nog altijd even staan. Een goed trekje, hè? Terug bij Gerben de Boer. De eerste bomslag van deze partij. Ja. We bent al in de tweede eerst. Mooi zitbal van Tjisse Steenstra, ziet waarde. Gamer Woerm wil pakken in het tussenspel, maar als hij hem pakt hier denk ik dan is de koers als een kweerslaat, dus hij liet hem gaan. Zodat men dan nog wat meer steun aan kan ontzinnen. Dat hij dat gevoel wel een beetje oproepen kan als in de hele finale in het laatste. Staat hij goed op. Keert Kweer. Ja, toch? Of... Ja. Ja, de bal is Kweer.
En dan mooi op een ei. Van Swieten. Die is te mooi, hè? Ik heb bij de boer maar zien poppenslag werd. Er zijn toch wel wat kansjes op de kant van Steven Koster. Ze niet op size gelijk. Nou hebben ze weer de size. Dus elke eerste pakken ze nog steeds de size. Dus ze jou gaan er net won. Nee. Nee, het is wel echt een partij. Ja. Maar ik zie dat het wel wat timide is van de kant van Minnesma. Doet hij dat misschien niet bewust? Dat weet ik net. Koster. Bij die Seisjouw vastsprongen die bal. Boeten, goed joen, terug tussen Steenstra. En dus, dat zullen die net verbazen. Seis gelijk. Ja. De eerste biervaar, Koster, de tweede vaar van Swieten. Maar de tredde komt net van Koster, want Minnesma die pakt deze zelf. Ja. Rick Minnesma zei van, nou ja, het is mijn dag, ik doe de hele dag al. Dus dan beziek ik het. Rick Minnesma neemt de opslag oer op dit belangrijke moment op zijn geliefd. En Gabe van Popta, bliks, maar het is best goed. Het retour van Middel van Swieten, de eerste bal boppen en die is op namme van Gabian van Popta. Deze partij in wel in van Rick Minnesma die vlind boppen dus die kijkt nog wat heger aan deze, maar dit is hier heel leeg. Ja. Bam. Ja, dat komt op een mooi moment van die man. Ja, kwam hier de vastsprong van Swieten, van Popta en Steenstra. En Koster werden onder opslag. Steenstra wilde een toek een keertje van maatje, maar slaat hij wel kweer. Ja. Koster. Bij Steenstra had misschien toch ik wel moeite met de zinnen, want deze bal gaat kweer, twee keer naar de rechterkant aan. Zelfde echte oers kweerlijn in. Ja, ik wil bij deze bal dat hij wel echt slaan voer. Ja. Ja, die eerste wordt hij meer pleet, zie ik het. Ja. En die Mark Minnesma, de broer dus van Rick Minnesma. Nou, het verhaal vragen of te volle verteld denk ik, hè? Dat, ja. Net uit te lezen. En Koster on de opslag. Blijft er nog iets, hè? Het is jou nog even over, jongens, maar even een stapje bij. Want we zijn wat te lauw, denk ik. Ja. Ja. We laten die man te volle mooi keertsen. Minnesma onder opslag. Goeie bal, goeie zitbal, de Kim. Steenstra, ik ben weer bij. En staat zo weer een skinne seis onder de Telegraaf. Werd de eerste drie eersten dus eindigen in seis gelijk. Wat nog altijd kind van zelfs. Sjen, Ot, Jesse Steenstra. Daar nog wat om de bank in.
totaal meer voor. Maar Skinner zei ze efter. En de bal achterin bij Minnesma. Goeie tussen zijn bal. En dat komt er nog wel uit. Maar het handje van Popta komt er nog gewoon te pas. Maar Ooswie die tikking net voorbij ging. Dus de punten van het toer van Steenstra. Niet dat nog een keer van. Tjisse Steenstra. Dus ik het kweer. Ja. Dus zij is fjouwer. Ik ben er wat raar bij. Die bal gaat ik net kweer. Dus zelfs een hele dikke keerts. Een meter van de boppeline. Ja, die bal ik kweer te gaan. Gezichtsbedrog. Dat zal volgens mij zitten. Ik ben net zit. Vol wat wie. Ja. Maar... Dan loop je voor. Heb ik een peer van zulke bal hoor. De zinnebril is op, maar het petje gaat ik op. Bij Tjisse Steenstra. Het heeft wel degelijke invloed dus in. Tegen je onder Friesland pet, dat is dan spietig, maar vooruit maar werk. De kleur is wel goed. Het begin in. Dikke keert nou dus van Steven Koster. Dus liep het mij dat hij achterin wel op ziekje zil. Strak voorin zelf. Dus hij kan wat risico mooi, maar wel even vielen. Koster. Wat eerst dat net eindigt in 6 gelijk, maar in 6-2. Dus qua punten staan ze voor. Daar gaan ze neer aan, maar het is 2 gelijk. Maar toch, alles weer in likwicht. Ja, mooi om te zien, hè? Ja. En nog even hoe die mogelijke wandgate te beginnen. Dat is niks. Dat mag al, ja? Nee, ja, je mag. Nou, dat weet ik net, maar de blauwe wanten, misschien kunnen we daar zien, die is van Gerben de Boer. En de reden is van Rick. En dan mag het aanspreken. Dat klopt het. Dit tijd had Gerben de Boer een blauwe wand aan. En die wisselen ze dus even. De goeie moest gewoon naar de goeie. Dat die het. Dat zou ik al, hè? Ja. Nee. Ja, wij journalisten maken graag even een schandaalziekje. Verrekje journalisten altijd. Nee, flauwekul natuurlijk, maar dan gaan we het wel even helder. En de opslag nou van Rick Minnesma komt voorin bij Van Popta. Die sloeg Rick al niet boppen, maar de slag gaat nou net. Hier deze partij, of deze dag ik al wat les van zien kribbelen. Had je het idee dat hij er nog altijd nog wat les van had? Of is dat moeilijk te oordelen? Ja, moeilijk. Ja. Ik zie van mijn gevoel in de hele finale wel bepaalde momentjes dat ik denk, nou... Ja. We gaan nog geen filosofeerd hoe een mogelijke vervanger zelf. Ja, het is mij dan net opvallen. Nee. Nou de opslag van Swieten. Achterin bij Minnesma. Komt ik weer om. Nou ja, net zo net. Heel goed in. Goed leert. Goed in. Ja, was die hele finale start ik. Hij mat. Tjisse Steenstra wat meer stiepen krijgen van zijn maten. En dat had hij intussen wel wat meer kregen. Ja, vanaf dat moment in de hele finale Jelwijze deed hij dat ook. Hoe zien ze het denk ik net staan. Nee. Steenstra voor de voeten. En dat is gewoon net in het perk. Dus twakkelik. Ja, het is net dat Tjisse in ultieme bloedvorm, denk ik. Maar ja, als juist wat de hele dag al van hem vregen wordt, dan snap ik het ik.
Minnesma, deze kind nog wel weer waarom. Hij is heel leeg. Van Pop, daar skat die bal goed in. Nee, toch net. Ziet er wel goed onder. Zich net in de zinnen in. Oorsnom hij daar wel les van, maar dat hij nou net. Zo, er binnen goede petjes. Van Swieten. Geen 30 hier, maar nog geen PC woon. Dat is natuurlijk voor hem ik de grote winst. Dan is hem al maar even inslaan. Het is ik wel aardig. Ja, maar hij staat nou goed op. Helpt, denk ik. Wat ik zo eens in de hele finale wil zien dat hij, hij is dan wel van het tijdperk dat hij dat dan gedaan van de boos en teken alles won. Daar wie hij ook tjoegen van. Ja. Dus daar zit dan wel wat respect en wat ontzag. En dan de meeste van die jonge jongens hier die hadden het meer. De lak aan. Ja, en dat ik mij dan ook keertje zit, dan denk ik ja, wij ben je de beste en ik ben net bang voor hem. En zo slaat hij nou ook op. Ja, kijk goed. Ja, zo slaat hij mooi, op. mooi. Oh, Van Swieten niet telt hem al. Hij is wel kweer. Ja, hij is wel kweer. Maar hij slaat nou gewoon onbevangen op. En dat zucht het gewoon in zijn loopjes, in zijn dingen. Zorg dat ik voor een 6-2 vastsprong, toch ik maar mooi met tank aan hem in dit eerst. Dikke keerts, redelijk dikke keerts wel. Kijkt van het opslagvak. Steven Koster, die er nog maar even een slokje wetter neemt. De eigen van Steenstra binnen net meer te zien. Koster. Van Popta. Komt er heel eind, sterker nog. Mooi onderhands en ik nog goed mist. En dan zorg je ervoor dat je op het 3 om het 12 vast kan komen. Zo weer het 3 keer 6 gelijk. Nou 2 keer 6 2. De laatste was 6 2 dus in het voordeel van de parcours van Swieten. En ik ging uiteindelijk naar boven zelfs, denk ik of nee? Ja, net niet zo. Nou, ik wil even weten of ik een streepje zet hem had. Ik zet een streepje. 2 boppenslagen van Popta. Ze er net kening maar willen, denk ik. Maar... Nee, die is aan beide kanten al bepaald, denk ik. Ja, dat zal Minnesma wijzen aan de ene kant. En dit is Steenstra aan de andere kant. Nee? Ja. Oh, ik volg deze bal even. Sorry. En zo die kweeg in en net kweeg in. Nee. Ik loop een keertje. Maakt er wel een keertje van. Het is Steenstra. Dat is de tactiek. Ja, Menno is op helden. Hetzelfde aantal botjes erbij en dan had het de per se won. Minnesma. Die in de eerste omloop ik achter. Fjouwer om het rijden. Nou 3 om het 2 achter. In de eerste omloop wonnen ze de partij nog maar 4 van Fjouwer. Nou kies net zwaar je vaart directe winst. Maar dat bloot nog wel een keertje hoor. De tweede keertje dus bij wisseling van kant. Het is een redelijk ongeveer weg. Het is nog wel wat mat deze finale. Hè? Ja. We hebben de oes en a's in de hele finale. Bij deze staan wat meer. Hij wees het nou wat vlakker.
van Swieten. En retour. Goed. Ja. Genoeg. Ja, dan lukt het. Top 10. Ja, ze maken het hem daar. Dankjewel, Menno. Draaien om 2 gelijk. Ja, juist nou wel wat ik bedoel. Mijn steun van Menno. En dat keert natuurlijk de helft makkelijker nou voor Tjisse. Dat zijn steun heeft. De lessen verdelen. En Steenstra weer aan de opslag. Ja, goed ding hè. Toch Gerben de Boer die een derde keer de bal boven slaat. Dat goed tot is finale. De bal die hij krijgt, houdt hij vod. Ja, Steenstra ziet het hem toch even op. Maar dan weet hij wel hier mooi en dus twakliek. Steenstra. Ben naar voren, dit keer wel heel goed blitst. En een keer Minnesma niet mooi. Ik neem als je linkerhand. Toch wel ben hij de zinnen en de loft, maar die hier hem in dit geval ik net redden. Had hij er geen les van gewoon hier. Je vielen op een of andere manier dat het een beetje het brekpunt is. Ja. Ik snap wat ze bedoelen. Ze loeken steeds meer naar henzelf daar. Ja. Oh, ja. Die heeft tegen de zitbal. Maar dit bedoel ik bij de Pogacar van Pearson. Hij loekt het nou, wanneer het maakt, hij loekt het nou naar hemzelf daar. Hij maakt het nou gewoon weer het verschil. Ja, dat doet hij het hele seizoen al. Hij is fenomenaal dwaande. Hij houdt nou gewoon 2 zitbal. Nou ja, dat is de basis aan van het 2 spul. En dan komt de fjouwer met 12 voor. Nou ja, dan kiezen we weer vrije keertje. Ja, en dan kan hij direct maar Boatje. Ja. Dat had er in hem. Dus nou, ik werd een goede opslagen. Rekkert hij hem nog wel aardig, Minnesma. Die... Ja, dan is maar zo'n waar die kant uit dus. Ja. En dan mag het opslagen, op 3 geweldige bal. Opslaan wordt eigenlijk dat eerste al pakken op die kant. Dus alles in eigen hand om er een fjouwer om een 12 vastsprong van te matchen. En van de eerste deze partij 2 eerste vastsprong. Koster. 21 hier, Simaat Gerben, de Boer, 24. Erik Minnesma zelf een Jontje. Een stuk jonger dan de 23, 23 en 23 van Swieten van Popta en Steenstra. Hoe de Vinding kan misschien ik wel het verschil maatje. En nou slaat Van Popta. Geweldig uit. En de zwaar in die op die zijstwa van de 2 jouw vastsprong. Ja, publiek viel nou wel dat er een beetje kentering in is, dus ik weet er even achter staan. Om de... En je stond toch zeker van, misschien een wissel, Rick Minnesma of Verbeest en dan Diep achterin. Of Heeg, Diep, die had hier wel een half van. Ja, en daar had nou de zin er nog net Hyundai efter de BM mis. En Steenstra misschien nog les van. Dat zou nog wat wijze kennen. Nee, je maakt wat muziekjes, zou ja. zeggen. Want de Twageliek is er nou toch wel redelijk eenvoudig uitdoen. Hij fjouwer om het 2. Koster. En gaat het hem toch nog uit, Steenstra? Ik dat ken niet, want op die een goede opslag.
Koster klapt ik even in handen. Even een high five. Maar zijn maat Steven Koster. Of maar zijn maat Rick Minnesma. Moet Kool misschien toch een beetje oppeppen om nog te luwen in een goede aar in. Het kan vanzelfs nog wel. Deze bal voor. Twageliek. Maar best wel maar mee eens dat dit wel heel verschil qua keertje is dan bij de eerste omloopsheren. Ja. Als nou. Misschien ben je dan te volle onder de indruk van een finale, ik weet het net, maar. Ja, minder viewer ik. Ja. Het is toch, is het dan op? Ja, wat is een beetje ingekrekt. Ah, ik boet niet. Alsof. Ja, de lichaamstaal zwist het eigenlijk al een beetje. Ja, ze verdochen onder verwachtingen. Helly de finale. En dan is er misschien een soort van opluchting. En is de scherp er. Oh ja, neem ik maar wat. Nee, maar het is echt net even uitdagen of oorlogmaatje. En dat ken je wel, dat hebben we hier jongen. Ja. Nou, Minnesma verzin een list. Achterin. Nou, ja, tussenin. En ik wil een beetje druk dat Van Popka er natuurlijk onder trok is. Maar oké. Het applaus en de fjouwe gelijk. Het kind een kentering wezen. Er liggen hier wel net een hele gekke bal. Nee. Geluk dwing je af. Minnesma weer onder opslag. Zien wie dat nou werd, Van Kin. Ja, zo. En Steven Koster willen dit witte. Minnesma bleut stoïcijns, maar boetenbeeld. Zie ik het Steven Koster het publiek mooi te krijgen en op te peppen. Misschien mooi te gaan in de energie van het publiek. Ze komen op, zij is fjouwer, dus kans om weer om te komen in de wedstrijd. Jo, ja, het lukt hem niet. Leuk, goed zo. Door dat vooral. Maar ja, dit is Mr. Stoïcijns. Op die kids op de helft van de helft. Net altijd dikke keers dus. En de opslagvaar Steenstra. Achterin. Ja, Gerben de Boer zie je even achterin trouwens. Maar de zonnebril op. Ik denk zie je ze wel wat te dwam, te verroring. En dan is dit wel een belangrijke slag. En voor jou om het waarzijds gelijk. Ja, als je nou wat willen dan met de parcours van Steven Koster op dit punt pakken. Want ja, dan is het gebeurd. Zin dat ze in het perk, ja, dat drok Ulisik in het perk van Hoedsteen. Zinnen wat het dan. Iets meer naar links ik. Zie je zo vol mogelijk het skaat op het ziekje. Zo min mogelijk les van de zinnen te hebben. En de opslag van Steenstra. Weer achterin natuurlijk. Ja, hij gaat er verder met de trok. Gerben de Boer. Hij doet het wanneer het net. Hij doet het wanneer het moet. Hij weet dat Gerben de Boer in dit geval achterin les staat van die zinnen. Dat is tot de knap, ja. Ja. Vierde keer zij is gelijk. Maar wel 4-2 in het voordeel. Of je het net, je gaat naar 6 fjouwen om. En hij houdt gewoon was zit bal. Omdat hij het wil. Denk je dat hij de Koning weet als ze winnen? Ik denk dat ik aan op het fietsje weer naar Bitgem kan. Ja, dan komt hij uit Bitgem en als er het feest vierd wordt, dan gebeurt dat jong ik bij ja. OKK. Er zit al een nusje mee in Bitgem, die zullen dit nog live, ja. Die zullen in de kantine daar? Ja. Ik weet het, ik krijg hele mooie foto's van Gerben Jansen. Die ziet het al heel gezellig. Mooi. Nou, het vrienden woont is steeds termik, want naast het feest hier viert is er net weer omgegaan naar de vereniging zelf. Die dan ik wat te krijgen, maar deze Pieter Hiepstra en Hans Wassenaar die afscheid nam van het PC-field is, krijg ik. Die wonen hier eigenlijk op Leeuwen toe. Dus we even keer om bij rond te gaan naar de vereniging van de Koning, want dat is eigenlijk de traditie.
Maar ik had al begrepen dat dat, nou ja, dat ik zelf uit Bitgem dan. Dat ze weer omgaan naar Bitgem en daar het feest nog even trofvierd wordt. Ja, ik denk ook met de opzet dat Chisse die het wint, die 2 jongens erbij. En dat is eigenlijk wel een beetje traditie dat de koning huldiger wordt in het dorp bij die Wijkamp. Ja. En we hebben van de week al even contact met Chisse met de vraag van, nou ja, als koning wist, die jongens is wel aanwezig. Wat was dan? Hij zei, jongens, dan wil ik weer naar Bitgem. En misschien ook wel mooi tegen dat die jongens ook weten van, nou ja, zei je het. Ja. En ik had het gevoel dat het nou wel heel dichtbij komt. Dat het op is, dat het oer is, dat die fjouwer om het 2 zij gelijk de beslissing van deze partij West had. Publiek gaat dan maar eens achter de outsider staan. Maar Chisse Steenstra had er absoluut helemaal niet mee. Houd maar terug. Rost die bal nog weer eens een keer naar het perk daar. En zwaagt er minstens er wel voor dat er een keertje komt. Die tussen weer achter in de perk zit. En Menno van Swieten on de opslag. 4 onder 2, jouw 2, al je niet voordeel van het parcours van Menno van Swieten, 1 keert. De bal achterin bij Minnesma. Ah, die won de bal eventjes. Goed rijdt ze. Zwaagt het ervoor dat het nog jouw gelijk is. Steven Koster zo even verbaal eventjes Menno aan de gang. En stuurt Chisse even een stukje voor. Ja. Van Swieten. Wennen achter het aan naar Minnesma. Nou ja. En die komt er dan vol uit. Rek het hartstikke skietsjochter op de kammaster daar. En de skietsjochter van ik trouwens. Oh nee, dat is de tweede kammaster, dus die. Maar goed. Hij gaat er niet als vol uit. Dus het pakkeert zijn. En 2 hele liedsen. Dus het ding in dikke. Daar is Thomas Sissenworst. Alle mogelijkheden van de Tour van Swieten om dingen werk te maken. Ik kan misschien wel eens de laatste 2 slagen te meer te gaan. Dan komt er toch een dreamuur van Menno van Swieten en Gabian van Popta. Want doe je het voor. Als je keert ze, je kan winnen in Bitgem, je kan winnen in Dronriep, je kan winnen in Arem of steeds weer hem. Maar je willen uiteindelijk deze partij winnen. De PC. Chisse Steenstra, die dat al 2 keer. Hij zal ongetwijfeld nog kansen krijgen, dus Steven Koster. En Kit er nou ook nog even voor. Ja, je kan wel tap laten naar een tweede overwinning. Maar dan wil Steven Koster dat goed, hè, vind ik. Gaan we toch een tijd net zien dat we zo'n jongen hebben die het publiek precies het mooi te krijgen. Vind ik mooi om te zien. Ja, het is net, klasse. Het is net de vraag wat hij de PC wint, maar het is de vraag wanneer. Ja. Ja, maar ik vind het ook leuk om te zien dat hij dit doet. Dat is goed verkeerd. Ja. Ik eerlijk zou verwachten dat het publiek nog meer op de hand wijzen zou voor de Tour Steven Koster. Maar dat bloot eigenlijk wel een beetje uit. Minnesma. Van Popta net voorbij. Nee. 4 van het draaien. Tim Neukleer. Het is nog net clear. 4 om het rijden. Ze winnen 2 punten verwijderen van de winning van Swieten en die. Dus maar we zitten bluwen.
Steven Koster. Ja, het is heel soepeltjes weer een keertje van derde. Hup, onderachterkant. Ja. Had de pet haast op een neus hingen. Ja, als er een prijs is van de knapste keertser, dan krijgt hij hem net maar naar huis, denk ik. Ik geloof dat hij daar de lak gewoon had. Zijn vriendin die zit hier vlak achter u. Tegen maar zijn zusje weet ik. Ik weet niet of hij hier nog steeds zit, maar zit hier al de hele dag al. Ik zei al, hartstikke een beetje vol. Als het spannend wordt, en dat wordt ze staan gewoon natuurlijk heel niet meer. Dan vind ik het wat regensuizen. En dan zit bal. Dat lijkt uit voor de zin, hè? Ja. Laat ik het van Pop tekenen om Steenstra zien pettendracht. Is dat goed? Nee, is dat een goed woord? Pettendracht? Nou, weet ik niet. Het is wel net heel gay Fries, hè? Dat denk ik net. Maar wist wel wat ik bedoel, dat scheelt. Ja, dat. Dit is bal gaat kweer. Ja, Fjouwer 0. Nou, schimme Fjouwer van Koster. Sintje gaat zo staren gewoon onder. Jel wachten had het West. En Minnesma maar nog maar eens een keer opslaan. Heel heeg achterin, dat is natuurlijk wel toe. Dat had ze net al te volle dingen. Maar een bal inslaan. En Steenstra hier was jongen, dat is niet gong. Dus, ja, het waar. Minnesma. En werd het toek wel is een van Tisse Steenstra. Want de marge erop slaan. En dat gaat wel aardig. Hier zo'n ze van Helly de man van de bovenaf net. En zet maar 12 man op een middel in de wand. Ja, dat is een goed punt, ja. Hij laat ze nou altijd wel heel opzichtig daar onder de rechterkant. Ja. En de man bleef al hier op de verkeerde kant springen. Nou ja. De jib, te heeg. Te volle richting de bobbeline. Ja, of in ieder geval, ik hier het kwarte sting in. Dat til het er maar. Nou, die ben goed op je. Ik moet er terug, ja. Maar als je trein bij elkaar, ik moet hem zien. Ja, en die bal van Menno, die doe ik al. Doen wij altijd al. Het is een goede finale te keer zien. Ja. En dat in combinatie met de zinnen dan... Simon Minnesma, de Heid en de trainer van het Tour van Rick Minnesma. Schot, dat zien de Tour nog altijd maar 4 van het draaien heeft gestit. Het wie is geen Fjouwer, het is nou Fjouwer gelijk. Je krijgt zien ik op Fjouwer van Zwieten, dus wie en ik 2 puntjes verwijderen van de doelwinning. Tjesse Steenstra. Kunnen de verzwaardigje dat ze van het eerst op een matchpoint komen. Nee. Die gaat oer de boppeline in. Minnesma. Pet op. Zinnebril op. Of is die Zinne intussen goed achter de Bjemmen? Hoe dan ik. Hij rekt hem goed. En slaat de bal bij de boppen. En die krijgt weer het, zei Fjouwer. Toen pakten ze het eerst. Dat is het nou weer. Steenstra gaat gewoon terug. Stoïcijns. En die bal gaat heel lofty. Die kind bij waarom. Ja, dat zult je zich wel dwan. Ja. Zij is gelijk. Matchpoint.
publiek gaat er nog één keer achter staan. Die wil nog geen eind. En deze mooie keersdag onthoudt daar. 4 gelijk, 6 gelijk hebben we in de hele finale als jongen. Doe 4 Tjisse Steenstra erbij. Hij won in 2022, in 2023. Maakt Tjisse Steenstra daar een hattrick van. Brengt de bal naar het perk. Goed in, maar ik uit. En ik goed richting de bal. Een keer van Pop. Die bal nog keren. Vanuit de bal over de boplinie in de git. Nou, het is hier gewoon een keerts. Een hele dikke keerts. En dus is de wedstrijd nog net uit. 4 draaien, 6 de league. Kies de spanning met Don Roloff. Nou, ik hoor je. Ja, dit scheelt natuurlijk niks, hè. Hier popt hij daar al op. En dan van Pop, dan wil er nog onderkomen. Nee, kijk eens. Nee, hij is te let. Kijk te let. Valt haast het publiek in. Ja, je soms zegt dat deze bal binnen touwen is, dan is het clear. Want dat op het bovenslaan. Nee, er ben net een volle boppenslagen deze wedstrijd. Hij helde Machine Tour de finale. Dat wie een beetje de verwachting. En ze maken er nou een aardig spannende finale van. 4 draaien, 6 gelijk. Nou, Gitte overwinning. Nee, van Swieten, maar die dikke keert. Luidt de bal voor. Nee, zit erin. Steven vliegend op, ja. Hard zien parcours in de wedstrijd. En brengt te staan op 4 van Jouwer. En krijgt het publiek op de banken. Mooi, hè? Ja. Ja. Ja, dit is in jouw eerste PC-finale, dan pet je af. Twee matchpoints voor het Hurken. Van Swieten zorg ik nog leidje een derde op de achtergrond. Ja. Als een boer met kiespijn. En de man, Utjom, die liep het nog. Ja, kun je ze nou trots zetten? Steenstra, maar... Nou, hij zit wel ietsje heger, nou had ik het idee, hè, Rick Minnesma, om die bal te keren. Het scheelt een paar meter bij de keerts. Dus zo'n zit een keer, slaan we nou even naar de linkerkant, Tjisse. Maar toch? Ja. Een paar meter te winnen. Rick Minnesma. Achterin, nee, voorin bij Van Pop. Daar slaat hem goed uit. Maakt Rick een keert van. Up, want ja, we hebben waarom. Slaan hem gauw naar de Groenta. Keertje van Maatje. Hij doet dat. Ja. Zodat ze bij onder opslag zitten. 2 keertsen. Nog geen punten. Maar van 4 voor mijn 12, waarom? Nee, 4 voor mijn fjouwer. Zo, je bent eerst spotcommentator als je het remontada net even neemt. Het zou wel een mooie wijze. De remontada van het tour van Steven Koster. Ja. De comeback. De eerste 2 punten, die kunnen heel moeilijk wijzen. Maar dan was eerst waarom komen op 4 gelijk. En Safir is het nog net. De eerste keertje is net al te grut. Dus van Swieten onder de opslag. Strak voor. Het speelde net heel vol, ik het idee. Maar vrij rap naar beneden. Dus alweer de punten van Koster. Ja, dat wordt 4 gelijk wordt. Nou, maar één was er nog maar die analyse. Steenstra, waar die opslag. Voorin bij Gerben de Boer. In het algemeen zochten ze natuurlijk wat meer de bal achterin op. En deze keer is net voorbij trouwens voor de Turkie, dus 2 gelijk.
Maar die zinnen lieken het nou wel onder. Ik had net het idee dat ze nog een beetje les van hebben misschien daar achterin. Ja, de laatste zinnenstraaltjes komen er terug. Juster wordt het nog net verzels. Dat zullen we wel redden. Geen stadionlampen hier. En opslag bij Steenstra. Ja, die keert weer om. Die keert weer om. Let maar op. Ja, heel goed in. Hij wilde net mooi. Hij wilde het heel mooi. Ja, en weer dicht bij de oerwinning. 402 en 403 is die zeker al op een fjouwer. Zou zelfs de size ik kan horen. Van matchpoints. Gaat hij op. Van het redden matchpoint. Wordt het 6-2. Of stekt Rick Minnesma. Dan nog een. Hij staat aan boven. Hij staat voor. En dan wordt hij goed, hè, Minnesma. Ja, en ik denk dat ik in boven is lopen. Maar... Ja, toch die zinnen. Daar zijn nou een stuk minder les van hebben. Treden op opslag van Rick Minnesma zo goed maar turft heeft. Dus fjouwer gelijk. 4 van fjouwer gelijk. Ze leuwen er weer in. Dat is wel duidelijk. En terecht. Zit meer vuur in haar spul. Steenstra. Die loopt er ook nog in. Ja. Vliegend op, ja. Wow, de poesjes weer. Deze wie belangrijk. 4 voor fjouwer en 6 fjouwer. Je ziet even wat meer gang in. Nou, 2 balletjes is Steenstra. Gaat hij op. Van zijn treden Riegen. Treden oerwinning op Riegen. Achterin bij Rick Minnesma. Die slaat die bal over de sidelijnen. Net altijd dikke keert. Maar een keert dus. Ja. 4 voor mijn fjouwer, 6 fjouwer. En wie kijkt al? 4 voor mijn treien, 6 fjouwer. En dat wie eigenlijk dezelfde type keert. Je denkt maar hele lichte keertje. Ja. Dus ja, het zou het soms ook niet. Toen wie Steven Koster even de man. En wie is jongen nog opslag? Steven Koster. Kan hier treden, matchpoint ik voor het werkje. Steven Koster. Maar onderin en de opslag achterin. Ja, maar die bal gaat voeten en daar is dan toch de oefening van het parcours van Menno van Swieten en Gabriel van Popta. Die alle 2 haar eerste PC winnen. En de hattrick is daar van Tjisse Steenstra. Die voor de 3e keer op Riegen de PC wint. En Koningenwood. Dan gaan wij op vooruit. Daar is de vriendinnen. Ja, mooi. Ja, de bleedskip ik bij Menno, jong. Prachtig. Ja, mooi van Menno. Menno van Swieten de Hasten. Ja, dat is normaal. What the fuck. Jongen, wat elastiek, joh. Echt ongelooflijk. Jezus, ja, hoor eens op, man. 4 staat voor en dan wordt het helemaal. Dat niet die op, joh. Jongen. Maar ik denk 4 met 12, nou is hij wel in de knip, hoor. Ja, dat weet je nooit. Dat is just nog weer. Oh, jongen, die jongens jouw nooit niet. Oh, man. Hey, jongen, Stevens gaat vliegend op. Hier een liedje keertje. Hey, yes, dat was hij. Mooi dit, hè? Ja. Oh, wat is dit een vreugde-uiting, hè? Ja. Ja, dit is mooi, hoor. Oh, ja. Ja, nou. Wat is dit mooi. Zijn vriendin, dat is Anouk. En Anouk komt uit Burgum. En die heeft niet verstand van keertsen. Maar die weet wel wat vreugde is. Bij Menno van Swieten. Als ik het dan nog even naar mijn tat draaien kan, dan wordt nog even de vraag stellen. Ja, dankjewel. Want jongen. Ik bedoel, ja, dan keert 10 PC's en dan heeft hij een tweede prijsje. Dit moest in die worden. Dit moest in die worden, toch? Dat zijn daar weet ik, jongen. Het is die partijtje in Bos. Oh, die keert zeker als leeuwen. En
Ja, als de Steen in de gelederen heeft, dan krijg ik even wat bonuspunten. Steen die fenomeen. Het is ongekend die vent. Die moest je hem de trots keuren, hè? Ja, bij 10 nog. En ja, dat dankbaar naar hem, net normaal. Nee, maar dat is maar Ian heeft uiteindelijk maar zijn trein die dat is logisch. En iedereen hier heeft zijn taak. En dat is wat je hem goed maakt. Dat kikt hij in de taak die Steen die tabbedeelt. Ja, als het hem de... Ja, lekker, dankjewel. Hey! Hey, yes, eindelijk! Lekker, hè? Nee, zo. Dan moest hij nu rond en dan ik Jan. En dan kan hij die rond ik vullen. Hey, Blens! Dat is Marissa, dat is de vriendin van Steny. Ja. Nou, je had niet in ieder geval een protte voor hun dat je de PC winnen. Nou, daar was ik wel. Die staan altijd verder kleren. Ja. Ja, dankjewel, jongen. Maar we hebben het eruit gebreid door gewoon in deze PC. Ja. Dit weer die en die. We gaan voor goud. Nee, zeker. En als ik zeg, toen wij er daar ingaan, super gefocust. En ik denk dat we weinig verschieten. En nogmaals, de partijen die we er kiest, het is eerst ander ik ongoed kiest. En dan ben je terecht winnaar, denk ik. Het is een hele finale, dan moet je wel een sterk hart hebben, hoor. Ja, wij ik. Ja, hij er even bij. Ja, dat is mooi, hè. Ja. Nou ja, maar van Hettel ook wens, jongen, want wat is dit mooi en wat is dit hier gegund. Wat de Hest erop zet. En Hest ooit op het punt staan, bijna, ik ga ermee op, maar al die partoerwisselingen. Dus er uitflikkerd bij de jongeren, bij Hansie, Bas en Marissa. Ja, het bloed mooi speeltje en ik kan er van genieten. En de vruchten die komen nou en daar geniet ik nog meer van. Even tellen, Menno. 11. Hey, dat hebben we zien al maat ik nog. Ja, dat is Reentje Hiemstra. Die naam afscheid van hem. Nou, moet ik het ook. Ja, ze maakt de alweer. Dag jou zal je maar gewoon van harte ook wensen. Ik ga verderop in mijn zoektocht van harte ook wensen. Ja, moeders. Ja, prachtig hè. Mooi hè. Ja, en dat winners binnen, daar ben ik verliezers. En ik zeg die wat stwarin, Steven, maar ja, tuurlijk. Ja. Nou komen de trennen bij Steven Koster. Er zit echt verdriet bij deze jongen. Ik hoop dat we nog even praten kunnen. Ja, wat een verdriet. Wat ziet je hem dichtbij? Ja, moeilijk te omschreeuwen. Sorry hè. Steen 4-2 achter. Die man die niet op stoom. En ik hier er wat meer twijfels bij. Maar ik zie er zo lekker iemand opslag. En die jongens ik maar uitslag. Het zicht waar minder in het perk. Trouwens die zinnen die zit er leak op. En een paar keer op zo'n pak ik hem. Ik denk 4 jouwer. Maar ik wil het nog wel zien. En dat laatste is zak kut. Ja, ik ken er niks over verzeden, nee. Daar in het perk wie dreig. Ja, het wie heel dreig. Dat zeg ik gewoon, jongens. Het begon al aan het begin. Rick die vreeg om die bril. Het wie gewoon ongelooflijk moeilijk zin. Die zinnen die stonden er leak op. Dus nou ja, zie je maar zo'n liedje eerstbal in die zinnen. Dat verdampt helemaal. En ja, jammer. Jammer, maar je bent super jong. Ja, ik zou van de voren zien, jongens. Dit soort kansen krijg je net heel vaak in je leven. Ik heb ze met hem makkelijk pakken. En dat slag krijg ik net. Nou ja, ik ben nog hartstikke jong. We zijn nog hartstikke jong. Alle draaien. Dus uw kans komt echt nog wel. Maar ja, Claire, het is een schande. Dit is zoer. Ga maar naar die familie en die vriend, Steven. En toch lokwenske. Dankjewel, kom goed. We gaan terug met Tjesse Steenstra. Dit moest... eerst nog even op de foto. Ja, iedereen wil vanzelfs op een foto met de PC-winnaar. En de toekomstig PC-koning. Daar waren we haast wel tussen Tjesse van Hettel ook wezen. Ach, daar is Heid. Daar is Heid. Dit moest 4 wij komen, zei de Sto. Waar moest het wij komen? Nou ja, het is slecht. Zo slecht, zegt jong. Zie je er net een fluit van. Nou ja, goed. Wij pakken de voorsprong en... ja, dat 4-12 volgens mij. En toen win je met kwijt. Maar ja, we starten hier elke keer, dus verdikken nog een dag. Maar nou, uiteindelijk, ja, het is prachtig waar, maar uiteindelijk net moet ik eerst maar deze zinnen net. Wat slecht.
De eerste pet haast op een oor, de zinnebril op. Ik denk net dat ze die in de etalage zet als pop. Maar ja, en alsnog zes neer. Ik heb er nog een pet van een man aangepakt. Ik zou die gek nodig. Nee jongen, wat een gekke werk. Maar ja goed, we lopen hem al door de streep en ja, fantastisch. Wie de oewinning van jou het mooiste voor jou, misschien wel die hele finale? Ja, weet ik niet. De finale is dreig. Hey, dank u wel. De finale is dreig. En ja, de hele finale, ja, de roer we het nog trainen. Ja, wat de partij had ik wat een dreige keerterij ik ben. En het kwam net en het kwam net. Ja, en toch elke keer weer opladen. En nou ja, punt voor punt. Nou ja, en die winnen we ik dan. Een aantal Ierlien wie het hield iets. Tjesse Steenstra, die werd altijd tweede. Die wint maar nooit de PC. 3 keer op een riegenoot Tjesse. Wat doet dat mij die? Nou, ik heb zo'n van zo vaak kan ik verliezen, zo vaak wil ik hem winnen. Dus, hebben we nog peerder keer? Hebben we nog peerder keer. Van mij niet hier. Want het was 4 keer tweede. Dus nou ja, het zou mooi zijn als die vierde direct naar van komt. Is het extra mooi, ja natuurlijk voor die, maar voor die maten. Menno die er misschien al heel lang onthikken wie. Nou ja, Menno die dik verdienen, Kirsten doet ik goed. Ik ga Bian, ik weinig misses. Ja, en die fantastisch gewoon als je trein hebben het oppakt doet en ja, gewoon gewonnen voor. Koningsbal op Helia's, Lokweeske. Dank u wel, dank u wel. Ja, en intussen... bij Jan. Ja. Intussen sta ik bij Rick Minnesma en op de achtergrond staat Heid Simon. Ja, Rick, ik krijg Steven, die hier de trend die negende zuster ietsje nuchterder uit, maar hoe viel die op dit moment? Ja, aan de ene kant heel tevreden, aan de andere kant zwaar kloten natuurlijk. Vooraf teken denk ik wel voor een tweede prijs. Maar als je er staat, dan wil je winnen. En dat is ook niet onmogelijk, denk ik. Dus ja, dan is het heel zuur. Ja, want je komt een zak goed weer om en je denkt nou... Ja, ik denk dat je het daarvoor al verliest. Dan denk ik 3, 4 keer op 6 dat we hem niet pakken. Ja, we komen goed terug. De eerste try is min al je gelijk. Ja, en we pakken 2 en wij 1. Ja, daarna ook nog een paar keer 6-6. Die wij niet pakken en dan is kut. Dat is een hele kwarte analyse. Heid Simon, hoe steest nest deze jongen? Ja, Ape Grutske natuurlijk. Ja, ik krijg wat Rick zei, als je er zat dichtbij binnen, daar wil je mee pakken. Die meteen wil regen en met name het zicht achterin natuurlijk, daar hier net het meeste antwoord op. Maar nee, een topprestatie. Nee, Ape Grutske. Maar hij is op een moment nog toch van nou? Nou ja, die enige wie heeft dat ik dacht van we moeten even om. In ieder geval het Germ, misschien shirt Germ ze wol. Maar die zeggen ze ik net, dus ja, toen maar weer om. Nee, maar bij de oren zeggen ze het ik net. Nee, daarom. Ze gaan mogen dat werk wel. Aan de andere kant, zij pakt maar op, staat Detroit een soort punten. Dus pech, maar wel heel blij, denk ik. Heel blij. Heid is in elk geval heel blij, Rick. Het is pech, maar hoe dreig wie het daar achterin? Ja, ik heb er echt nooit last van. Ik kaas natuurlijk elke week wel 2 keer en ik heb nooit zo erg last van de zon als vandaag. Ik kaas ook nooit met een zonnebril. Dat was echt de eerste keer dat ik met een zonnebril kaatste, maar het was echt genoodzaakt. Ik zag gewoon helemaal niks. En het baltje kwam gewoon voort. Nou ja, eenmaal in die zon, dan was je weg en dan komt hij wel weer terug. Maar dan ben je al helemaal uit positie. Dus dan, Maar toch Lokweeske, want twadde is ik heel knap. Nou, dat vind ik ook. Maar ja, je hebt er net zo verloren. Nou, weet ik net. Voor hier treden, nou twadde. Tak om hier? Eerste. Dankjewel. Rick en Heid Simon Minnesma. Tegen dank. Gabe-Jan van Popta voor het eerst in zijn nog jonge keerscarrière de PC winnen. Hoe is dat? Ja, net omschreeuwen. Je doet het voor. Je vecht hier voor al die jaren en 15 jaar lang al een keertje. Maar als grote doel dit natuurlijk. En nog nooit dichtbij geweest, maar je hoort al. En je hoort hem ik pakt. Dus ja, hartstikke mooi. Die laatste opslag van Steven, neem eens mij naar dat moment. Door just die bal komt en dan? Ja, eerst gewoon je rug terug en op de laatste week die steeds meer houdt. Ja, dan ga ik gewoon alleen maar schreeuwen. En al mijn vreugde binnen ik. En ja, net normaal. Emoties van Cels, die binnen op een plak. Waar komen die emoties waar je, Gabriel? Wat maakt het dit zo mooi? Al die spanning, alles. Gewoon alles. Zag het van strijden, mooiste draaien. Ja, net normaal. Net normaal.
Je bent cool van tevoren, hè? En de druk zie je er behoorlijk op. Komt dat er dan nou uit? Ja, weet ik niet. Ja, gewoon de druk van de PC in het algeheel. Dus ja, dat komt er nou eenmaal al uit. Ja, we worden ontzettend blij. Je hoort perfect met je draaien en alles die. En we hebben helemaal nul contact met het publiek. Alleen maar met je draaien en wedstrijd en dan eten. Ja, gewoon some flow. En ja, dan is het gewoon mooi dat het eindresultaat de nummer eerste plak is. Ja. Hast een idee wat de komende, nou, we zitten 24 uur op die aankomen gaat? Ik heb geen idee en ik ontvang het maar hier bij Armen. Ja, echt weer. Maar kom al maar, dat maakt het al niks uit. Mijn duikje en weer stikken, dat is net normaal. Dit zal toch nooit vergeten, de eerste PC die je toch wist. En ja, ik neem aan dat je in deze formatie teruggeeft. Als je hem zo soeverein keert, dan bleef het net bij je zo zitten. Nou ja, dat weet je nooit, maar we gaan eerst van deze genieten. En als je wat hierna gebeurt, al wel weg. Eerst maar van deze genieten. Ja, dat hebben we wel verzinnen, denk ik. Ook wens, Kim. Dankjewel, dankjewel. Ja, ergens in de tribune ziet Gerben met zijn vrienden. Hoe gaat het met die Gerben? Nou, want het is nog alweer wat minuutjes lien, maar... Ja, wel goed. Ik ben tevreden met een tweede plek, natuurlijk hier meer in zitten. Ja, die gewoon weet het meeste het zicht op de bal hier in het park. Nou ja. Dat weer wel een ding. Ja, nou ja, en ik leer ja, moest ik een slagje om, nou Rick die zeer hem net, dan zoek ik achter hem, maar dat was blijkbaar helemaal niet de goede keuze. Rick zeer ze helemaal net, ik ben hem een beetje gewoon kwijt. Maar ja, dat is achterhouden en daarna pakken we op zich nog wel aardig. Maar ja, voor de rest, ik denk dat we alles ontdiend hebben. Ik hoop het er echt omkeert. Nou ja, en het was eigenlijk heel spannend. Ja, nou daarom. Dus ik ben aan de kant. Ja, wij zijn publiek. Ja, nou daarom. En je hebt hier misschien niet gehoord, snap ik, een beetje een comeback. Is ook altijd mooi. Maar aan de kant, ik ben wel tevreden. Ja. Dus ik wil op zich wel een lange dag. Nou, we moesten zien van de eerste los. Nou ja, dan wanneer... Vernimt dat dan? Ja, maar dan ben ik al in een soort prikkels. Nou, natuurlijk, meestal iedereen zei al van ja, doet hij even niks als het skates best. Maar ja, het is al wel naar het zien en moest er altijd maar weer staan. Dus op zich, ja, dat wel mooi. Ik praatte met wat oud-coaches, Tjalling van den Berg, Foppe de Haan en Jillert Anema, net de drie minsten. Die zeiden, je stieren naar die partij te zetten. Dat is net handig. Ja, maar kijk hoe dit pakt. Hier woont hier en hier zou dat net zijn. Dus dat weet ik, nee, daar ben ik het net mee eens. Zij is het. Hey, Twadde, het is toch ik mooi en je bent jong, je kennen nog vaker. Zeker. Nee, ik ben 24, de jongen iets jonger dan jou weer jonger. Maar dat zou het niks. Ik ben al genoeg gewoon just maar tegen we. Zij is het Lokwenske, maar de tweede prijs. Ja. En daarmee heb ik alle verliezers en vanzelfs alle winnaars hier aan het wut gaan naar die finale van de 171ste PC. Ik weet net of het nog een verrassing is waar de kening is, maar daarvoor komen we dadelijk wel waarom. Nou, waarom? Naar Ljouwert. Heima Hielkema, Koninklijke Damstra Installatiegroep en Kunststofkozijnenfabriek Heerenveen wens je de winnaars van de PC. Hast het als jongen? Er is opruiming bij Kapen wonen in Ljouwert en Boetenpost. Met alle sterke merken onder één dak. Ja, mijn kwattingen ont 20% op meubelen, bedden en accessoires. Kom, laten we gauw gaan, want op is op. Ja, vrouwen, dat wordt zwemmen. En daarna, hup, naar Outboard Occasions in Oortrup. Voor een oren motor. Outboard Occasions in Oortrup. Altijd 1000 nijen en jongbroek te buitenboordmotoren op variët. Nieuwe outfit nodig met bedrukking? Met ons bestelgemak en snelle levering helpen we je de perfecte bedrijfspromotie en sportkleding te kiezen. En het kan allemaal, voor kleine en grote oplages. Druktemakers, jouw partner in kledingsucces. Kom ek naar Itzenga Meubelen in Oosterwierum. Een van Frieslands grootste meubelzaken. Daar vind je de mooiste meubels en sleepkamers. Itzenga staat voor jong, trendy, oud klassiek. Matteo klasse meubels ha, ga dan naar Itzenga. Plan om boet een interieurtje? Kom naar Hegel Buiten. Inrichters van Boeten. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hegel Buiten. De inrichters van Boeten in Hommets.
Wij maken je boeten mooi. Matteo Klasse Meubels ha. Geen dan naar Itzinga. Itzingameubelen.nl. Nieuwnieuw.com Dronrijp. Herenmode voor ieder draagmoment. 3 koopavonden en gratis parkeren voor de deur. Nieuwnieuw.com Herenmode Dronrijp. Hey papa! Ja, Milou. Papa komt nu een campers brengen voor opa. Voor nieuwe en gebruikte campers. In de scheemdagen. Vraag maar naar Ron. Nu 50% korting op de zomercollectie. Nieuwnieuw.com Herenmode Dronrijp. Dat ene onvergetelijke sieraad. U vindt het vast bij Juwelier Kramer. De meest complete van Friesland. Aan de Voorstraat in Franeker. Kijk op juwelierkramer.nl. Oortjen! Bjusterbaarlijke opbromming. Bennerie de boer. Goed God en het joer. Nou, de dag zette je het eind mee hier en daar is wat deze, maar ook gauw kwam de zinnen erbij en lust er wat hege bewolking oer. Nou, met zo'n 24 graden op de thermometer hier weer een mooie zomerdag. De zwakke ontmatige wind die kwam echt goed weer uit de noordeesthoeken. Nou, jongen, vannacht dan bloedt het echt droeg. De temperatuur die zakkert maar stadig naar zo'n 13 graden, maar vannacht een licht bewolkte hemel. Morgen hebben we wat minder zinnen en wat meer bewolking, maar ik dan droeg en dan hebben we zo'n 22 graden in de middag. De wind is ook morgen dan uit het noordeesten en die is betiden matig op het vasteland en in het waardgebied hoe de hele dag staat er toch wel een matige wind. Op de joen en in de nacht is het dan wel licht bewolken en dan is het 13 graden als leegste temperatuur. Nou, als je naar de vooruitzichten, dan zien we vreed een afwisseling van zinnen en wolken met een zwakke noordeeste wind. Een noffelijke temperatuur van zo'n maximaal 24 graden in het eerste en op de Waardeiland leidt de temperatuur een beetje leger. Nou, in de nacht hebben we dan kans op wat diesel en dat is dan zo'n 14 graden. Sneeuwen hebben we een zuidwest draaiende wind die matig is en op de IJsselmar en in het waardgebied toch betiden vrij krachtig. En in de middag is er dan kans op een enkele bui en dan hebben we weer zo'n 23 graden. Nou, snijn, de zinnen en wolken en een enkelt licht buiken, maar een zwakke ontmatige zuidwestenwind. Dus al met al kunnen we zeggen, eerst nog een paar droege dagen, maar in het weekend kans op een bui en licht onstabiel zomerwaar. Ik wens je jou nog een hele noffelijke jong. Big Green Kalkpreventie is milieuvriendelijk, vergriemt geen wetter en voegt het neer aan die drinkwetter. Het past overal en we terug us vakkundig bij jou thuis pleetst. Sjug op big-green.nl. Niveau Isolatiezorg. Uw specialist voor het deskundig verwijderen en aanbrengen van spouwmuurisolatie, vloerisolatie en dakisolatie. Wij bieden u hiermee het hoogste rendement en comfort. Kijk voor meer informatie op niveauisolatiezorg.nl. De Omroep Friesland cultuuragenda van deze week. Op Concoursje Piek Ries op 2 augustus strijden de allerbeste Friese tuurginders om het kampioenschap bij Manege Kastelaan in Harig. Wil je jou ook adverteren? Neem dan contact op met Omroep Friesland Reclame. Nieuwnieuw.com Dronrijp. Herenmode voor ieder draagmoment. 3 koopavonden en gratis parkeren voor de deur. Nieuwnieuw.com Herenmode Dronrijp. Lieve, wat hebben wij het toch mooi voor elkaar. Oh, Albertina Agnes, prinsessen van Oranje, zeker weten. En ik ben ook zo trots op de Prinsentuin. Heb ik zelf aangelegd. Oh ja. En toch, Willem, vergeet ik. Er klopt iets niet. Nee, er ontbreekt iets. Kom nou naar Ultiem Buitenleven voor de allermooiste tuinmeubels, barbecues en kampeerspullen. En profiteer ook van uw summer sale. Kijk, dit is het ultieme buitenleven. Nu 50% korting op de zomercollectie. Nieuwnieuw.com Herenmode Dronrijp. De
enige echte meubelopruiming vind je bij Woonvoordeel de Vrede op een Jouwer. De mooiste banken in alle soorten en maten. Relax voor thuis. Een kar on eethoeken, maar ook wandmeubels en complete boksprings. Geer no voort met kwattings ontwel 60%. Dus rap naar Woonvoordeel de Vrede. Transport bij Sonjen, Jouren. Heima Hielkema, Koninklijke Damstra Installatiegroep en Kunststofkozijnenfabriek Heerenveen. Lokwens je de winnaars van de PC. Welkom waarom op het Sjoekeland dat de prijsuitreiking begonnen is. Wij weten dat Menno van Swieten, Gabian van Popta en Steenstra de PC, de 171ste PC wonen hebben. We zijn in Tuskenta onder nummers 2, de verliezende finalisten. Dat binnen Steven Koster, Gerben de Boer en Rick Minnesma. It's Hellinga, de voorzitter van de PC, spreekt haar en ta. Desk liever nou naar jou. Al 5 keer weer het zoals gelijk. En ik denk dat het verschil wie dat je hem 2 keer op een skietkeertje, door een opslagbal van Rick, toch die beide keertsen pakten op zo'n gelijk. En dan mensen soms krijgt die lietse punten die het verschil maken. Zo op de scherp van een snede, maar wat een pracht van een partij. De andere beide, ja, daar ging je hem vrij makkelijk terughinnen. Ja, en dan krijg je de finale. Een finale, ik denk dat we steeds mooie een finale tussen een fenomeen en Joert. In mineren het beste parcours. Maar dat win je. Je hebt geweldig als parcours opereert. Je hebt al die het paardje goed skeervaren, door als opslager. Gerbenek voor in het perk, op een boppen. Ja, hij reikt al best een alleskunner. En wat hebben Joert geniet gekend van je spul. Je straalde echt geweldig een vechtlust uit. En dat liep in de finale een beetje minder te wijzen. Maar goed, Jim, daar komt nog wel. Maar ik zei ze dat de elementen, de zinnen, ik voor Jim misschien wel dat Jim daar wat meer les van heen dan de zinstander. Misschien is dat ook een kwestie van ondervinding. Maar je hebt een geweldige PC-keers en ik ben zeker van dat wij elkaar hier vaker voor de tenten treffen zullen. Van het lokwezen. Ook wees, jongens. Ja, dan willen we graag de prijswinners hier naar voren hebben. Parcours nummer 14, Menno van Swieten, Gabian van Popta en Tjesse Steenstra. Ja, want je min vanzelfs de Tour favoriet van deze dag. Het 10 overwinningen in de vrije formatie. Het is een geweldige prestatie. Maar goed, het moet wel gebeuren. Op zich al bijzonder, dan sta je in de koordenbeurs en dan moet je pas in het laatste blokje keertje.
Toen heeft nog even een hoesvest om te sliepen. Tjessen voor geloven. Heerlijk heeft de sleepzater. Ja, nou ja. En zo ging eigenlijk de eerste omlopen ook, maar één eerst keer in 2 omlopen. En dat kan soms een voordeel worden. Maar het kan extra worden dat je daar een beetje terug in sliep rijdt. Van dat het wel heel makkelijk gaat. Maar goed, je moest er toch behoorlijk verknokken in die hele finale. En ja, je hinder skoft het initiatief net. 4 om het 2 achter. Ja, en dan toon je hem toch het karakter om het toch oer de streep te loeken. Het is een parcours wat ik het zeker weet hoe ze je winnen moeten. Maar dat hij hem op een fantastische manier dient. Ja, in de finale hing je met initiatief Wol. Man kwam nog even weer om. En dan wordt het misschien nog even spannend. Maar je hebt geweldig dien. En geweldig dat je hem deze PC echt woon hebben. Het eerste voor mij is de trede achter elkaar. 3 hele verschillende PC's. Dit is ook wel weer een bijzondere nier voor mij. En de orenbouwman, ja, dit is de 2e keer van de tenten. Ja, met het is in de 11e PC volgens mij. In 2012 hiest al de eerste kroons op de haardklasse. En ja, misschien hier wat net vaker nou hier voor de tent stien, maar ik denk dat deze dag een heel soort goed maakt. En we uiteindelijk door het hier voor. En Gabian die weer al een keer om de stimuleringsprijs op te hellen. Nou ja, dan maak je dat jou wel iets van een verplichting dat je dat ik weer maatje matten. En dat heeft ook die en dan zit je met de kroons om. Geweldig gefeliciteerd. En ik laat je me eerst de prijzen even terug de commissaris oerhandigen. De prijzen die beschikbaar gesteld worden terug de provincie Friesland. Onder de kerst dan. De Gouden Willems. En je weet wat de goudprijzen meer op het heden, hè? Blijft handen te min, Gouden. Lok wezen, jongen. Lok wezen. Lok wezen, meneer. Ja, beste mensen, dan hebben we nog 1 prijs te verjan. En dat is de zilveren koningsbal. Ja, we kunnen proberen het heel spannend te maken. Soms binnen van de dagen dat je eigenlijk net een koningscommissie nodig binnen. En voor de 3e keer in de geschiedenis is er een keerster die de koningsprijs 3 jaar achter elkaar wint. De koning van 101 PC is Tjesse Steenstra. Mooi weer inleveren iedereen. Zal ik het even samenhalen door, dan heb ik de handen vol. Ja. Ja? Ja, lekker. Echt een matjootje, hè? Hij zit vol. Ja, dat is vol. Ja. Dik varken, man. Fantastische dag, jongen. Ja. Dit is zo. Doe even stil. Ja. Wat is jongen? Wij zijn omdraaien. Ja, draai maar om. Beste vrienden, dan wil ik als laatste Jim bedanken als publiek. Het was een lange dag. Het was echt een warme dag. In sommige tribunes zeggen wel dat er medalisten wapperen waren. Maar wat hebben we een mooie dag gewoon. En we zorgen nu al uit naar de PC van Takomdier. Fijn dat we al je win. Tegen dank. Graag tot Takomdier.
Ik sta er klaar voor. Ze zijn nog foto's maken. Oh, Dirk. Ik ga met Dirk. Ja, elke keer wil je vanzelfs nog die prachtige foto maken van dat winnende parcours van Menno van Swieten, Tjesse Steenstra en Gabian van Popta. Maar wij willen natuurlijk heel graag even met de koning praten. Dus de derde keer op Riegen trouwens dat ik hier met hem voor dat koppeltje zit. Ja, wij willen al afspraken met Tjesse. Kom stem bij me? Oh jeetje, maar door dat trapje eens even. Want ik zou net willen dat ze naar de PC. Dan hier van de trap. Zullen we er weer even zitten? Want ja, wij zijn het haast al wend te jaren zat, toch? Mooi, hè? Ja. En er was geen enkele discussie mogelijk. Iets Hellinga zei, we hoorden helemaal geen koningscommissie. Nee, nou ja, ongelooflijk. Ja, het ging goed, zo fijn en zo mooi. Ja, zonder mijn maat ken ik het net, dus ja, ik... Maar die maten kennen het ik absoluut net zonder die. Nee, nou ja, daarom viel heel goed om. Ja, maar Dove is de koning, daar heeft het werken goed. Nou ja, dat viel goed en ja, als ik in een rol ben, dan gaat het al vanzelf. Dus ja, dan mag ik zien dat je in een rol komen. Nou ja, en dat slaagt het. Ja. Het ging vanzelf? Nou, het ging niet helemaal vanzelf. Nee, nou ja, ik leer... ja, wat zie je zeggen? De hele finale was heel dreig. En we kwamen nou ja, achter. Nou ja, dan mag je zien dat je bijkomen en we hebben hier een strijdplan. Nou, dat hebben we uitgevoerd. Ja, en tot de laatste dag, ja, het slaagt het. Punt voor punt. En gewoon in. Ja, en daar weer stond de koning in de street. Nou ja, daar heb ik wel echt een heel soort inderdaad. Maar ja, zonder mijn maat ken ik het net, want ik ken net het hele perk bestrikken en ik ken net de dwars opslaan van. Dus alle complimenten ik dan mijn maten. Derde keer koning achter elkaar. Ja, ongelooflijk hè. We zijn er stil van. Ja, daar ben je stil van. Ja. Dus ik jou het oren die maar die praten willen lokwensen. Het is die gunt. Dank u wel. Tjesse Steenstra. Ik ga even aan de kant, want Geert van Tunen wil heel graag even met hem praten. En ik denk dat wij daarmee dan afsluiten met die prachtige koning Tjesse Steenstra. Die hier de 170ste PC met zijn maten woon het. Nou, echt fantastische partijen dit weer zoen. In prachtig waar, heel anders als vorig jaar. Het weer mooi waar, het weer een spannende partijen. Er waren strijden. Zat een PC-wezenmat. De dag wie uzes. Hier rekken Joet de bal echt het het. Nog een hele mooie joent aanwezig. Doeg. Haima Hielkema, Koninklijke Damstra Installatiegroep en Kunststofkozijnenfabriek Heerenveen. Ook wens je de winnaars van de PC.